Malse Makkers. Yo, Malse Makkers. Dames en heren. Yo! Ik ben echt chill vandaag, Peter. Ik ben chill vandaag. En jongens, wat vinden jullie van die heerlijke nieuwe emoticon, jongens? Heerlijk! Peter, ja. Dit wordt een dreamstream. Ik voel het helemaal echt hoor. Ik voel hem. Waar dacht je dat ze die emoticon voor kunnen gebruiken? Eventjes om te checken. Emma. 9 maanden. Ja, dat babygeintje. Ik hou van jullie en van de chat. En dat babygeintje dan. Fijne avond, allemaal lekker. Nou, had beter niet zo'n babygeintje kunnen maken. Dat had ik leuk geweest. Hoppelstein, dan komen er 3 maanden. Kijk, ik dacht, we hebben nog iets nodig voor wanneer iets te geks gebeurt. Bijvoorbeeld, ik doe een 360 no-scope, quickscope, headshot. Dan kan je gewoon zo'n lekker ROG typen. Gewoon, dat is echt, kan je gebruiken bij als echt iets te geks gebeurt. Ja, wat dacht je van die sicko? Nee, die is niet goed genoeg. Wat gebeurt er hier in de stand? Die lekker ROG, dat is meer, zeg maar, kwaliteit bij kwaliteit, heerlijk. Niet op die... Hey, niet op die... Jongens, ik ga eerlijk... Wie is er mot? Is er nog een mot ook? Niet op dat logotje spugen, opkutten. Ik zie geen mot. Niet op dat logotje spugen. Waar zijn de mot serieus? Waar zijn onze mot serieus? Ik zou zeggen, je hebt hem, gebruik hem. Dat is alles wat ik zeg. Vandaag... Gaan we verder met het spelletje Way Out. En ik heb er zin in. Maandag hebben we al een beginnetje gemaakt. Zijn we uit de gevangenis. Kom op. Gebroken. Vandaag pikken we het weer op. Gaan we gewoon verder met Pimpsel erbij. En die is er al 12 maandjes bij. Dat is een jaar. Peter, ik dacht... We hebben die 2000 subpies, hè? Ja. Nee, hoor. Dat dacht ik ook toen ik in mijn eentje streamde. Dan lukt het wel. Maar dan ben jij erbij. En dompelen maar weer. Maar Peter, zinken maar weer. Nu kan ik wel het feestje misschien opnieuw beleven weer. Als we een keer die 2000 haalden, ik hebben eigenlijk feesten. Eén vraag. Hebben we ooit de 2000 aangetikt toen jij erbij was? Nee, dat heb je ook gewoon weer gelijk. Dat is misschien mijn fout. Emma is weer helemaal los. Die geeft een subje aan persoon zonder naam, joh. Dat is een goede keuze. Als ik een sub kon weggeven, ook aan die gozer. Timon, ze gebruiken alleen die emoticon van je. Maar Cora, ban mensen nou! Lekker rog, lekker mot. Echt... Waarom wordt er echt niet... Time iedereen out voor 10 minuten die op het ROG-logotje spuugt. Ik denk niet dat je sponsor dit zo leuk gaat vinden, Timon. Dat vinden ze echt niet leuk. Sluipkast vindt het gewoon prachtig. Ja, die vindt het al, die is voor jou. Die geniet al lekker van het emoticonnetje. Heerlijk. Ik heb een vraag voor de chat. Houden jullie van die digitale videogames en memes? Video memes hou ik echt heel veel van, want dat vind ik gewoon ontzettend grappig. Want dan gaan we gewoon beginnen, gaan we niet te lang wachten en dan duiken we er gewoon in. Want we hebben volgens mij nog een aardig stukje te gaan voor dit spel. En nog een stukje, van mij zitten wij over de helft heen al, hè? Ja? Ik zei vorige keer zei iemand, oh, ik zit op 80%. Ja, maar dat zeggen ze dat we doorspelen, weet je nog toen... 80% dat we dat door zouden alsnog een uur moeten, hè? Ik denk dat we nog 2 uurtjes moeten en dat is een lekker streampie gewoon. Dat is een lekker streampie. Vorige keer zijn we ontsnapt uit de gevangenis. De bias. Dus was je de vorige keer niet bij, dan moet je gewoon vergeten dat we ooit in een gevangenis zaten. Dat kan je gewoon vergeten. Er is niks aan de hand. We hebben nu gegaan, zijn we Harvey, hebben we het over Harvey met z'n tweeën. Harvey gaan we doodmaken, joh. En dat is zo'n eikel. En die gaan we vermoorden. Deze uitzending wordt natuurlijk mede mogelijk gemaakt door onze sponsor, Graphics GMI. Onze volgende emoticon wordt een Graphics GMI emoticon. Avond pittige kereltjes. Hey, Graphics GMI. Dankjewel voor je 30 euro, jij... sponsor topgozer. Zullen we gewoon duiken? Oh, weer gelijk duiken. Normaal gaan we het altijd vol lullen, 5 uur. Ja, maar ik heb niet zoveel te babbelen. Ik heb wel gewoon zin in dit spelletje. Geen video memes ook, joh. Gewoon gaan. Ik ben zelf niet zo van een video meme. Ik ook niet. Zie ik eruit als een vuile kote? Dacht het even niet, hè. Is er die klote jazz maar even uit. En dan gaan we. Ik ben wel benieuwd. Vorige keer zat ik wel intens te genieten van dit spelletje. En dan gaan we gewoon weer verder genieten, toch? Ja, het prachtige van dit spel is ook dat je het samen moet spelen. Mag ik de chat ook zien dit keer? Ik weet dat jij de chat haalt. Jij hebt iets tegen de chat, hè? Dat snap ik. Nu heb ik ook wel iets tegen de chat. Kijk, ik ben die gozer. Mag ze wel? We kunnen van spelen switchen nu. Waarom? Ik zit nu helemaal... Ik wil niet die loser zijn, Peter.
Heb je nu geen band met hem opgebouwd al die uren? Nee, jij bent echt de coole man. Ik ben echt die loser. Maar misschien komt het wel door de keuzes die ik heb gemaakt. Ja, verdomme. Je kan dus wel... Oh, je zet er gewoon echt bij wat ze hebben gedaan. Armed robbery, assault en grand theft. Sprak je nu maar Engels, hè? Dat zou top zijn. Nu word ik weer kapot wat gemaakt. Nu word ik weer kapot gemaakt. Oké, daar gaan we, jongens. Kamikaasbroodje, heel leuk naampje. Die is gewoon gesubt, joh. Dankjewel. Stel hij brengt het weer terug aan de put. Nee, jappie flappie. Jappie flappie voor de prime. Dit is die kamikaasbroodje, maar... Helemaal niet. Ja, dit is jappie flap, hoor. Nee, ja, poflappie. Die kan... En dit is Xivus voor de... Wat? Die is hier dan weer gesubt? Nee, oh, is gegift aan... Dit is Jeppel Flap, man. Nee, dit is Xivus. Gegift aan Max. Nee, en Xivus gegift aan Max. Goed zo. VDK. Heerlijk. Zo, ik ben lekker bezig. Kunnen we die kutchat uitzetten? Opkutten nu. Is klaar. Dat was ook de laatste keer dat... Hemelse makker, ik ben niet verder gegaan waar jullie waren gestopt. Ben 3 uur spoilers. En we zijn er nog lang niet. Ik denk niet dat jullie hem uitspelen. We gaan het speciaal voor jou gaan uitspelen. Wij zijn speedrunners. Dat is het verschil. Ja, Mel zei wat tegen. Wat zei je, Mel? Oh, Mel, leuk dat je erbij ben, joh. Dat je weg was alweer. Dankjewel voor je donaties, man. Ik heb je gemist en ik hou van je, Melmoes. Hey, J-Tuur en Timonk. Hoe is het met jullie wereldgozers? Top. Daarnaast, hoe zit het met die mega interessante spreekwoord over hamsters van heb ik al Timon? Gedaan. En heb ik een team voor. Heb ik een team voor gehaald. Nope. Dus die hoeft nooit meer te doen. Nope. Oké, daar gaan we, team. Waren we hier niet al langs? We moeten niet zo meteen in de net een visje van... gegeten, toch? Oké, dus we zijn nu gewoon echt verder aan het gaan. Ik ga rechts... Moet altijd één kant op namelijk. Oh, ik ga niet. Links, dus dat zijn twee kanten in totaal. Nee, maar bedoel, normaal moet er dan eentje... Moet jij hem rechts in iemands rug komen, dan kom ik links in iemands rug. Middenkoel, IRL, tiertje 2, joh. We zijn gewoon bij een stad, Peter. Tier 2, joh. Heerlijk, dankjewel. Laat me ook vooral weten als het geluid te zacht is, jongens. En, ik hoor een beetje ruis. Maar dat ben ik dan, hè. There's a house over there. Let's check it out. Oh, echt? Is er een huis? Echt een gigantisch 2 meter voor ons. Moet je wel even aangeven, hoor. Ah, zeg maar Nico. Gaan. Dat is een huis. Die gaan we negeren. Come on, help me with this. Hey, een gigahuis. We gaan langs. Hey, nog een huis. We zijn die mensen toch wel ontsnapt ondertussen. Ja, dit is toch niet al onze nieuwe missie? Jawel, ik weet niet eens wat we doen. Volgens mij zijn we nog steeds on the loose. Oké. Oké, ja, dus. We zijn ontsnapt. Iedereen wordt gewaarschuwd. Don't you worry, honey. Those two fools come around here. They'll get a taste of old Betsy. Old Betsy, is dat een hond? Say we take them out. Volgens mij is het shotgun. It's an old couple. We can't do that. I don't mean it like that, man. I mean we tied them up or something. We really need to change clothes. We can't walk around like this. It's a shotgun. I like it. Dom, joh. It's better to get him out of the house. Waarom is het shotgun? Waarom zou je shotgun een naam geven? Dat doe je als je van je wapen houdt. Betsy is een hondje. Release the horses. Ik hou van Amerika, hoor. Release the horses. Trust me. They'll be forced to go get them back. Ja, ik ben gewoon een paardenman, dus. Ik ga die horses, release the horses. Daar stem ik op, wil jij? Nee, gaan mijn mening doen. We gaan die mannen gewoon neerhalen. Ik ga zijn videogame characters, joh. We gaan gewoon neerhalen. Release the... Nee, Peter, kom op. Ik ga de release the horses wil ik nee, doen. Nee, niet de release the horses. We kunnen ook gewoon die mannen choken. Dat is meer een risico. Maar voor wat is het een risico? Het zijn oudjes, die hebben amper een telefoon. Hij had een shotgun op tafel liggen. Hij had geen shotgun op tafel. Echt wel. Dat heb ik niet gezien. De 4 maandjes alweer. Dankjewel, Mer. Topgozer. Nou, release the horses. Nee, niet de horses. Kom op. Gewoon choken. Choke them nee, out. Release the... Choke them out. Choke the horses middenweg. We gaan de horses choken. Choke. Echt waar. Gaan we die horses echt choken. Middenweg. Horse choken. Peter, als je niet uiteindelijk niet die horses gaan choken, dan word ik wel echt gek, hoor. Kom op, we gaan die horses choken. Ali eentje. Van je. Ik heb een nieuwe baan, dus heb niet veel tijd. Okay. Je zit nog wel in mijn hart, hoor. Heb je verder nog interessante dingen gedaan de afgelopen 4 maanden dat ik weg was? Stuur me even een berichtje wanneer je tijd hebt. Nee, dat ga ik niet even doen, maar... Drankje doen. Ik vind het mooi dat ik een baantje gevonden. Ik kan eindelijk de naast bestaan. Ik heb helemaal Twitch Premium moeten aanmaken en subben op dit kanaaltje alleen maar zodat ik deze video's terug kan kijken. Een beetje een gunstige actie, mannen, maar de hoogwaardige gaan we plaatsen. Weet je waarom we dat doen, gierige Guus? Sommige mensen waren al gesubbed.
En die kregen er eigenlijk niks voor. Dus we wilden de mensen die gesubbed waren teruggeven, dat ze het iets kunnen terugkijken. Want anders hebben ze iets wat andere mensen niet kunnen. En als je het niet ziet, mis je niks. Laten we eerlijk zijn. Ja, het is een streampie, dus eigenlijk mis je niks. Dus we willen eigenlijk mensen juist belonen mee. Maar nu heb ik al de gemompen van deze mannen gemist. Ja, saai, joh. En Karientje geeft een suppie aan sappige vis, dankjewel. En Emma, die gaf ook een suppie aan Tyronitar. Emma, dankjewel. Dat is echt heel veel. Subs zijn dat al. Couldn't agree more. Mijn hoofd zit vol met flubber. Dat is interessant. Okay, ik choke hem, Peter. Pak hem bij zijn horens. Ik choke hem, oké? Okay? Ik choke hem. Oké, wacht. Hij moet nu eerst vertrouwen en dan, als hij niet verwacht... Aai hem nog wat meer. En laat mij ook even één keer aaien, gewoon. Het ziet er wel leuk uit. Ik wil ook één keer aaien. Oké. Okay. Eén keer, ja, van de kant. Ja, sorry about this. I can't help but think. Hij heeft echt heel veel gras voor zijn gezicht. Hij hoeft jouw stukje gras niet. Hij negeert me ook echt. Ah, stik er ook lekker in. Kan hem al een keer aaien. We moeten echt heel voorzichtig doen. Er zitten een paar koeien te aaien hierachter. Ja, ook veel te lang al. Oké, we gaan even wat paardjes loslaten. En eentje choken. Kippies. Ah, een kippie, joh. Jij hebt er controle over. Waar? Hier. Ik lust ook wel een steak. Vind ik niet oké. Vind ik erg ver gaan. Vind ik wel echt 43, man. Een van de langste subscribers. Ik kan ze niet aanraken. Waar kunnen we naar binnen? Daar ging Mel de hele tijd doorheen mompelen. En dus, hierboven misschien. Ik weet niet hoe die gozer heet. Hoe heet die gozer die gesubbed is? Finkai en Nero from NL. Dankjewel, je topgozer. Wel belangrijk dat je even uit Nederland komt. En waar moeten we heen nu? Klote Melmoes! Oh, hier, kun je naar boven? Ladder. Die hebben we ergens voor nodig. Ja, misschien kunnen we dan ergens ondergronds of zo. Of hier door het spleetje. Nee, daar kan ik nooit bij. Daar kan je nooit bij. En dope hem. Ja, jij gaat, oké. Zeker, ik sta te popelen, joh. Dat gaat er wel mee. Ik wil ook wel wat paardjes voelen, joh. Wie hou ik ook voor de gek? Wie hou ik voor de gek? Ik wil gewoon wat paardjes voelen. Alright. Now we just need to let the horses out. Ik ben benieuwd wat er gebeurt als ze wel die ja, dat is gewoon choked. Waarom zouden we dat niet doen? Weet je hoeveel mensen we al hebben gechoked? Hij had werkelijk een wapen. Al die andere mensen hadden ook een wapen. Al die politie hadden geen wapens. Ik wil. Ik heb het recht. Ja, je doet het ook. We kunnen je skippen hoor, Melmoes. Oh shit, ik wilde aaien. Ik doe iets al, domme. There you go, buddy. Oh, ik mag ze niet aan. Wat was ook weer het ding van een release? Want ze zijn heel rustig. Ik zag voor me dat ze echt gingen wegsprinten in paniek. Maar waarom zouden ze in paniek zijn? Ze zijn heel rustig. Ik doe iets. Let's open the barn doors. Wat zit je nou te... Oh. Ik zit echt te kloten met deze machine. Ik weet niet eens wat ik er zelf mee wil. Klooien. Ja. Even die deurtjes open doen. Oh, mee wegjagen denk ik. Omdat ze nu zo chill zijn. Ik ga even eentje... Ah, ga ik erop Come zitten? On, get moving. Oh, ja, voor tikkie. Dat kloppie vinden ze lekker. Vinden ze niet lekker. Can't open this one. Deze kan ik niet openmaken. Hier, openmaken die app. Seems like this lamp is broken. Ja, dat ga ik niet fixen nu. Ga je nou een lampje? Ja, ik ga mijn lamp fixen. Deurtje is open. Ik ga Wat ga je nou niet? Ik heb hem gefixt. Waarom zou je dat lampje nou fixen? Ja, dat is echt kapot. Om niks. Dat is echt geen nut gewoon. Ja, we sturen een paard al weg. Hoeft niet helemaal een klote dag te hebben. Dat hij denkt van, oh... Bert, kom. Ik heb de deuren opengemaakt. Oh. Kom. Locked. Wat ga je doen dan? Het ding naar beneden gooien, dan schrikken ze en dan gaan ze er vandoor. Waar moet ik heen dan? Ja, naar boven. Links joh, wat doe je nou? Maar waar moet ik naar boven? Ik ga er niet schrikken daarvan. Je moet helpen duwen. Oh. Ja joh. Zeg dan dat je gewoon een zwakkeling bent. We lullen niet zo omheen. Ben je hier? Goddomme. Maar gewoon is echt een slappeling joh. Jij had het waarschijnlijk wel in je eentje gekund. Laat maar los, ik doe het wel. Die wieletjes staan ook de andere kant op. Wow, ik dacht het net, heel stijf zijn ze. Had je de deur niet open gedaan, hè? Al die gebroken paardennekken. Oh dear, didn't we lock the barn? Of course I did. Come on, let's go. Oh, nu komt hij met die Betsy alsnog. Die hebben onszelf alleen maar verraden, joh. Graphics GMI, dankjewel voor de subgift aan... Xerox. Xerox, joh. See? Zo gil die gozer. Ze gaan nog wel door, hoor. Let's just hope these horses keep running. Maar wat was ons doel? Wat willen we hier met die mannen doen? Dan gaan wij naar binnen andere kleren aantrekken, Peter. Want zo kunnen we er niet gezien worden. Oh, Timon, je bent briljant. Of je het leest gewoon... Get to the truck. Oh, we moeten... Nee, auto. Change clothes. Clothes. Oh ja, en daarna. Clothes. Clothes. Zeg het even serieus. Hoe spreek je het uit? Clothes. Dat kan niet.
Het is geen woord. Ik deed het zojuist. Even kijken. Daar zit geen, zijn geen kleren. Waarschijnlijk boven. Ik ga iemand bellen, oké? Okay? Nee, niet iemand. Wat doe je? Ga echt iemand bellen. Ik weet niet wie. Hallo? Het is een prank call. Hallo? Ben je echt? Vincent, is that you? Ah, shit. Oh. Ik had nooit al die heige berichtjes moeten insteken. Nu herkent ze allemaal adem. Ook altijd hetzelfde nummer bij jou. I always wanted to learn how to sew. Nee, dat wil ik niet doen. Het is niet het moment om nu even te naaien. Hey Vincent, let's change the clothes. Zo, so, een walk-in closet. Daar ga ik voor. Shit, jij moet opschieten, hè. Het is wel een tijd. Ja, je bent echt heel traag aan het doen. Kleren veranderen en wegwezen. Hey, ik was op zoek naar coole kleren in de koelkast. Oh, ik heb Betsy ook bij me. En de shotgun might come in handy. Hoppakeetje. Hoppa, wat die neem ik mee. Die oude gozer, die pomp ik gewoon dit neer. Dit weer een heerlijk avondje met frisdrank chimpies. Lekker het geluid chimpie, van die malse makkers en de uiterst chaotische chat. De chat is altijd heel rustig, joh. Er zijn rustige gasten allemaal. En wat... Oh. Ik doe echt de deur dicht om te kleden. Ja. Heel netjes doe je het. Ik kom net uit de gevangenis. Echt, wat is dat voor een outfitje, nou, joh. Stap in een autootje, Peter. Mag ik niet een tukkie doen? Even kijken, nee, geen tukkie! Ik vergeet hoe een lekker petje echt... ligt. Only the cell beds were this comfortable. Ga je echt even zitten, Peter, moeten gaan. Oké. Zijn die paardjes al lang weer terug, joh? Ja, oh, ik hoor ze al, ja. Oké, kom al. Gaan, joh. Hoe goed zijn ze in een paarden temmen, joh? Dat is een baan. Dat is het enige wat ze doen, oude mensen. Waar is de voordeur? Nee, niet. Kun je ik ben niks ook doen, hè? Oké, waar ben je? Weet niet, ik de weet truck, echt niet waar ik ben. We moeten de truck vinden. Ben je achter het huis of voor het huis? Voor het huis, denk ik. Nee, al die paarden zijn ook weg, joh. De truck. Beste lekker spelen. Ik laat mijn kut psycho-shirt één keer vallen en hij is gelijk kapot. Zie foto. Niet normaal. Nee, kan niet normaal. PLZ, mijn lekker psycho-shirt is kapot en ik heb nieuwe nodig. Van Rog Timon Designs. Opkutten, joh. Kun je het serienummertje even sturen of... Ja, als je een serienummer hebt, dan kijken we wel verder. Oké, we moeten heel snel op zoek naar de auto. Die waarschijnlijk heel duidelijk ergens staat. Ik zag wel een tractor. Dan denk je van in een garage. Heeft die garage? Waar die paardjes. Waar die paardjes daar. Nee, dat hadden we hem wel gezien, denk ik. Ik hoop hem mag ik wel rijden. Kijk, ik zie hier sporen. Het is een open world, joh. Ja, het is echt een open world. Waar moeten we heen, joh? Kijk, Hoeft niet lang. Ga jij die kant op, ga ik deze kant op. Hoef niet langer te wachten op Red Dead, want dit is het al. Throw horseshoes. Dat is gewoon een spelletje. Ik ga het even doen op Peter. Oké, hou die lekker ROG's maar klaar, hoor. En dan komen we. Mag ik gooien ook? Boom, dat is één. Dat is mis, volgens mij. Boom, dat is twee. Je krijgt hem niet eens van de grond af. Boom, dit is lekker. Laat mij maar een keer vissen. Ze gaan ook echt tegen elkaar. Crap. Scoren. En boom. Hoppa. The dream. Ik zeg dat niet lekkerder dan die sicko's werken. Heel veel hier. Oh. What the fuck is de bedoeling? What a throw. Timo, ik heb een eentje. Nee, heb ik al drie punten. Ik heb geen zin in. Ik heb last van mijn arm en lag een beetje in het spel. Geen 60 frames. Wat? God damn it. Ja, Peter, kom nou helpen. Ja, ik ga hem even. Ik heb een truc gevonden. Ik heb een truc gevonden. Dit is een leuk spel, dit. Peter. Dit is een leuk spelletje. Waarom hebben ze dit hele game niet zo gedaan? Je gooit gewoon op de grond, joh. Ik heb 9 punten. Opkutten. I'm the champion. Zei je dat? Sicko's, alsjeblieft. Malse ijsbeer. Hoppert, die brengt het weer terug, joh. Die brengt het weer helemaal terug. Die probeert ons uit die put te helpen. We zitten zo diep in dat putje, joh. Dankjewel. Oké, daar gaan we. Wat voor bak staat hier? Oh, wat een bak. Yo! God, 7 cilinders volgens mij, hoor. What do you mean it's not that bad? Is hij ook velg of niet? Ja, bronsvelg. Wat is hij net? Even kijken. Hey, ja, 23 inch. Even missing wheel. Pipie. Nah, I'm sure there's a spare bak, around here somewhere. I don't know, man. It's not like we have a choice. Ga nou echt die auto op fixen? Al was het zo makkelijk, dan had hij het zelf waarschijnlijk al gedaan. Alright, ja, we gaan even zijn auto fixen. We'll need a new tire. Doe maar wel denken aan buurman en buurman. Gaan ze even... Zij zijn een paar aan het zoeken, maar ze gaan heel rustig gaan we dit nu doen. Oké, ik lift de auto wel af. Hoppakeetje. Hoppakeetje. Hier, deze. Nou, de pijpje. We could use this to pass a new tire.
Driften Let's find something to lift the car. Must be something around here we can use to lift the car. Nee, moet eens dat autootje fixen, Strava. We moeten een wieletje hebben. Put down, dit leg ik even hier neer. Dit neuk ik even hier neer. We zijn echt buurman en buurman. Pak dat wieltje, joh. Hey, there's a tire on the other side of the barn. Ja, zeg je nu. Ga je nog pakken of niet? Hé, hey, wat is dit? Hallo. Wat doe ik? Wat doe je echt? Ik hoor allemaal coole geluiden en alles. T-Rex in de verte. Ik ben aan een haak. Een haank is dat volgens mij, een haank. Dat zou kunnen, maar die haak zit nu aan de andere kant. Ja, waarom zou je dat doen? Dan kun je er iets aan hangen, denk ik. Ja, wat? Haal eens terug de haak. Misschien, nee, je moet mij naar de overkant doen. Dan ga ik eraan hangen, joh. Oké. Je bent de gespierste van ons twee, dus dan kan ik het even doen. Zo, pak dat haakje even vast. We gaan wacht! Waarom doen we niet vaker geinige stemmetjes, Peter? Hoe gaat het? Hangt die goed naar boven? Jij was een stem, dit was mijn stemmetje. En jij was de. Nee, ik had maar één stemmetje. Ja, en dat was dat. Oké, dan kan ik hier even op. Die is niet goed genoeg. Nee, die is niet goed. Wat doet hij nou? Knal naar beneden, joh. Hoppa. Hoppateetje. Dat is mijn stemmetje. Nee, maar hoppateetje is mijn stemmetje. Ik was de eerste. Ze zeggen allebei hoppateetje. Ja, dat vind jij. Is dat helemaal? Jij doet het perfect. Dat is werkelijk hoe die stem is. Ik kan alleen een hoppateetje. Ja, dat is het enige wat ze doen. Hoppateetje. Hier een node aan Juri en Evert. Ah, nu verniet. Heerlijk. De aluminium zit hier tussen. Fuck Juri Mulder, je kleine pik vast houden. Hey, jongen. Je moet echt je houden. Goed zeg, je ex lijkt op Ribéry. Wat is dat voor iets prachtigs? Iemand heeft het gewoon gemaakt, dat is wel heerlijk. Oké, pomp hem erop. Ja, krik hem maar. Ik heb het spel. Kan hem even krikken? Ja, okay, ik zit vast. Just need to screw in the studs. Fast and tires. Krik hem. Lekker. Zie je, ik ken dat stemmetje helemaal niet. Ik weet niet eens hoe die klinkt. Ja, hoppatee. ja, ik lekker. Jouw buurman en Octo zijn wel exact hetzelfde. Ja, daarom. Daarom is mijn stemmetje. Dat is jouw stemmetje. Okay, ik wil het niet meer doen ook vanaf nu, omdat jij het geneukt hebt. Jij kent je rol niet. Lift hem. Ik ga hier even zitten. Komt-ie, ja. Ik hou niet lang op, Peter. Tap hem. Guess we need to lift up the car, ja, ik ben al bezig. Hop, ik heb hem. En cancelen maar. Great. The car is four wheels now. Ik rij. Yes. That's a good start. Waarschijnlijk start hij niet eens, joh, dat dingetje. Deze kan ik aan. Warm motto, dankjewel voor het subscriben. Wat ga je nou doen, joh? Het is slecht teken dat ik dit open kan maken, dus ik doe het alvast. Kom even duwen. Pico bello in orde, hoor. Dat ziet er gewoon goed uit. Duwen. Jij gaat zitten en ik moet duwen. Nee, ga allebei duwen. Oh, oké, dat is goed. Ik stuur gewoon een beetje, joh. Dan vind ik het niet erg. Hij heeft een zetje nodig, dat ding. Ja, een halfjaartje alweer. Wie had dat gedacht? Die had het gedacht. Een half jaar toen we hadden gedacht. Whoa, what happened? Did you let go? I didn't let it go. Did you let it go? No, I didn't. Let's go get it. Dat is wel even erg dat hij even een stukje naar voren rolt, joh. Ze waren niet bang dat hij tegen het ding aan ramde, gewoon. Is toch niet van hun? Ja, maar dan werden ze wel gehoord. Dan hoorden ze ons wel. Sorry, chat. Wat ben ik nou aan het doen? Seems like it's out of gas. Nee, ik wil gewoon lekker... Oh, hier zit gewoon een machine. Hier, pak deze. Even open knallen. Chili con Arne, die geeft juist een suppie aan Smiley Masters. Smiley Masters. Dankjewel, Arne. Gaat het goed of moet ik nog wat doen? Ja, aanstaat. Peter, weet je hoe een auto werkt? Aanzetten die al. Might as well help them out. Nee, wat doe je? Ja, dat moet ook gebeuren, hoor. Peter, knal. Dit moet ook gebeuren. Ik ga wel zitten in de auto. Peter, zet jij hem aan. Wacht even, ik ben even al het hout aan het hakken. Nee, niet hier. Echt, ik ga... Ga je echt zoveel doen, stop! Ja, maar zie je hoe ik het doe in één tikkie. Het spant en je hebt het opnieuw. In één tikkie, tik. Zo vloeiend, hoe vaak kan ik een streak, hè? Klik. Ik ga geen streak starten, dat duurt echt nog heel lang. Dit is satisfying. Voor wie? Precies door het midden. Voor wie? Kijk dan. Chuck, alsof ik het een warm mes door de bol te gaan. Ik besef dat mensen rond de 10.000 euro per maand betalen om gratis content te bekijken.
Dat kunnen alleen maar de beste Twitchers zijn. We zijn toch spellen aan het spelen, man. We zijn toch videogames aan het spelen. Jij snapt het gewoon niet. Dat vind ik irritant aan jou. Ja, echt. It's connected. Try to start the car now. Start de auto, Peter. Wat is dit? Hoe gaat je nou? Dat is volgens mij de vagina van de auto. Die moet je niet doorvertellen. Wat moet ik doen? Ja, even over nadenken wat je uit je keel komt af en toe. Kijk hier, dat gaatje. Niet dat gaatje! Ga nou gewoon uit! Start de auto! Ja, de vagina van de auto. Zo noem ik het altijd, maar dat is een beetje een auto. Misschien moeten we eerst weten te hebben. Wat? Saus voor in de auto. Misschien wordt dat saus in het gaatje van die... denk je daarvan? Ah, is comedy. Dan moet je om lachen, Timo, want... Ik zie gelijk een paar subs weggaan. Sorry, jongens. En het heb ik gewoon begrip voor ook. Vond je niet goed? Shit! Daar staat het linksboven, ik zie het al. Stupid cat! Grote katten. Hier staat het gewoon, hierboven. Pakketje. We gaan het uit de machine halen. Gas canister. How handy. Tel ik. What a throw. Ik heb het al gefixt. Peter, jij bent gewoon ondertussen aan het hakken. Je bent aan het klooien. Mijn eigen record aan het verbeteren. Dat boeit je echt helemaal niks. Nieuw record. Ja, ja. Vindt hij wel gezellig. Kunnen we hier blijven? Kunnen we hier overnachten? Hoe lang zijn ze ook bezig met paarden zoeken? De godlike piglet. Dankjewel voor het subben. Doet hij gewoon af, joh. Alright, the tank is full. What's next? Heb je een volgepompt? Ga je nu starten? Ja, ga je nu starten een keer. Zo even starten. Weet je hoe dat werkt? R2. Oh shit. Ik ga rijden hoor, laat maar rijden. It actually worked, this piece of junk. Yeah, I told you so. You did, maar het is wel gelukt dat een auto stond down. Hoor. Sometimes you just gotta have a little faith in things. Ga niet mompelen faith tegen elkaar. Ja. Yeah. Well, let's get out of here. Yes. No, I don't know. It was a while ago. Zijn ze alweer binnen? We ja. need your help now, officer. Okay, hurry up. Ze zullen ze zien, denk ik. Absolutely. Nee toch? Weet Thank niet. You. Ze zijn zo traag aan het doen. Are the police on their way yet? Yes, they'll be here anyway. Waarom? Okay, I'll go take care of them. Oh, hij gaat ervoor met de Betsy. It's alright. Just wait here. I'll be fine. Laat ons pompen. Filthy scum! Hoe weet hij dat we hier zijn opeens? Ik was super stil. Je was een uur aan het hout hakken. En ik kan hem ook bedanken in plaats van op me schieten. En gaan we, Timon. Oh, wat een pk's, joh. Wat een bak. Heerlijk, joh. We zijn gewoon weg, joh. We zijn gewoon gepiept. Heerlijk. Boom, boom, boom. Hij Peter. Een keer, man. Het is wel... Ik moet wel zeggen dat het spel best ook... Gewoon een keer. Oh, ik klaar met het te lullen. Ik probeer gewoon een spel te spelen. Zeg ik dat tegen de chat? Ik zeg, joh. Ja, maar je gaat maar door met lullen. Ga je tegen de chat praten, man. Zit je jezelf in je eentje te lullen tegen je schermpje, man. Ja, sorry, ja. Ik vind het wel raar. Mag ik? Nee, ik vind het wel raar. Even kijken naar wat op het scherm gebeurt, joh. Oké, sorry. Ik ga het toevoegen voor informatie. Je hebt wel misschien ook wel gelijk, joh. Maar probeer het wel gezellig te maken met ons. En dan word ik triest de Timon genoemd. En dan wordt er op ROG gespuugd tussendoor. Oh, what the fuck? Hey, wat? Hi-ho! Trottel. Opeens ben ik bovenin ook. Ik kan toeteren. Oh, politie zit achter ons aan, joh. Oh, ben jij aan het rijden? Yup. We zijn allebei aan het rijden. Nee, echt niet. Ik ga naar links. Jij zit achterin. Hey! Jij zit werkelijk achteruit, joh. Wat doe je? Je moet schieten, jij. Oh. Kom je nu pas mee? Wat dacht je dat je achterwaarts ook eens... Au! Ik heb ze allemaal neer, joh. Zo, ze crashen gewoon alles aan. Hey! Oh, Timo, schiet ze dan, joh. Het is ook politie, joh. Het gaat helemaal mis. Het gaat toch echt heel wild. Hoe druk is het opeens hier, joh? Er staat één boerderij. We gaan ze allemaal heen. Oh. Die man is neer, Peter. Geen zorgen. Een man, een duikende man die net op tijd wegduikt. Alles is zo stijf opeens, joh. Oei. Oh, wat is dit? Oh, lekker, Peter. Ik zit om bij jou te kijken. Oké. Okay. Hey! We komen echt niet van ze af, joh. Hoeveel calls heb ik mee? Dit gaat mis, Timo. Dit gaat mis. Dit is, auw! Dit is echt heel intens. We gaan gewoon hierheen. Dit is echt heel intens. Dat vind ik wel prachtig, hoor. Ik heb het gevoel dat toeteren in geen... Oh, een cliff! Echt.
Dat scheelt ook helemaal niks. Au, Timon! Peter, oeh, jij trok echt randjes op. Oké, dit gaat nooit lukken. Ik heb zoveel politici neergehaald al. Ze zijn zo... Wow! Hij stunt op me! En het boeit me helemaal niks. Nog meer politie, joh. Oh, de kakzakkers! Woe! Nee, ik wat doe je? Ze hebben het te bakken. Dit is Driver. Peter, jij joh. Driver. Yeah, yeah. Dit was echt heel wild wat er allemaal gebeurde. Je werd echt klem gezet. Je werd niet klem gezet, je ging gewoon vol voor. Ja, jij moet ze neerschieten. Ik schoot alles raak, ik joh. Toeterde, wat kan ik nog meer? Stop maar met toeteren, het heeft geen zin. Weet je niet. Nog eens een loepend geluidje. Ja, hier hadden ze me net ook. Ik weet niet eens of mijn schiet impact heeft. Jawel, je maakt ze kapot, toch? Ze stoppen werkelijk met rijden, Timon. Dat is het doel. Oh, deze ontwijkt me, joh. Boom, lekker met hem. Oh! Rustig, rij gewoon normaal, joh. Rij normaal? Er zitten 24 politici achter me aan. Ja, achter je, ja. Heel goed te zien. Hoeveel politiemannen zijn het? Hoi, opa. Woe! Ja, ik kan niet mikken, joh. Vertel mij wat. Ja, oké, ik heb hem. Oké, nu zijn ze klaar, auto's. Oh, slow motion. Ik ga schieten op een politie ondertussen. Doet er eens. Misschien gaan ze dan wel opzij. Ja, dat is een callback. Dat vind ik dan weer niet grappig. Waar komen al die politiemannen vandaan, joh? Oh, nu. Het is echt niet normaal, dit. Alsof het een geintje is. Oh, pas op voor die spikes. Oh, hij gaat toch gewoon rechtstreeks door die spikes. Jij moet het toeteren. Ze gaan er wel op zijn. Zijn we nou weer bij die brug? Stop, you're under arrest. Ik ga niet stoppen, denk ik. Van waterval af. Let's go, come on. Waarom zou ze niet schieten? Ze laten ons net volledig crashen. Oh. Van waterval af, toch? Niet? Oh, we gaan recht door. Ben ik boven of onder? Je weet toch welke gootje je bent al een paar uur lang? Peter, dit is wel prachtig. Escape, joh. Kun je snel roeien? Nee, ik denk dat zij wel een betere boot hebben dan dit. Ga aan de kant! Ga jij aan de kant! Ga je me blokken op zo'n moment? Oké, roeien. Ja, nu vinden ze... We drijven, nooit meer we drijven heel traag weg. Gaan we op ons alle traagste roeien. Nee, die zijn we kwijt. Ja, die zie je soms nooit meer terug, joh. Ze weten nooit waar het meertje heen gaat. Het is onvoorspelbaar. Water is het meest onvoorspelbaar omdat het vloeibaar is. Ja, kan al echt alle kanten op. I have no idea. Dus but the further away, idee. The better. Yeah, I guess you're right. Laat mij maar sturen. All right, start rowing. Switch. We need to get going. Oh, hier zitten we zo op één lijn, ja, Timon. Ja, Peter, dan gaan we gewoon dit peddelen. Gaat in één keer flawless. Ik zie iemand in de chat. Hey, hoe lang gaat dit duren bij deze man? Let op, Timon. Let op, daar gaan we. Hoe flawless wij kijk en leer. Kijk en leer. Jullie misboxen in de chat. Dit is een dream team in actie. Peddelen, Peter. We gaan binnendoor. Netjes, hoor. Binnendoor, gewoon binnendoor. Yeah. Binnendoor. Je zegt het maar. Maakt er ons niet uit. We gaan het toch halen. Kijk nou. Hoppa. Ja, tuurlijk. Dan krijg je een paar suppies binnen. It's Spartix, dankjewel. Dankjewel, Ginger Jolly Joe. You know Peter, joh. Jij bent echt een topgozer, joh. Jij bent heerlijk, joh. Je bent een verlengstuk van mijn brein, joh. Kijk nou. Vinden jullie het nu gek dat wij beste Twitch zijn geworden? En nu snap ik het. Zo'n begin je zelf te snappen. Ze gaan zo vaak dood hier. Boom. Dit is bijna. Zet die speedrun timer maar aan. Waters, en het is onmogelijk te besturen normaal, hè? Jongens, zijn jullie van plan ondertalen te spelen wanneer het uitkomt op de Switch? Ik ga netjes in mijn eentje spelen, joh. Niet op stream. Is het misschien zo'n top treinspelletje? Wat dacht je daarvan? Nou. Kijk, Peter, dit gaat echt vloeiend, joh. Quinty Boy, dankjewel. En ook It's Spartix, dankjewel voor het subben. Dit is eigenlijk Flappy Bird onder de games. Dat zou lastig moeten zijn, maar jij... Echt, kijk, even voor de lol, hè. Even langs. Oh. Even er langs. Hoppa. Zou je echt dit boot kapot gaan? Links, of rechts, ja.
Oh, je moet echt oppassen, ja. En we raken geen muurtje aan. We gaan niet eens achterkomen, ben ik bang. Peter, we zijn te goed, ja, sorry. Het is ook niet leuk meer om te kijken, natuurlijk. Oh. Hè? Nee, je schampt hem, dat telt niet. Je kan snel peddelen ook, hè. Wop. Go to the right. Go to the right? Wat zegt die gozer nou? Hij moet ze... Smoel houden. Ik wil het niet zeggen, maar het is wel zo. Hey, watch out. Some rough streams up ahead. Vloemst. Malse mannen, vanaf vandaag heb ik mijn twee maandelijkse jubileum binnen. Ik was een man waardoor jullie geen 2000 subs hadden. Ha, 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 ha. Dat vind ik heel erg jammer, vloemst. Heel erg jammer. Spel het, Tim. Ja, heerlijk, joh. Gaat gewoon prima. Sneller! Gaat prima! Oh shit, durability. Hij kan wel kapot. Nee! Nee! Kut op, Frits! Oh, heerlijk, joh. We hebben toch gehaald. Wat doe je? Stop, stop! Stop! Moet toch een beetje van rechts? Ja, nu gewoon recht vooruit. Ja, als je gaat peddelen, dan kun je wel tegen die muur aan, joh. Nee, dus is goed. Je moet hier een ruime bocht moet je in. Die gaan we direct door het midden. Beetje inschatten. Kijk nou even. Peddelen pakken, joh. Anders ga je recht tegen die muur. Nee, ik weet wel wat ik doe, hoor. Oké. Jij moet peddelen. Oei! Oei! Nee, het gaat goed, het gaat goed. Ik denk aan Center Parks, joh. Ja, joh. Peddelen, Peter. Nee, jij moet peddelen. En hard ook, Timo. Harder! Timo en Harry, maak ze geluiden, maar je moet klikken. Brrrr! Niks aan de hand. Kijk nou wat een bocht, joh. Peter, peddelen. Timo, dit gaat zo heerlijk. Echt lekker loos, joh. Kijk, hierom hebben we het nieuwe emoticon erin gegooid. Hierom zulke momenten, Peter. We hadden er sicko voor, maar... Oh, die gaat echt stijl naar beneden, of niet? Ja, joh. Pas op dat steentje. Ik ga wel peddelen. Nee, ik peddel. Oh, man. Ja, Peter, jij rot, joh. Hey, echt een eikel, man. Je bakt er helemaal niks van. Kijk wat je met de boot hebt gedaan. Nu hebben we nog maar een paar... Mag jij peddelen? We gaan altijd rechtsom. Altijd via peddel. Jij! Wat doe je? Peddel. Watch out for that rock! Een klein tikje, joh. Dat kan toch wel hebben. Dat kan je zich niet van papier maché gemaakt. Peddelen, Peter. Ben je peddelen? Hoi. Het kan. En peddelen, Timo. Peddelen. Zijn moeder, joh. Boom. Oké, dit gaat niet goed, Peter. Nee, ik denk niet dat we dat gaan halen. Ik denk dat we moeten springen. Echt heerlijk, joh. First try, joh. Hier gaan ze echt lang over doen, hoor. Echt, Peter, we zitten zo op een lijn. Dat is echt belachelijk. Vincent! Ja! Ik ga moven, denk ik. Je bent sterker dan water, joh. Je houdt gewoon al water tegen met je lichaam. Kom je redden. Kom. Kom maar. Ik heb, joh, niks aan de hand. Oh, ik ben glibberig, joh. Ja, ik lig in het water werkelijk. Je glimmerige palingvingertjes altijd. Ranzig. Ik doe het zelf wel. Ik doe het zelf, moet je toch weer redden. Nee, ik ga zelf wel. Oh joh, ik neem wel een risico, joh. Oké, pak je me nu wel goed vast. Twee handen, joh. Ja, pak, R2, joh. Ja, en dan ga je nu op het laatste moment nog even slow motion duiken. Terwijl je echt een uur is aan te kijken. Lekker, joh. Heel oké. Echt bijna die dood ging, joh. Stroot wel af, hoor. Alright. Ja, we eens even kielen. Peter, dit is gewoon een prachtspelletje. Dan moeten we gewoon even eerlijk zijn tegen elkaar. Kunnen we wel van gaan lachen. Jij hebt geen vertrouwen meer in die gozer. Ik zei het toch passie? Ja. Die vechtstukjes waren kut in het begin. Was echt werkelijk één vechtstuk. Twee vechtstukjes waren kut. Dit is gewoon prachtig. Ja. Zo. Gewoon emotioneel doen. What happens now? Het zou mooi zijn als we een keer kunnen knuffelen, Peter. Dat wordt het einde. Vierkantje in de deur komt te knuffelen. Going after Harvey won't be easy. I know. But I'm going after him. Ze gebruiken echt ROG als een... Ja, tuurlijk, Peter. Daarvoor is hij gemaakt. I want him gone. Moet ik de sicko dan maar weghalen? Haal de sicko maar weg, ja. Die hebben we niet meer nodig. Be a better place without him. We gaan hem neerhalen, Harvey. Zoenen, mensen hebben het over zoenen. Dat zou ook helemaal niet gek zijn, joh. Sven Span, dankjewel voor de prime. What is your story with Harvey? Oh ja, dat heb ik van jou nog niet gehoord. Me and Harvey made a huge score. Zie, ik werk samen met die gozer, joh. Thanks, job. Peter, wat denk ik van? Nah. Ik ben zijn broer of zo, joh.
Of ze werken onder hem of met zijn broer, zoiets, joh. Are you serious? The diamond? How the hell did you pull that off? A lot of planning and a bit of luck. Ja, zou niet zo goed zijn dat zou mijn broer willen vermoorden. Dus everything klopt ook was niet going our way. We even had a buyer. But that greedy fuck had other plans. Ben je me echt aardig en ik word bang van je. Ik word soms gewoon bang van je, met je uitspraken. En soms is het leuk van een geintje, maar soms word ik er gewoon bang van. Het is een waarschuwing. Zie je nu wat er gebeurt met die gozer? Kijk wat een bak had hij, hè? Subaru. Is het Subaru? Ja, joh. Dat is wel een bak, joh. 12 pk minimum. Het zijn echt 12 pk's volgens mij, hoor. Zie je die buitenbordse motor? Count it. Nice. Hop. Die stapeltjesbiljetten, hè? Heerlijk. Looks about right. Kijk even naar binnen, dat lijkt ongeveer wel goed. Wat krijgen wij? Wat krijg ik? Is het de diamant? Dat lijkt me niet, hè? Een domme opmerking van mij, man. Waarom zet ik mezelf zo voor? Je moet er niet op internet gaan, Peter. Dat moet je niet doen. 12 pk ROG. Die wil meer pk's. Hij naait ons, joh. Uh-oh. Maar wel een mooie wapentje, goud, joh. Hey, diamant! Het is. Die kennen we. Waarom twijfel ik altijd aan mezelf, man? Ik ben juist scherp. You too. Zeg het me. Wat? Boom. Give me the case. What the fuck are you doing? Give me the fucking case, Leo. Is dit Harvey al of zo, dit? Now. Ja, ik dacht dat die andere gozer Harvey was, die baas. Dit is Harvey blijkbaar. Hij heeft een goud wapentje, dus dit zou Harvey zijn. It's just business. Give me the briefcase. Oh! We gaan hem nu oppakken, hoor. Nee, oké. Okay. En dan was hij het gewoon vergeten. En snapt hij straks uit zijn flashbangs. Oh ja, ik had hem al dood. Ja. Mooi einde van het spel. Daarom zat ik in de gevangenis, oh ja. Blaaswerk, dankjewel. Voor de prime. We gaan weer richting terug naar het feestje, joh. Langzaam naar het feestje. I'm surrounded by cops. That's rough. I'm sorry. Or trust me. He's the one who's gonna be sorry. We gaan alsnog vermoorden. I'm making things right. For me. And for my family. So do you know where Harvey is right now? Kaat Harvey zo erg, hè? He'll know for sure. So? What are we waiting for? Nu snap ik eindelijk als we hem willen vermoorden. Let's go after him. You really want to take Harvey down, huh? Like I said, with or without you, I'm going after him. Ze moeten echt zo duidelijk maken dat ze hem zo graag willen vermoorden. Dat is wel na de eerste keer dat ze zeiden, wisten we al dat we hem gingen vermoorden. We wisten ze het van elkaar. Alright. Is niet niks, Timon. Where can we find this Ray guy? Don't worry, he's gonna be easy to find. But I need to make sure my family's safe first. Of course. Let's go. We gaan al vanuit dat ze nooit meer opgepakt worden. We zijn net ontsnapt. En nu zijn we gewoon veilig voor het leven. Het boeit ons echt niks meer. Zie je nou in jezelf te lullen of... Is toch wat er gebeurt, of niet? Alex? Auw. Dit is auw! Auw! Don't go too far, Alex. Boom. Ik zei het, Peter. High five me maar een keer. Kan je me één keer high-five? Ik was scherp. Nee. Ga je niet aan beginnen, man. Peter, wat heb je vandaag? Mom! What is it, honey? Zie je die machine is rechts? Wrong? Had je het over zijn kuiten? Nee, die machine is rechts. Weet je maar niet van die... Wat doe je euro in? Dan komt er zo'n bal uit. Oh, zo'n kogelbal of zo. Je vroeger had je... kuiten, zijn benen machines, dat ze gespierd waren of zo. Weet ik veel. Vroeger had je van die jaren 90 heb ik het over. Hè? Ja, ja. Van die ballen met die geinige gebitjes erin. Alex. Heb je die wel eens gekregen? Nee. Oh, dat is prachtig, joh. Dan doe je het in, heb je een geinig gebitje. Ja, joh, dat lachen. En daar zijn we! Of nee, we gaan weer vertellen natuurlijk. Bijna 2000 subscribers. Hoppatee, daar komt dat tatoeage op mijn wangetje hier. How do you and your wife hoppatee, knallen maar hoor. In this line of work? We've always been together. You know, she knows me better than I know myself. Ik hou zo van Alex. I was 12.
Well, he met at the orphanage. Orphanage? You could say that my parents didn't do their job. I'm sorry to hear that. Ben, ik vind mijn eigen poppetje echt niks, moet ik zeggen hoor. Ik kan er gewoon niet meer leven. I barely remember them. Besides, I was fortunate enough to have Linda. She was crazy. You know, we used to run away together. Steal ice cream, cigarettes, shit. It's always been us against the world. Wesley, dankjewel voor de 4 maanden. No matter what. That's just how it is. Sounds great. Zo klonk helemaal niet zo goed. Een kutjeugd, maar goed. Peter zit er helemaal doorheen. Kom nou even. We moeten spelen een spelletje. Oh, hij is een wees. Superleuk klinkt het. Ben je nu blij? Ik kan er ook wat positiever in zien. Hij is niet geworden zoals hij is, Peter. En het gaat top met hem. Peter, even, kom op even. Alright, is er iets met je? Dan moet je het gewoon zeggen, hoor. Het is een vrouw en een jongen. About this size. You don't know where they live? They had to move while I was inside. Oké, even opletten, Timon. Een klein kind zoeken we en een vrouw. Let's just have a look around. Dit is mijn vrouw en kind zoeken we of niet? Maar het is een klein kind. Dat maakt het ze hebben het net gezien met die machines. Toch? Hartklacht. Oh ja? Mr. Fancy Pants. Dankjewel voor het subben. Je zit alweer op die 1990 volgens mij, joh. Ik ben kwijt. Ik weet toch waar mijn thuis is. Ik loop gewoon gelijk naar mijn huis. Zie je. Daar is hij. Hey, Aal. I'm sure you're having a rough day. Oh, die leuke buurman waar je het over had. Ja. A woman and a woman, huh? I used to have a gorgeous. Avond, mannen. Money. Is het mogelijk om een refund te krijgen voor mijn Twitch-sub en de sub die ik weggegeven heb? Nu Rog zelfs onze Twitch-emote heeft ingenomen en jullie minder dan 2000 subs en geen nieuwe emoticon hebben, wil ik mijn geld. Je wil niet meer mee geassocieerd worden. Wow. Dat begrijp ik helemaal, Guus. Kunnen jullie niet wisselen? Dat kuitpoppetje lijkt me meer wat voor Peter. Hoytime een lekker Rog. Heerlijk joh, dankjewel. Team Teampie, dankjewel voor het subben. Ik zie zo... Daar is ze! Alex! Auw! Waarom roept hij gewoon niet Aal? Ik ben even aan het praten over deze bakken hier. Je bent gewoon over die machines aan het praten. Looks that way. God bless die mooie dingetjes daar. Ik heb weer overal je hulp voor nodig. Ben even in gesprek met deze gozer, ja? Kan je even helpen iets wegduwen? Zeg, mijn kind liep daarnet. Waarom ga je niet gewoon... Er is maar één weg en dat is via de container. Ik weet niet waar je bent. Peter, nee, niet... Play baseball! Nee, Peter! Mag meedoen, jongens! Niet ervoor staan, het is gevaarlijk ook! Mag meedoen, mannen! Hey, man. Ik ga voorlopen, dat zou leuk zijn. Ga voorlopen. Even een balletje koppen. Can I have a go? Nee, ik ga gewoon even lekker... Hij laat je gewoon toe. Hé, hey, mag ik eventjes een keer doen? Die gozer daar denkt wat? Peter, alsjeblieft. Kijk, hoe sla ik? Hoe sla je? Wat? Bam! Home run, ga die bal maar halen! Kutte koppie! Oh, hij heeft nog een bal. Crap. Bij deze wil ik mijn abonnement opzeggen. Ook. En volgende home run. Volgende maand gaan we nog een keer proberen, meneer Appelboom. En voor nu, dankjewel. Wacht, stuif back, die man. Hoppa! Je mikt er gewoon op hem, hoor. Ik zou hem kunnen raken. Hoppa! Oh, dat is een mooie curve, joh. Die gozer professioneel, hoor. Pop! Hoe heb je 79 punten? Hoeveel dingen heb je wel niet gedaan? Home hier? Run. Oh. 214? Ik kot. Oh, home run! Wow, hij is slam! Hoor je een puntentelling bij? Hoeveel ballen heeft hij op zak, joh? Hoppa! Peter, laten we verder gaan. En slam, baby! Echt moet het eindigen met een home run. Pof, ja, die is mooi. Het is helemaal niet mooi, het is heel saai. Heel saai. Jan de Goot, ga maar naar huis, want ik blijf dit nog wel even doen. Boom! Staat hij echt aan te kijken. Ik kan niet stoppen ook. Je staat cancel. Oh, ik weet niet hoe het werkt. Nog één keer. Oh, kut. Voel niet goed om hiermee te eindigen. Ik wil even één home run. Peter, okay, kutspel. Ik had moeten stoppen op mijn hoofd. I'm done. Oké, okay, bye bye. Ik ga ervoor staan. Nee, niet hier, niet hier. Ervoor staan, toch? Oh, wel even ervoor staan. Goed dan. En niet gooien ook nog. Peter, jij joh. Hi there. Hey, you interested? Ja, tuurlijk wel. Even een balletje gooien. Als je het gaat doen, ga ik even naar de wc, oké? Want ik weet dat je toch nog wel even een half uurtje gaat gooien. Een balletje gooien met de mannen. Dat even doen. Thank you. Goedenavond, schatjes. Hebben jullie de nieuwe functie voor het openen van verschillende gatruimtes gezien? Willen jullie dat gaan doen of niet? Wat? Openen van verschillende chatruimtes. Wat hebben we eraan? Dat is toch met z'n allen toch het gezelligst? Kun je die gozer professioneel...
Ik kan snel gooien, maar die gozer raakt echt alles. Of gooi ik zo perfect? Of is het de bedoeling dat hij mist? Zijn we gewoon vriendelijk aan het spelen dat ik hem ingooi of moet ik zorgen dat hij mist? Net kon ik toch ook bewegen met mijn lichaam. Dit is een stuk saaier. Die gozer... Kan je naar homerun, naar homerun? Nee, dit vind ik niks. Dit vind ik nou weer helemaal niks. Thanks. You're welcome. Oh, dan kan ik natuurlijk tegen Timon spelen. In zijn oor fluisteren als hij net wil gaan slaan. Met een warme adem tegen zijn oorlel. Boeit hem niks. Oké, waar is Timon? Eens even kijken. Eens even zien. Hoe gigantisch is deze wereld? Eens even kijken. Ik zie hier een pijltje. Het moet ergens rechts zijn, denk ik. Eens even kijken hoor. Waar is die gewoon helemaal heen geglibberd? Ben je nu al klaar met... Deze gozer heeft ook een knuppel. Nee, Peter, kom alsjeblieft nou, man. Ik wil verder met het spel. Die gozer net die nog drie uur moest spelen nog niet eens bijna klaar was. Kijk of hij een beetje lekkere gewicht heeft, die knuppel, joh. Peter, alsjeblieft. Ik zag Alex net lopen. Die is nu gewoon helemaal weg, hè. Vinden we wel weer, joh. Ik ga ook honkballen nu. Ik ben echt helemaal klaar met jou. Je hebt eigenlijk al 80 jaar met het jocht op te schieten, ja. Ga je komen of mag ik ook nog even honkballen dan? Nee, als het honkbal kijkers... Waar ben jij ook helemaal heen, joh? Honkbal kijkers, ik ben wel teruggelopen. Waar ben jij dan? Hier sta je, ik zie je werkelijk lopen. Hé. Hey. Nee, Peter, wat hoor ik? Wat hoor ik? Alsjeblieft. Wat? Oh, fuck. Nee, is niks, Timon. Fuck, laffe. Nee, dit is niks, Timon. Doe nou normaal. Of je wil geband worden. Nice. Hij komt high five één keer, Peter. Rampie, hou je bek. Hij is een rampie, joh. Ga... helemaal op. Wat? Komt hij wel vandaan? Ik hoor het vanaf links. Of niet al? Nice. Peter, dat is heel nice, joh. Super nice, man. Ga je nu weer de verkeerde kant op, of niet? Het lijkt niet de goede kant. Hey Leo, come here. Hoppatee. Ik denk dat hij ondertussen wel heel ergens anders is, die gozer. We noemen hem niet voor niks een naakslak. Die gozer is zo traag, joh. Ranzig. Dat zeggen ze, die vrouw waarschijnlijk. Dat vind ik niet oké. Dat is er gewoon, joh. Oh-oh. Je moet een keuze maken. We hadden op moeten schieten. Wat? Cops. Politie, joh. Politie komt. Gaan we echt wachten hier, gevaarlijk? Zullen we het risico echt nemen? Afternoon, man. Everything all right around here? What do you want? Mind if we ask you a few questions? Yeah, I do mind. I'm kind of busy. Gaat ze bij de hand doen? Zo, zijn baas is... Dat moet hij niet doen. Stop calling me ma'am. Laat hem zijn ding doen, joh. Ja, maar als je geen baard kan groeien, doe het dan gewoon niet. Laat hem maar dromen, joh. Furlands, dankjewel voor de prime. We gaan gewoon rustig terug naar die 2000p. Dat is wel schitterend. Goodbye. Toen heb ik gisteren allemaal meegemaakt. Voor mij is het echt oud nieuws. Voor jou is het niet meer bijzonder, gewoon. Die gooit hem zijn vlasbaardje, gaat hij weer weg. Waarom kwamen ze dan langs als hij gewoon nee kan zeggen? Right. Noep voor soep. Leuk naampie hoor, leuk naampie. Dankjewel voor de prime ook. Hoppatee. We good? Boom. Of course we are. You okay? Yeah, I'm fine. Good. Waarom worden we in zo'n gaar huis? Dat zijn we criminelen. Zijn we niet super rijk juist? Daar is hij. Meestal werkt dat niet zo. Hey, what the fuck? Hey, zie hoe hard die sprint, ja, joh. Ja, wij moesten opschieten. Kon nog lekker potje honkballen. Heb ik het hier nou voor gedaan? Mijn vrouw mag me wel. Waarom mag dat joch me niet? He found out? Yeah, he saw it in the papers. Oh, shit. Dat joch leest de krant, wat een nerd. Heb jij opgevoed, ja, joh. Sorry, Peter. Nu schaam ik me ook een beetje voor mij. En ik ben erbij, hè. En ik hoor dit gewoon allemaal. Is this the guy? Ben je dat zo cool bezig? Nice to meet you, ma'am. Hey. Ah, die kale piraat Hans is terug met een nieuw suppie. Yes, but first, you need to go talk to Alex. Of course.
Ik ga het gewoon nu voor saaie dingen doen. Ik wil gewoon Harvey neerhalen. Ja, waarom deden we dit ook alweer? Gewoon om mijn vrouw even te zien weer. Ja, dat jij aan het aanstellen was. Ik moet even Alex even praten, hoor. Ik ga even met je vrouw babbelen als je niet erg vindt. Dat. Hey. Kom je vaker? Niet mijn vrouw versieren, Peter. Dat gaat vraag niet. Of ze hier vaker komt. En ik zeg dat ze een mooie motor heeft. Lekker twee maandjes bij deze wereldgozers. Vier mensen die elkaar heen praten nu. Maar ik kan de stream niet terugvinden nadat jullie offline gaan. Hoe kan dit? Bij video's, joh. Ja, je moet bij video's kijken. Dan staan ze allemaal, joh. Niks aan de hand. Dankjewel voor dit twee maanden alweer. Ah, dit is een Hapstrok. Dit is een Hapshaggy 59. En over je Hapshaggy praten. Je bent wel gelijk, hoor. Oh, nee. This is a 59. Dankjewel, Jellekind. Nice. En de trotseerbeer. De classic, joh. Ik ben echt aan het pappen, hoor. Ik ben wild aan het pappen met je vrouw. Excuseer me, Timo. Ze negeert je echt. Ze heeft meer interesse in de machine. Hey vriendjes, wordt deze stream later gerecycled in Upload? Je kan hem terugkijken. Je kan hem terugkijken. We gaan hem niet editen. Als je dat soms bedoelt op YouTube. Wat bedoel je dat soms? Hè? Bedoel je dat soms, hè? Wat bedoel je wat daarmee? Wat bedoel je nou precies mee? Ja, wat bedoel je daarmee? Heb je nou je yoga onder controle? Ja, die is weg. Is hij echt weg? Hij is weg. Ik moet hem volgen. Hij liep hier naartoe. Hoe kun je hem nou... Heb je nou verder weggejaagd? Ik blijf hier niet langer, hoor. Ik ga van je... Maar het puntje is dat... Het geen ik ga erin praten. Maar ik ga hierin. Oh, dat ding is kapot, hoor. Ik dacht, maak ik me tenminste nog eventjes. Je kan ook gewoon meegaan. Dit zijn niet mijn problemen, hè. Oké, okay, dan doe ik het toch zelf. Denderende Davy. Dat is een, hoe noem je dat? Een lastig naampie. Dankjewel. Wat is er nou weer mis met on, een grote buddy. Neus? Stelletje kopjes met jullie minuscule neuzen. Ja, hebben jullie een kleine kutneus of zo? Hebben jullie een kleine neus? Losers. Echte losers in de chat, joh. Echte kutlosers. What's this? Malse malle man. Hey, geef een subje aan Lekker Risha. Daar is ook al natuurlijk een account van, natuurlijk. Wat ben je nou weer? Ik ben in de treehouse. Treehouse? Het zijn mijn eigen zaken, hou je er buiten. Don't worry, I'll fix it for you. Ik ga bevrienden weer, mijn eigen kind. Ik ga nog even met je vrouw babbelen eraan. Ja, dat. I think I'm gonna need a hammer. Heb je een hamer voor me? Oh, hier. Kan ik even helpen? Yeah, I do. Ik heb hem te pakken. Oh, nu ga ik echt klusjes voor je vrouw doen, werkelijk. Maar misschien mag ze me dan mee. Peter, ze is al bezet. Door wie? Door wie? We waren net zo'n beetje aan het tongen. Ja, je zat in de gevangenis en ben, is echt wel over je heen inmiddels. Alice, you should come down and see it. 100. What the fuck, ik mikte amper. Nog één keer. Timo en ik hebben vermaak mee inmiddels. Ja, je wordt echt gewoon weggeschoven. Hey! Ik ging zo 180 onbelangrijk voor je. Ben je. Je bent zo onbelangrijk. Sidekick, echt. Sidekick niveau. Even tijd voor de main event, hoor. Waarom, heeft hij op, waarom heb je hem teruggewonnen? Ik heb een bordje voor hem gemaakt en een bordje prachtig. Keep out. Hoppa. Was dat voor tegen hem? I love you, buddy. Dat hij niet in je tuin mag komen, wat heb ik nou gemist? Hoppa, zo doe je dat, Peter. Zo ga je met kinderen om. Snap werkelijk. You wanna play some basketball? Sure. Ja, dat begon zin in. You know I'm better than you at basketball, ik right? Wil gewoon die gozer vermoorden. Jij gaat niet meedoen met voetbal, Peter. Opkutten. Ja, slam dunk die gozer. You wanna shoot some hoops? Ja. Could be fun, but maybe we should get going. Oh, come on, just je loert dat je met iemand anders iets gaat doen. Come on, Vincent. Okay, guys. One game. Nee, dat is niet wat ik wilde zeggen. I'm gonna win. Ik wil echt dribbelen hoor, dit keer. Oh! Dat doe echt een slam, dat deed ik op hem, joh, maar dat viel mee. Are you guys ready? Oh, we gaan basketbal doen. Let's dat is beter. Okay. Ja, ga niet kloten, Peter. Ik ga niet blazen. Pas mij, pas mij, pas mij. Komt er, Peter. Nee, niet naar het joch. Timo, je bakt er echt helemaal niks van. Ja, ik mikte op jou. Ik knip je je bal. Nee, mag ik ook meedoen? Geef mij ook de bal. Eén man, twee man, drie man. Geef mij ook een bal. Drie man, twee man. Pas naar mij. Pas mij, Tim. Ik sta vrij, joh. Twee man, en... Timo, pas naar mij. Ik sta... Oh, ik heb hem. Pas mij, ik heb hem. Pas mij, pas mij. Verder ga ik. Ik moet doneren, want anders ga ik huilen. Tackle hem. Is eigenlijk wel lekker. I love you uit. Hoppakee. Timon, wat is je nummer? Zo stijf allemaal. Ik ben hem echt aan het dollen, die gozer, joh. En slam dunk! Michael Oeh. Jordan! Kom ik. Dat is de enige basketbal die ik ken. Oh. Hoppa! En nog een keer, slam hem gewoon. Slam, niet aan het jochpaasen. Bam! Kom maar gaan, we zijn klaar. Nog één slam dunk, joh. Oké, één slam dunk. Boom!
tongetje uit je mond en ga... Geen die bal, geen die bal, geen die bal. Space Jam stijl, nee. Geen die bal. Peter, wat doe je nou? Op mijn hoofd. Op mijn hoofd te stuiteren. Ik klaar ben ermee. Ja. Dankjewel, Forza. Really? I'll be right back. Ik heb nog nooit gezien dat er een basketbal werd opgetild, maar goed. Ga dat joh niet aanmoedigen. Hey. Well, would you look at that? You guys seem to be getting along all right. Hoppa. We are. Kan nog even één slam. Ja, I know. Gooi echt. Dunk! Oh! Nice. Afblijven, afblijven, kut joh. Wat doet hij? Let's talk. Met je takken, je vader is bij. Steek je bal lekker nou, hoor. Pas nou. This is home now. Not for long. If the cops found us, then nou, ik moet ook nog spelen. Ik dacht, ik ga wel eerder naar jouw skills kijken. Wat gaan jullie doen? Ik ga wij schuiven, even kijken hoe wij schuiven naar boven. Hé, hey, wat gaan jullie doen, jongens? Ik wil geen tijd met je kind doorbrengen. Ik wil een gozer vermoorden. Je rent zo stijf. Wow, dunk, baby, die bas voor mij. Oh, hey, zo wild. Slam, 3 punten. Oh, boom, 6 punten, afblijven. Ja, ik wil niet bij de joch. Wat moet ik hier nou mee? Wat gaan jullie gaan lekker naar bed met z'n tweeën? Wat gaan jullie doen? We gaan vrijen. Sorry dat ik het zeg, Peter. Maar daar gaan we. All in, baby. Hé! Hey! Als dit geen subs oplevert, weet ik het ook niet meer. What do you want with that asshole? I need to find him. I'm sure you know where Harvey is. Harvey, ze beledigt jou nu gewoon. Yeah, he's working at that new construction site downtown. Okay, good. I need you to be ready to. Oh, we gaan gewoon praten, Peter. Geen zorgen. Waarom krijg je dan main event scherm? Waarom krijg ik een main event scherm, Peter? Waarom werd jij weggeschoven als sidekick en waarom krijg ik main event scherm? Omdat je zei dat je liefde ging bedrijven, maar goed. I do. Wait. Oh. Papierwerk, want dan ben ik echt weg hoor. Dan ga ik het spelletje afsluiten ook. Nee, Peter. Oeh! Nice, wat is het? 9 millimeter! Oké! Hoeveel pk, hoeveel pk? I love you. Dat vind ik nou alweer cute. Daar gaan we, Peter! Boom! Zo. Lekker, die gewoon lekker goed werken. Ja, you were really good. Like I said, you're a real pro. Je hebt Nilke nou gepaast. Graphics. Even normaal doen, joh. Doe een beetje subtiel, though. Look, I have to leave now. Do you? Yeah, I do. But you take care of your mom now. Nee. Can we play one more game? Dit te laat, we zijn lang klaar, joh. Nee. Alright, buddy. Chat. Go to your mom now. Good now, kiddo. Okay. Ik heb piepen. Gaan we ook nog langs mijn zwangere vrouw? Of, Nee, joh. Die mag jou amper. Ja, omdat ik er niet langs mag. Oké, nu gaan we Harvey vermoorden. En nu ben ik er wel klaar als met die gozer. Als ik een potje in basketbal met mijn zwangere vrouw, dan hield zij ook alweer van me. Ik denk niet dat het slim is om te basketballen. Hoe wild jij bent om met je zwangere vrouw te basketballen. Sure, this Ray guy will give us Harvey's location. He better. What if he doesn't? You will. Trust me. This way. Dit is gewoon iets groots, weet ik wel. Danspleis geeft een suppie aan Harvey. Echt, hoe erg graag wil je van je geld af? Dankjewel. Oh, wat? We gaan bluffen, toch? Ik weet niet wat hij zei. Wat hebben gewoon bluffen, toch? Bluffen, joh. Bluffen. Oh, is jouw. Maar we gaan bluffen. Ik ben meer van een bluffen. Ik heb Fallout gespeeld. Oh, ja? Yeah? Niels en Frank. Dankjewel voor het sub allebei, topgozer. But he's right, though. We're here to check if this site. Wat is Frank? Dankjewel, Frank. Jesus Christ. Another inspection? What is it with you guys? Yo. Just keep coming and coming and coming. That's how we keep you honest. That's right. Volgens mij werkt gewoon altijd alles. Maakt niet uit welke je kiest. There you go. You better hope you're building the code, man. Jongens, hoeveel suppies hebben we? Ik ben wel benieuwd even. Zie jij het staan? 95. Nice job. Waar was nou I wish I could say the same.
You waarom was nou die? If I had done the talking. Fucking hell, penetratie! Nou, taalgebruik, doe eens even normaal, man. Ik helemaal misseling en rilling krijg ik, Yeah, right. I bet you were just a sweet old boy. Dansplaats geeft een suppie aan 2000 subs. Geen hype in. Are you being sarcastic? Wat gaat jij nou doen? Nah, I'm just keeping you honest. Timon. In een wc, heel serieus gesprek. Hey, Timon. You being a nice little boy. Weet je, geen scheetgeluidje maken nu. Timon. Met een zielenpoot, serieus. Oh, dat is wel lol, joh. Waar zijn onze helmpjes? Die hebben we afgegooid omdat ze cool zijn. Oh, we willen niet eens bijna echt lijken. Gaan we deze mannen negeren? Ja, hè. Wat is ons doel hier? We gaan iemand vragen over waar Harvey is. Deze gozer ziet eruit alsof hij het niet weet, dus dan ga ik negeren. Even kijken wat deze gozer te vertellen heeft. Ja, dan kunnen ze tegen iedereen praten. Zeg allemaal onzin. Sorry. Mag ik even drillen? Can't you see I'm busy here? Dat zei ik toch. Do you know where your foreman is? Yeah, of course I do. So can you tell me? Like I said, dankjewel voor de prime. Heerlijk. Klimmen, joh. En Anouk is voor 7 maanden gesubt alweer. Een flink tijdje, dankjewel. Damn back is killing me. Mannen, jullie zijn echt legend. I have to quit this job before I end up a cripple. Legend? Doe normaal, man. Of is het goed? Nee, niet. Doe normaal, man. Xypus is ook weer los. Die heeft een gier musketier. My knees? Gier musketier gegeven, sub. Zaterdag kan de gier musketier helemaal los gaan. Want er komen die heerlijke giveaways, joh. Right, jullie weten wel van giveaways te komen. Boom. Heerlijk emoticon kan je nu even spammen ervoor, joh. Jullie weten het. Oh, Peter, daar gaan we. You wanna try? You wanna try? Tuurlijk. Dat ben ik van de partij, hoor. Alright, why not? Kom maar, Timon. Kom dan. We gaan echt niet te hoepelen. Jawel, joh. Kom dan. Dat durf je opeens niet meer. Hey, kom dan, Timon. Kom dan. Go down, my friend. Let's do this. 3, 2, 1. Fuck! Echt, die moet ik grijpen. Dit is hoe het in het echt ook gaat, hè? Nee, die doen. Je houdt het nooit vol, hè? Jij... Hey! Ah! Come on, come on, hey! Come on. Nice! Nice spel, oké! Stoppen, oké. We zijn allebei super sterk, oké. Stoppen. Die tweede stoppen, oké. 2, 1. Stoppen. Fuck! Ik hou niet lang meer. Come on! Hey. Timon! Hey, oké! Yeah! Ik stop! Oké, 3. 2, 1, echt stoppen, oké? Okay? Ja. Ik kan echt niet zo lang meer, ik zit nu heel traag. You can't handle it. Super Saiyan, man, kom! Nee! Timon, oké, 3, 2, 1, stop. Oké, gaan we. Timon, zal stoppen, echt? Ja, echt stoppen. Ik kan echt, ik krijg spierpijn, joh. Ik stoppen, 3, 2, 1, stop, oké? Okay? Ja, je gaat niet stoppen. Stop, echt stop. Oké. Ben je gestopt? Ja. Nice. Oké, ik stop, echt. Oké, ik stop. Take him down, take him down. Nee, stop dan. Ik zeg dat ik ga stoppen en ik ga maar... Stop. Come on. Je bent echt een eikel, hè? Ja. Nou, nu dit spel al 3 uur. We gaan wel allebei traag doen, dus het kost tijd, man. Hoe gespeed zijn we, man? Yeah! PD, ik ga niet stoppen, hoor. Ik ga niet meer stoppen. Ik ga gewoon tot ik helemaal uitgeput ben. Maar ga het niet zo snel, maar bij jou volgens mij ook niet. Ik ga er goed voor zitten nu ook. PD, ik ga mijn supermove uitvoeren. Take him down! Not enough! Mijn vinger, joh! Timon, ik ga mijn supermove ook uitvoeren, hoor. Nice! Hey! Slam! Net zoals in het echt! Rematch. Echt een slam! Rematch. Opkutten, jongens. Rematch. Echt een slam! Ik wil een rematch. Dit ging om wie de main event was, hè? Alpha Male. Rematch! Alpha Male. Ja, gaan we tegen hem, joh.
Ja, die gooien die dan hem aan te putting on a piece. Alpha male. Rematch, Simon. Rematch. Boom. Geef een ROG logo. Natuurlijk wel. Peter, ik kan me zo voorstellen dat het zo snel de meest gebruikte emoticon wordt. Echt terecht ook. Kom dan. Zo heerlijk, ik ga door. Enkel potje telt helemaal niet, joh. Nee, Peter, gemaakt, joh. Jij deed een wrijftechniek. Echt 1 seconde. Je deed geen klik, je deed wrijf. Je wreef over je controller en met je vingertje. Het was geen klik, het was een klik. Er staat klik, er staat niet wrijf. Er zit helemaal een deuk in het tafeltje, joh. Zo hard ging ik. Je arm er tegenaan, joh. You couldn't handle the pressure. I am back, joh. Oeh, nog kapot. Ga Harvey dood zien, ik schiet jullie ook dood, joh. Hé, hey, mijn hele sticky is eraf gebroken, joh. Ja, ik ben zo slap, joh. Leer knopjes drukken, lastig bij Peter. Heb je een zwakke pudding aan een piece. Slappe zak Peter, hij is weer terug. Hij is zelf weer bewezen, joh. Jongen. Heeft iemand ook respect voor jou, vraag ik me af. Ik echt niet. What is this? What the hell am I looking at? Dipshit, can you explain this shit? Well, yeah, it looks like you just made it out. It's two here. Harvey, did it some Harvey? Well, no. What are you, some kind of stupid? I like how slecht ik ook deze pose. Nee, joh. It's from a baas. Yeah, it's all bazen. Go home. But sir. Hebben 2000 subs, Peter? Oh shit. Peter, hebben we echt te pakken. Geobsedeerd door subs, maar... Oh, hij is weg. Boom! Boom, hebben we echt te pakken. Waar gaan we heen? Kut. Waarom ging je er opeens aan door? Zag hij jou of zo? Weet niet wat er gebeurt. Als je nou eens gefocust, die man. Ja, maar ik wil even die 2000 subs een keer vieren, joh. We hebben hem gewoon weer te pakken, heerlijk. Zeg maar, dank je. Oh! Ja, die gozer, Timon, pak hem dan. Jij moet hem pakken, want ik zei heel traag. Daar gaat hij. What the fuck, moet ik doen, joh? Ik ga gewoon... Wow, ik doe gewoon dingen. Ik ga gewoon helemaal under loose, ben ik nu. Peter, blijf jij gewoon wachten. Je bent toch de trein met je zwakke beentjes. Hey, asshole. Oh, hier kan ik nooit meer langs, joh. Ja, kartonnen doosjes, ben joh. Ben jij dat? Ja, hij sprint hier. Hij sprint hier, man. Ga er achteraan, Peter. Ik ben niet zo goed met gezichten, dus ik ben zijn gezicht al vergeten. Maar hij sprint hier wel, een man. Ik moet tappen, Peter. Oh, gelukkig. Echt, mijn vingers kan het echt niet meer aan. Echt, al mijn kracht in mijn arm is gewoon werkelijk weg. Daar gaat hij. Oh, ja. Ik snij hem af. Moet ik omweg? Ik ga hem pakken. Waarom zijn we achter me aan het rennen? We willen hem toch alleen iets vragen, of niet? Ja, we willen iets vragen waar Harvey is. Zonder hem kunnen we hem niet vinden. Wat een chaos, joh. Peter, pak hem. Is dit een andere? Dit moet een andere man zijn. Nee, dit is dezelfde. Heeft hij zijn kleren omgewisseld of is mijn brein echt zo... Ja, dit is hem. We volgen maar één man namelijk. Oh, ik zit er bovenop. Wat doe ik? Ik kom van je aan de andere kant. Wel levensgevaarlijk wat te doen. Niemand komt ook op voor die baas. Ik zeg je hoe klootzak ik het deed. Dat is waar. Dat is karma, joh. We nemen wel risico, hoor. Where'd he go? Blijf vooral. Gaan we doen? Oh, we zijn al gestopt, Rob. We zijn al gestopt. Hey, sorry. No need to use that now, okay? Why the hell not? Let's focus on finding him first. Oh ja. We kunnen beter schieten, joh. Let's go. Waarom rent hij weer weg? We weten niet eens waar hij is. Nu gaan we echt heel stijf rennen met z'n tweeën ook. Natuurlijk, joh. Ga je gelijk naar boven, joh. Ga je wel verglibberen. Ik ga even squeeze doen, hoor. Daar ben ik goed in. Moet je gewoon doen als je hem voelt. Hop. Oh, dit is wel een risicootje, hoor. Ik ook. Want hier lossen we helemaal niks meer op, Harvey neerhalen, toch? Dan is zijn beentje schieten. Dan kunnen we martelen. Dan gaat hij wel praten, ja, joh. Harvey zelf. We moeten Harvey toch eens vinden. Aan het einde van het spel zouden we dan al weer in de bak belanden. Just keep going, we're gonna lose him. Yeah. Maar we moeten Harvey eerst zien te vinden en het gaat via deze man. Ja, maar ik bedoel, die gaan we wel neerhalen in het spel. Maar daarna zouden we dan opgepakt weer worden. Want we hebben niks opgelost verder. Gaat één van ons dood, joh. Het kan niet anders. Waarschijnlijk jij met je slapping pudding koppie. Nee, je pudding aan een piece, joh. Nee, dat vind ik niet leuk als je daar weer over begint. Dat is ook een keer leuk geweest. Ik heb een ding gevonden. Misschien zit hij hierin. Misschien. Het gele jongen zie je. Oh, nee. Er is nog een container hier. Let's check it out. Ik denk dat hij erin gaat zitten. Oh, hij zit er echt in. Hey, oh, hey. 33 kilo, dankjewel. He locked it. Shit, 2000 subs, Peter. Boom. Ja, bizar. Oké, een deur. Ik heb een deur gevonden. Tap hem gewoon in, joh. Ik doe deze gewoon in. Tap deze duw eens gewoon in. Oh. Lukt het weer niet in je eentje? Ja. Weet je zeker dat deze niet gewoon open is, deze kant van de deur? En boom. Oh. Duurt even vies, hij is wel traag in klimmen gelukkig. Shit, Leo. You got that piece of shit. I'm gonna kill you. Peter, ik gooi hier overheen. Ga jij staan? Ik maak een salto over je heen dan. Ik denk niet dat het gaat lukken. Ja, oké.
Wat wilde men even me, hoor. Overeen klimmen. Oh, we gaan hem gewoon gebruiken. Ik weet hoe dit werkt. Tilly weet je hoe dit werkt. Wil je eraan hangen? Mag dat? Bring it over here! Lager. Hey, hallo, lager. All the way down, Vincent. All the way. Down. Lager. Oké, ik dacht dat ik wist Hurry hoe... Hurry up, we're losing him. Ja. Ga jij hem dan lekker besturen? Pak hem vast. Ja, ik zie geen knopje hier. Bring it over here. Gok vierkantje. Hier. Ik gok vierkantje. Ja, maar... Ik moet echt een... Ah, kut op, Peter! Oké, okay, dat is wel beter. Ja, heel lekker. Hier dacht ik natuurlijk maar in mama naar beneden. Let's go, let's go! Ja, ja Russen, jij was degene die dat dingetje niet vastpakt, hè. Hier, gaan. Even al helemaal precies erop. Nee, ik ga nu echt niet af. Spring gewoon, joh. Gevaarlijk, joh. En ik. No, I don't see him anywhere. I don't ja, know natuurlijk daar, recht Keep voor walking. Ons. He's gotta be up there somewhere. Pak je wapen nou maar, Timon. Dit is het moment. Oh! Dat bedoel ik. Nee, niet vierkantje. Dat kan ik echt niet meer. Ik wil niet vechten meer. Ik zie niet wat er gebeurt. Hey, maar hou de camera op mij, main event. Waarom doet de ladder niet eerst naar beneden? Wat moet ik doen? Oh, ik ga gewoon! Gast. Ik ging gewoon, ik zag kruisjes staan, ik ging. Snij hem af, Peter! Ja, ja, ja. Ik ga hem pakken. Ik ga hem pakken, die gozer Stark Spring. En tap. Die gozer, wat doet hij ook? Wat de fuck doe ik? Dat is niet slim van hem. Ik doe iets. Wat? Hoe intens is dit? Ik ga dat ding laten draaien en dan kom ik. Come on, just keep moving. Hij is op dat ding gesprongen. Hey, oh, ik heb hem al helemaal geholpen hiermee, joh. Nu kan hij hier af. Oh, jij loopt hier ook. Oh, jij ik gaat kom hem tegen, afsnijden. Ik kom tegen. Duik erop, Peter. Ik ga hem pakken. Duik erop. Ik ga hem pakken. Ik pak hem, Timon. Hop. Oh, het is echt perfect getimed dit. Oh, ik ga knuffelen. Hop, druk maar vier keer in. Dat vind oh, je leuk. Fuck. Ik ben heel onzeker geworden over mijn vierkant capaciteiten. Maar ik druk gewoon vierkantje de hele tijd, is vierkantje, dus dat is mooi. Hang on! Oh! Oh, Peter! Dit is helemaal niet slecht! Oh! Peter, je wordt echt ingemaakt door een of andere gozer. Dit is een bouwvak, weet je hoe sterk die zijn, joh? Ik kom je redden, ik kom je redden. Oh! Tappen, tappen, tappen! Doe je tapknop hanteren ook? Yep. Niet echt een zin, maar je snapt wat ik bedoel. What the fuck moet ik doen? What the fuck, moet ik cirkelen? Moet ik nutteloos cirkelen, want dat doe ik. Ik ben erop, Peter. Ik ben er eindelijk. Ja, maar ik ben nutteloos aan het cirkelen. Ik weet niet of dat hoeft. Oh, hier. Oké, wacht even. Ik pak hem. Die stond echt tegen hem aan. Wat? Je is hij nou weg? Ja. Ik drukte er twee in. Je was zo snel. Hij was met de slim al. Je rende echt stijf tegen hem aan. Oké. Okay. Oh, je bent echt af. Ik dacht echt dat het erbij hoorde. Dat je niet kon pakken ofzo. Jawel, je moest op een goede plek staan. Boom, ik heb hem wel. Hij had mij alweer te pakken. Ja, ja. Dan was jou alweer in elkaar aan het slaan. En dan moet ik denken meer eens Edge gaan. Ja, alleen wat lomper ben ik. Wow. Wow, wow, wow. Kijk ons. Wow. Een nieuw spelletje. De muziekje nu, oké, okay, we moet even een cirkeltje maken. Maak even een cirkeltje. Oh, niet zo heel oh, ik ben heel lomp met mijn cirkels, maar goed. Kijk, snij hem af. Je moet gewoon afsnijden. Maar het is echt gewoon dat je moet pakken. Dit is mooi. Dit moet denken aan Mario, joh. Oei, dit is gewoon een Mario Party game. Timon, oh, dit spel is geweldig. Ik pak hem hier. Een Scooby-Doo-achtige, joh. Boom. Let me go. Ik heb hem. Slam. Where do you think you'll go? Dat was wel heel lomp. Ik kom ook wel heel laat achter te gewoon insluiten. Ik ging wel eens in een film achter hem aanrennen. Ja, mooi. We hebben het gewoon gedaan, Peter. Nu weten we precies waar Harvey is. Want ja, dat gaat misschien weet hij zeggen. Het gewoon niet. Ja, weet het gewoon niet. Wie? Hij was gewoon bang dat we achter hem aan gingen rennen. Dat snap ik ja, ook wel. Ja, gozer. You gonna tell me where Harvey is? Fuck you, I ain't telling you shit. Dat hij ons net huh? Laat pakken. Oké. Okay. Oh, man, oh, oh man. Whoa, a gun. Wie zei de wow? Zijn jouw man zonder emotie, wow? If you could stick it up your ass. You know what? Good Let's put it here for now. Put it on the hey, Vincent. I don't know about you, but I see a lot of different things here that could make this guy talk. What do you say? Guys, come on. I've got a few ideas. Ja, ga bungelen hem maar overheen. Batman Let's style. See if he'll talk or not. Bedoel je op zijn kop, op nee, het plafond, als een vleermuis zien? Nee, als dat je hem op het randje zet, dan ga je hem zo naar achter duwen een beetje. Okay. Heb je geen Batman gezien of zo? Of Kieteldood. Nee, niet Kieteldood. Ik ga Kieteldood. Push him back, ja. Even babbelen. Push him back. Where is he? I told you.
I don't know. Hey, you don't want to go down this road. Okay, come road? What road? Bungalem. Trust me, you don't want to know. Dus je weet het echt niet, Timon. Come on, man. Come on. Bungalem, joh. Ik ga het wapentje pakken anders, hoor. This should make a dock. Een lamp. Peter, Bungalem. Push him back. Even bedreigen. One way or another. Peter, kom op, hoor. Anders duik ik zo meteen ervan af. Is that a threat, old man? No, but my friend but there's something valuable. Oh, come on, man. That guy's crazy. Oké, okay, nou. Hij weet het niet, Timon. Hij weet het niet. Classic. Oké, ik duw hem al. Ik duw hem al met je nail gun. Push him back. Let's trekken. Get over here. Help me drag him to the ledge. Ja, Batman, we zijn Batman. Daar gaan we. Batman heeft geen hulp nodig. Start talking. I ain't saying shit. Ja, die nail gun is ook wel leuk, hoor. Nee, ik ga doen. Lamp. Ik doe wel een lamp. Dat is niet geen lamp. Ik sla hem. Niet te veel. He's about to get a real shot. Hey! What the fuck is this? Theoristisch weet hij echt niks. Misschien weet hij niet. Je moet pompen. Je moet gewoon zijn pompen. Ik heb hier een lamp, toch? Ik heb een lamp in mijn ogen. Wat doe je met een lamp? Dat is toch voelt kut aan je ogen als een zaklamp in je ogen. Dat is toch genoeg? Hier, laat maar even de lamp. Alright, guys. Oh, zie, hij zag de lamp alleen al. Nee, ik denk niet dat hij om de lamp gaat praten nu. Ja? Start talking then. Alright, calm down, man, calm down. Somewhere in Mexico. I don't know where exactly. Oh, in Mexico. Nou, oh, dankjewel, man. Stop naar Mexico. Yes, dankjewel. It's the truth. Oh, die mansion. So that's where the rat is hiding, huh? Yeah, that's where he is. Don't tell him I told you. You don't tell me what to do. Alright, calm down, man. See you later. Hey! Let's go. Guys! Yeah. Where are you going? Don't leave me here. Sta gewoon op en loop weg. Wat dacht je daarvan? Kijk, mijn zaklamp wel een beetje intimiderend als ze zwevend in de lucht. Zag je hem? Ik zag hem niet. Dat is een techniek, de spooklamp noem je dat. Fucked up. Die hele lamp niet gezien waarschijnlijk, die grote. Guess we're heading down to Mexico then. We gaan echt naar Mexico toe, gewoon op de gok. Ja, maar die mansion heeft het gezegd. Oh ja, en die weet het wel. What are you doing? What does it look like? Wait, step aside. Kijk maar. Je bent zo slim, joh. Autovriend ben ik, joh. Ga je weer even knuffelen, gooi je lamp weer. Pak je je zaklampje weer, ga je weer schijnen, hè. Hoppakee. Je moet gevoelig zijn met zo'n auto. There you go. Ja, maar dat ben ik mee eens. Dan moet je een beetje gevoel mee omgaan, die dingetjes. Laten we wel rijden. I got a contact that might fly us down to Mexico. Oh, dat is het begin. Een helikoptertje. Dan gaan we nu echt beginnen. That's good. And I got an idea on how to get those guns. But we're gonna need cash. Gaan we eerst een overval doen? Ja, ik denk het. We can't risk robbing a bank now. There are way easier places to rob than banks. Like we gaan een overval plegen, Tim. Meteen naar huis, gewoon die paden los te laten bijvoorbeeld. Dat is wel vrij simpel. Ze hebben niet veel geld, leek het. Nee, ze zijn in een walk-in closet, joh. Dan moet je veel geld hebben. Een punt. Dat is gewoon prima te doen, mensen overvallen hier in dit spelletje, joh. Einde komt heel erbij. Even wat geld en dan gaan we er gewoon op af, joh. En dan zitten we in het helikoptertje en dat is dan ongeveer het einde. En dan komt de twist. Dan komt de twist. Dan ben ik altijd een slechterik, joh. Gas station. You think they'll have enough money? They better have. I'm not going after Harvey with just a handgun. Yeah, well, I guess there's only one way to find out. Geld doen. Okay then. Die gozer inhuren met het helikoptertje. Ready? Yeah. Why don't you give me the gun? Hij kent al iemand. What do you mean? Look, we need to keep a low profile. That's not really your thing. I say we do this the fast way, man. Just in and out. In I and say out, we do Peter. This the easy way. Let's not make a scene. In and out. In and out. Ja, maar jij bent... Boom. In. Geld. Boom. Eruit. Leg daarvan. Ja. Boom, boom. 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 Ja, laten we die even naar. Maar geef mij het wapen gewoon. Boom, boom. Ja, maar jij bent het slappe hap. Nee, maar jij gaat jij snel bent slappe wild. Hap, jij slappe wordt snel wild. Jij wordt een snel wild. Ben je een slappe hap? Weet je dan van jezelf of niet? Ben je een slappe hap, slappe zak? Slappe hap wil ik nog wel akkoord mee gaan. Slappe zak wil ik niet mee akkoord gaan. Ik, nee, Peter, even boom, boom. Maar jij gaat boom, even boom. Even boom, boom. En dat is te wild. Je moet gewoon rustig en daar moet je mij het wapentje geven. Geef mij het wapentje en jij gaat gelijk schieten waarschijnlijk. Ga je gelijk schieten? Nee. Boom, boom hem. Wat is die boom, boom? Wat zijn die knallen dan? Boom erin, deurtje open, boom. Ja, wat is die boom? Boom wegwezen. Geld laden, boom. Ja, maar wacht. Die tweede boom, wat was die boom? Boom naar binnen. Ja, deurtje open. Geld erin, hè? Geld erin. Waarin? Zakkie. Ja. Boom, deurtje uit. Dus dat is boom, deurtje, boom, boom, geld. Boom. Nee, twee booms. Kom op. Geef me dat wapentje, dan gaan we.
Als dat dan niet overtuigend is, Peter, weet ik gelijk gaan schieten. Dat weet ik niet. Nee, jou nee, wel. Dat doe ik nooit. Ik zou nooit schieten. Boom. Opa. Just make sure nobody gets hurt. Ik weet wat ik doe. Daar gaan we. Zie je, ik heb dat wapen niet eens bij me, joh. Je hebt hem werkelijk in je rechterhand. Daar gaan we. Boomen, boomen alvast. Nu moet je gaan boomen. Ja, alleen bij de deur was één boom, was dat. Boom. Boom. Ja. Lukt dat, moet ik je weer helpen duwen. Nee, je trapt hem. Boom. Boom, je boom, schiet boom. Nu al. Kijk, ik zei al boom. Moet je met hem boomen. Ik ga weg. Geld. Hey, moet ik deze mensen onder controle nee, houden? Nee, pak wat geld. Nee, ik ga kijken of er andere mensen zijn. Er staat gewoon hier links een man van mij. Deze man. Ja. Voordat hij gekke dingen gaat doen. Driehoekje bij hem, ja. Not one more word from you. Shit, sit down. Now stay there. Staat hij niet bij de wapencollectie, want anders moet hem in de gaten houden. Wat moet ik hier doen? Ik ga even mijn vrouw bellen. Wat moeten we bekijken? Mijn booms zijn op, Peter. Ik weet niet meer wat we moeten doen. Mijn booms zijn op. Oh, Timon! Ik zei het toch! Shit! Wat een gozer staat erop te wachten in het geval dat ze worden overvallen. Je hoort het gewoon, joh. Ben ik alleen kluis, hier is een kluis. Ik boem hem hoor. We hebben de combinatie nodig. Ik heb de safecode, vraag het aan die gozer. Verkeerde knopje. Jammer man, dat je dat hebt gedaan. Je hebt de code, ik bedreig hem gewoon. Ik kan hem ook gewoon pompen. Dus moet ik hem boemen? Nee. Moet ik hem boemen? Ik heb de code nodig, joh. I don't have it. Is deze gewoon slap? Ja, die is slap. Vraag die gozer in, de gozer die daar stond net, die aan het winkelen was. Misschien weet hij de code. Hou je hem in de gaten, wat gaat hij het doen? 137. 137. Oh man. 137? Ja. Oh, lekker makkelijke code, joh. Oh, dat is een alarm! Je hebt dat ding nog uitgezet, of niet? Dat was een telefoon, joh. Oh, goudstaven! Goudstaven, Peter! Waar hoor je dat? Goudstaven! Wees dit de boem al, zijn we weg? Heb je zelf, moet ik ook nog pakken? Moest ik nog een goudstaaf heen? Stel die auto, dan gaan we! Laten we erin, laten we erin! Gaan! Wegwezen. Had jij de goudstaaf, want ik had niks, hè? Ik had goudstaven te pakken, joh. Hoeveel? Ja, een paar. Die is weg, die zie je nooit boom. Meer terug. Dat is die laatste boom. Hoppa, wat gaat dit? Wat is deze nou? Ah, mijn auto. Jammit. Dispatch. Out of 1050 in pursuit. Mr. Johnson. I responded. Echt, we nemen zoveel risico ook zonder reden. Hoppatee, heerlijk joh. Dat ging even snel. Nu kan eigenlijk die Harvey neerhalen. Yeah, no problem. Just make sure to bring the goods, okay? We moeten wel die goudstaven nog inruilen. Yeah, dat is een beetje lastig. Ja, die gozer worden betaald door goudstaven, joh. Alright, see you there. So? We got the guns. You trust this person? I do. Stop worrying, Vincent. It's not good for your heart. Vorig jaar was hij ook genaaid, dus hij heeft niet echt goede... I just want to know what we're dealing with. Geen goede connecties. Relax, Mr. Paranoid. I trust her, okay? Besides, she owes me one. Now let's go get those guns. If you say so. Nog meer wapens halen, oké. Peter, geef mij dat wapentje en dan fix ik het allemaal. Laten we het wapentje even op zak houden dit keer. Het ging toch prima zo? Het ging echt werkelijk prima. Als dit... Wat, hoe had je, wil je anders iemand overvallen als je geen wapen laat zien? Je schoot werkelijk je magazijn leeg. Al moest er op iemand schieten, kon het niet eens meer. Nee, er zijn nog genoeg kogels in. Okay. Deze vrouw gaat ons wapentjes geven. En een helikoptertje toch, en dan kunnen we op... Nee, jij hebt de gozer die ons kon vliegen. Jasmine. Leo. Deze vrouw heeft wapentjes. Good? I'm good. Who's this guy? Don't worry, he's with me. Oh, he's with you. Yeah. I'm Vincent. Ze vertrouwt je niet, en terecht, Peter. Nice to meet you. Ik zou je kopie ook niet vertrouwen. You're a fucking idiot. What? Why don't you bring your whole family next time? I'm out. Nee, hey, kom wrong op. With you? What's wrong with me? What the fuck is wrong with you? You think ik I'm heb een betrouwbaar koppie. Nee. Listen. Niemand vertrouwt je koppie, Peter. I don't do business with strangers. And this guy, he looks like a stranger to me. Ik heb een herkenbaar gemiddeld gezicht. Yeah, I got a problem with you. You have a problem with me? Het komt helemaal goed, joh.
Nee, ik weet het niet. Weet Peter, wat voel jij? Ik denk dat ik het onder controle heb. Heb jij het onder controle? Vertrouw ik je gewoon. Ik denk niet dat het de beste manier was. Nee. Zo werkt hij niet meer. Here you go. En die vertrouwt ze je. Nu weet ik je dat hij je niet gaat vermoorden. Let's just get those guns and we'll be out of here in no time, okay? Hier is er Peter, heb je goed opgelost, Jasmine. Hoor. Dankjewel, man. Naast je rattenkoppie heb je dat gewoon goed opgelost. Nee, met betrouwbare blik overtuigd daar. Nee. We hadden ook gewoon kunnen vermoorden en hadden alles, joh. Gratis. Joh, wapens. Eerst. Oh, dit is wel leuk. Mag ik ook even een machine. Ik wil ook wel. Mag ik ook bij? Is dit zo'n plink? Kies nou, ik weet allemaal welke ik wil hebben. Ja. Ik ga nog eentje, nee, ik wil andere. Nee, team, laat mij. Ja, deze lekker, deze. Hey, what the fuck, Timon, doe normaal, joh. Deze wil ik, joh. Oh, shit! Wat doe jij nou? Gelukkig is ze niet raakbaar. Rol. Any good place for target practice around here? Peter, we gaan weer. Peter, we gaan niet testen. Peter, kom, niet gaan rollen. Hoe kun je rollen? Kruisje. Rol in het achterbakje en dan gaan we. Rol vandoor. We gaan niet oefenen, zo zitten we niet in elkaar, Peter. We gaan niet oefenen, ben je maar gek. Zonder van de kogels. Waar blijft de secret tattoo? Peter gaat hem binnenkort zetten, dat wordt wel mooi. Ja, dan beloofd, dus ik ga me hier niet mee bemoeien. Ik ben ROG tattoo dan. Nou, Peter. Vind je dat zelfs dat leuk? Dat voel ik wel. Dat gaan we doen. Allebei. Ik niet, waarom ik nou Hoppa. Weer? Oké, nu gaan we, Timon. Nu gaan we in het helikopter zitten. Nu is het zo van, die hebben heel spannend toegewerkt. Oh, nee, niet. Nog niet. Moeten we eerst wel iets anders doen. Een tukkie. Oh, even een tukje tussendoor gewoon. Vierkantje indrukken om een tukje te doen. Hey, ze heeft ons achtervolgd. Of gaat ze ons naaien? Gaat ze ons naaien? Toch je rattenkopje heeft het toch weer verpest, nee, Peter. Joh. Anders is het ook een heel nutteloze scène als, als er niks ging gebeuren. Dat we wapens gingen halen. Als we opeens wapens. Ja, ze naait ons. You know where he is? Harvey? Give me his location. Don't worry about that. Just tell me where he is. Yes, Harvey. Got it. Good job. Is it Harvey? Talk to you later. Zie je toch, joh. Dit is geen Harvey. Het is een meer mensen die Harvey heten. Oh, daar is Harvey. Hij kan ook net zo goed Harvey heten, Timo. Hij is niet de enige op aarde. Doe normaal. Good. Make sure we put our best guy on this. I want him dead. You got it? Yes, boss. Oh, nu komt zo'n eindbaasbeest. Ja, het zou wel mooi zijn. Goro-stijl, joh. Hij heeft wel een Goro achter gehouden. Alle aapje. Dankjewel voor het subben. En dankjewel, joh. Nee, niet ook nog langs jouw saaie vrouw. Lilla loopt te zeuren. Zit over kinderen te praten. Te kijken, hoor. In plaats van trots te zijn dat ik in de krant sta. Eindelijk, hè. Oh, daar gaat ze. Oh, hij trapt zo hard. Het kind heeft al de spieren in zijn benen, weet je. Aanstellen altijd weer. Dat is jouw slappe spieren. Dat zit gewoon echt in de familie. Timo, dat vind ik. Als je mijn vrouw naar beneden haalt, oké, maar dat je mij de hele tijd moet hebben. My name is Carol Moretti. I'm pregnant. And I think I'm going into labor. Stel dat autootje in gaan, no. Joh. Je zou jou voor kunnen bereiden hier. Het zat er al een tijdje aan te komen, dat kindje. Peter, daar gaan we niet heen, hoor. Daar gaan we niet heen. Dat is echt te saai, die vrouw. Kun je even langs wippen? Niet langs wippen. Ik heb niks door, joh. Hey, can you stop by that phone booth over there? Nee, Peter. Even bellen. Are you sure you can get us a plane? Ik ga niet langs. Ik ga gewoon even bellen. So. Yeah, me too, man. I don't want to walk to Mexico. Nou. Draai je die weet het? Waylon?
Whalen. Dat is zijn nummertje, of niet? Well, there's your phone. Die vrouw, hoe heet ze? Eels? Yep. Ja, een Eels. Is dat niet een nummertje? What, make sure river? To get us that plane. Hier, kijk nou, dit. Calm before the storm, zeg dan wat je ziet, joh, met je domme koppie. Nee, dan gaat ze mijn uitspraak weer beledigen. Hoe kun je calm before the storm verneuken? Het zijn werkelijk 90% Nederlandse woorden zo'n beetje. Nee, de chat haat me alweer. Ja, nu gaan ze mijn uitspraak beledigen. Wacht, nee, wat moesten we nou doen? Make a call. Dus ik zal even... Oh ja, het gewoon een belletje. Jij moet een belletje doen. Maar, oh ja. Ik ga gewoon even... Ik wilde gelijk even Eels bekijken natuurlijk. Eel. I still don't have any change for the call. Oh, jat, dat is van een gozer. Man. You're a mess. Oh, dat ga ik echt stelen. Ik leid hem al, Peter. Tap jij het gewoon. Just leave me alone. Verlenen. Oh, graaien. Kan ik graaien? Ik kan graaien. Niet graaien. Graaien, kijk niet. Ik kan niet graaien, ik zie die euromunt hoor. Vietnam. Yeah. Was it as bad as they say? Graaien, Peter, graaien! Ik kan niet graaien! Meer dan dit kan ik hem niet afleiden hoor. Dan zie je een slaptouwhoer, vraag om een euromuntje. I won't. En als hij het niet geeft, dan is hij hypocriet. Hier, geef weer. Vraag jij om dat muntje dan. Are you okay? Ik graai het muntje wel. Man. Fuck me up. Moet het helemaal really niet zo. Ik ga even schuiven, oké? Als je het niet erg vindt. Ja, draai even om je ars heen. Dan ga ik even vragen of ik dat euromuntje kan krijgen. No, I haven't. What the hell do you know about? Nee, dit heb ik mijn character kan aanpassen links in beeld. Nothing. Look, I need some change. How about a dime for a dollar? Ja. Whatever, man. Hij geeft het, lekker. Nu gaan. Goed afgeleid, Timon. Hij let er niet op. Leave me alone. Zo'n beeldgozer dit hoor. Hier Peter, hier moet je zijn. Hij had nog wat geld, dus als jij ook wat wil. Nu kan ik ook niet meer draaien, dat is gewoon echt een fout van het spel ook. Niet afluisteren alsjeblieft, dat is ik ga afluisteren. Waarom denk je dat er een hokje om me heen zit? Ik ga je ook aankijken, zie je mij op de achtergrond ook lopen? Nee, je ziet het niet, het is gewoon een filmpje zit je in joh. Ja hoor. Hey, it's Vincent. Als ik met mijn kopjes zo zien staren. Thanks. Look, I need to fly somewhere. Tomorrow. Hij gaat tenminste niet je vrouw bellen, dat vind ik wel mooi. Oké, great. What? Het is gebeurd. When? Oh, je hoort dat is nog van je vrouw, denk ik. Where is she? Oh, ik dacht dat we wisten. Kijk, oeh, main event. Okay. Hoe voelt het, Peter, in de spotlight? Ja, hij is zenuwachtig. Als ik nu ga stotteren, dan moet je me niet kwalijk nemen, hoor. Ik weet het niet eens. Mijn poppetje weet ook niet meer wat ik moet zeggen nu. Hey, did you get us a plane? Yeah. Yeah, I did. But I need to go. Nee, what? Peter. What are you talking about? You okay? I'm fine. But I need to be somewhere else right now. Vertel je alles, hey, maar you dat can't niet. Just walk away? I'm not walking away. But something happened and I need to be there, all right? Ga echt terug, nee. Kom gewoon lekker met me mee, Timon. Zo kan ik het spel ook rekken. I'm too far to back down now. You need to talk to me. Tell me what's going on in your head. Talk to me! Ik ga gewoon eerlijk zijn tegen Timon. Waarom zou je erover liegen ook? Uh-oh, de eindbaas. Daar is hij hoor. Die is wel heel snel bij joh. Die heeft ons echt heel snel gevonden. The best man on the ja, job, ja, deze is goed. Deze is goed. Hij heeft leren handschoentjes, Peter. Dan weet je het wel. Deze kan... Oh! Silencer, deze kan echt wel iets. Die mist geen kogel, okay. Peter. Fine. It's my wife. She's... Oh, shit! Waarom is het zo leuk? Oh, joh. Hij heeft nu 3, 4, 5, 6. Is dit de beste man? 6. Hij heeft 6 kogels mis om stilstaande mensen. Hij had gewoon naar ons toe kunnen lopen. Ja, shit. Dat deed hij, maar hij miste per ongeluk. There's no time for that. We have to go. Come on. Hij blijft gewoon schieten, ja, joh. Ja, hij is het beste hoor, Peter. Een beter is er niet dan deze man. Ja, zigzag, dat raakt hij niet. Dat raakt hij niet, Timon. Double team is het echt. Om elkaar heen te... Leo, help me barricade this door. Oh, ik ging alweer weg. Oh, shit. Oh, ik ben wild. Oh. Die gozer zit toch traag. Timon! Ja, wacht. Ik moet even goed staan, hoor. Hey! Ja, het is moeilijk om een goede plek te vinden. Oh, hij komt. Hij schiet en beukt! Tepper! This should buy us some time. We gotta get out of here. Dit is wel echt de beste man. Kijk hoe je lomp aan de deur aan het duwen is. Come on, yeah, I see it. Die anderen waren bezet. Vincent, push, get push. Up there and I'll push this cross. Ik zie je push staan. Oh, dan moet ik erop. Weet ik veel wat je doet. Get up there. Get up there, waarop?
Krap bij. Oh, hier. Ga je nog of... Ja, ik ga erop staan. Dan moet je hem weer terugschuiven. En go. Go. Oh, zie je, wat doet hij nou ook? Hij geeft er niet op. Hij is er niet bang aan. Aanhouden wind toch, hebben ze hem gezegd. Dat de politie wordt gebeld, dat boeit hem gewoon niet. En ik ga gewoon via dit. Ga je me nog helpen, alsjeblieft? Hallo? Sorry. Oh, Timon! Hij komt, Peter, hij komt. Get over here. I'll help you up. Ik dacht, ik laat je gewoon achter. Deze gozer is echt nog wel pezen. Sommige mensen zeggen, ga verder zonder mij, maar jij blijft zo stil de hele tijd. Oké, okay, trek hem. Lekker, lekker. Ja hoor! Glibberen. Hij mist nog even 3 kogels. Deze gozer moet gewoon niet meer schieten, denk ik. Ja, ik vind hem niet eens meer zo intimiderend inmiddels. In het begin vond ik het een beetje eng. Ja. Wat kun je doen? Naar rechts joh lopen, dan kan hij ons niet raken. Hij kan ons sowieso niet raken, zo te zien. Ja, mijn ik heb ook het idee dat hij ons niet echt kan raken. Ik zit echt een stuk bovenuit met mijn hoofd nog. Gewoon om het wat spannender voor mezelf te maken. Ben je ik even loslaten, gewoon even heen en weer lopen. Ah, we zijn er al, denk ik. Wat er niet uit. Get behind it. Control platform. Oh. Oh, cool. Daar ga je. Peter, loop dan. Lekker, lekker, lekker. Hij geeft niet op in ieder geval. Hoeveel kogels heeft hij bij zich? Ja, weet niet. Had hij rekening mee gehouden dat hij zo fucking mis is. Zoveel kogels heeft hij bij zich. Het is niet de eerste keer dat iemand gaat vermoorden natuurlijk. En boos hem. Peter. Oh, hij is zo goed hoor, die gozer. Ja, dit is echt een goede actie. Bij de hondse kogel raakt hij je. Hoe ontsnap ik van mijn maagdelijkheid? Je hebt verkeerde adres hier. Ja, waar moet je niet aan ons vragen? Ze noemen hem ook de 100ste kogel, hè. Dat altijd de 100ste kogel raakt hij precies. Dus je moet eigenlijk tellen en de 100ste is pas gevaarlijk. Dat is zijn hele ding. Maar hij blijft ook heel dus met één hand schieten, hè. Alsof het gewoon... Maar het hoort bij zijn gimmick, hè. Zijn stijl. Normaal telt hij mee om het dramatisch te maken. We can control the next one from here. Laat mij doen dan. Ga jij maar. Ja, is goed. Je kan er tegenaan staan, hè? Vierkantje. Ja, ga je nog... Ik ga wel. Au. Of hij heeft echt de beste PR-manager, hè? Ja, hij is gewoon op zijn zo site. Goed. Staat gewoon dat hij zo goed is. Hij is zo goed verkocht, gewoon. Echt de beste. Wie is die stormtrooper? En... Boom. Help, help! Peter, oh, hallo! Ik dacht dat je wel te pakken had inmiddels. Wow, ik gooi een vierkantje drukken! Peter, waar ben je? Kom ik al! Lekker. Waarom duw je hem? Waarom sla je hem niet gewoon? Een beetje drama creëren, dat moet je ook kennen. Ik choke hem. Let him go, you son of a bitch! Echt, deze gooit wel echt heel slap, hoor. Kopje eraf. Kopje eraf, ja! Doe het dan, Peter! Oh. Jouw zwakke armpjes, joh. Deze man, we hebben de beste goos aller tijden neergehaald. Terwijl hij in ons rug komt terwijl hij stil stond, hè. Nou, gaan we naar Mexico nu? Ik denk niet dat we ooit dood kunnen gaan nu. Look. Oh, die emoticons. I don't know what's going on with you. But we need to finish what we started. Harvey's gonna keep sending guys like this. Yeah, I know. Do you? Gaat hij nog meer mensen sturen? Dat is helemaal niet erg als hij zulke mannen stuurt. It's my wife. She's in the hospital. What's the problem? We just had a baby. Dat topgoos ben ik, hè. Ik geef nog steeds om mijn vrouw. Congrats, man. Sure. Natuurlijk geef ik nog steeds om mijn vrouw. Na zo'n scène. Dan moet je juist om je vrouw geven, joh. Is het niet zijn kind? Trust me, I'm happy. It's just... It's really complicated between me and my wife. Look, complicated or not, you gotta go see your kid. Whatever's going on between you two, it's still your kid. Je snapt me in één keer, Timon. Natuurlijk, ik heb Alex, en dat is een topgozer. Of course I am. You know I am. Yeah. Look, you got us that plane, didn't you? I did. Here's what we're gonna do. We're gonna go to the hospital,
You're gonna see your kid, and then we go get that plane. Peter, ik sta altijd voor je klaar. Dat is in het echte leven, joh. Yeah. I'm with you. Vincent, I need to trust you. Kijk, dat vind ik nou schattig. Normaal mensen vinden dat smerig en rans, omdat er zoveel kwijl uit je keel komt ook. Dat je zo'n slijm hebt nooit op me mikt. Maar ik noem je gewoon schattig, Peter, maar voor je klaarstaan. Je moet wel even dat het zit onder je oog. Ja, ja. En je laat het zitten. Ik ben niet vies van je. Maar je likt het ook echt. Ja. You know, I could tell it was your first kid. Lekker. You could. We yeah. gaan eerst nog naar de vrouw toe. Back ja. at the hospital. The way you were holding your baby and shit. I mean, sorry about the shit part. I didn't mean it in a bad way, you know. But, yeah. We gaan anyway, het niet zien. It's a great thing, we gaan alles it? Zeggen, het is ja. nutteloos om het nog even te doen. Nee, we gaan natuurlijk gaan het wel doen. De 100ste kogel schiet er thuis alvast 99 voor. Dat had hij beter kunnen doen. Is toch niet dramatisch? Ja, toch niet dan wel, hoor. Acht man, dankjewel, hoor. Stevig in die 2000, joh. Stevig in die 2000. Dank jullie wel allemaal. Veilig, veilig. We zitten even veilig, dankjewel. Heerlijk. We tried for years. Every time we failed. It was like a part of us died. And when it finally happened, that day when we found out, we've never been so happy. Then, everything went to hell. And I ended up in prison. Ga niet zo goed, Peter, niet vrouw. Yeah. Gaan we nu ook nog meemaken? Yup. Morgen, vandaag 2000, surf morgen waarschijnlijk weer naar 1970. Maar daar moeten we nu van genieten. Daar moeten we nu van genieten. Leven in dat moment. Ja, echt. Zoals Jan Smit altijd zegt. Peter gaat bij die 3000 subs en tatoeage nemen. Boom. We moeten het echt nog meemaken. We hebben net alles gehoord. Nee, niet echt die grote praten. Kijk, het ziet er wel... Hij ziet er verdwaald uit. Dus ik help hem ook. Hij gaat echt tegen nutteloze mensen praten. Hij ziet uit alsof we niet weten waar hij is. Deze vrouw. Even een omweg gemaakt, man. Ik ga het ook vragen voor jou. Ik weet niet hoe je... Looking for his wife, ga ik ook zeggen nu. Dit is just a fancy way of saying you're getting old. Peter, ga je nog komen? Ik heb jou weer nodig, zoals altijd. Ik ben even in gesprek met die gozer. Ja, echt interessant. Kom, hier. Je moet hierheen. Kom, hier. Nee, echt, je bent echt irritant, joh. Deze vrouw. Nee, hier. Hallo, mevrouw. Good evening, ma'am. Een trol in de verkeerde kant op te lopen, bijna. I need to see my wife, please. Okay, do you know which ward she's in? She just had a baby. Oh, congrats. Take the elevator right there to the top floor. Then just follow the signs. Ja, ja, ja. Is dit een... Nee, het ziet er niet uit als een lift. Oh, hier. Peter, volg mij hier. Volg mij, ik ben er eerder... Hier, volg mij. Bovenaan. Hier, ik ga met de andere lift. Ga je met de andere lift? Lol. Zou wel leuk zijn. Dat zou wel prachtig zijn. Race, lift race. Kijk welke snel het is. Goed. Hier, hier, laat mij het knopje drukken. Ik wil. Yes. Ik, joh. Je had de andere knopje al. Deze gozer aan het doen, waarom is dit spannend? Gaat hij ons nog geschokt aankijken? Nee, omdat het ongemakkelijk is, nu moeten we misschien met hem praten ja, in de lift. Ja, dat is ongemakkelijk. En wij kunnen ook niet echt met elkaar in praten, want dan luistert hij mee. You guys seem familiar. Have I seen you before? In de krant, joh. I don't think so. Okay. Whatever. Waarom zouden we in elkaar slaan? Okay, whatever. But your faces are so familiar. Sure, Simon, ken ik jou niet echt van. Je gezicht ziet er zo bekend uit. We gaan rustig doen, joh. Als ze ons gevaarlijk vinden, zou je het niet zo overdreven zeggen van... Maar je gezicht ziet er zo bekend uit. Yeah, I'm here a lot. I got this disease. The doctors can't... Mijn weg is altijd de beste weg. Is, but... yes. You don't have to worry about it. They don't think it's contagious. It's fine. All right. Well, this is my floor, so right, feel better. Hoppatee. Maar al lukt altijd alles, maar niet welke keuze je maakt. Hadden we hem geslagen, hoe hadden we hem dan ooit weggewerkt? Ja, zeg weet maar. Niet.
So, you decided to see your baby? Duwt was weer prima. More nervous. Understandable. Je volgt mij, Peter. I was nervous too, but don't worry. Hey joh, mijn vader instinct leidt me hierheen. Heel, heel leuk. Heb je hulp Kijk, nodig? Kijk, ga gaan. Sorry, ik ben even iemand aan nice. De rappen. What's happening? Oh! Cancel en gaan. En ga. Oh. Als dit niet nest is, weet ik het ook niet meer. Kut back. Kom dan, potje. Oké, potje. Want eerst moet ik even weten hoe het werkt. Hoe werkt het? Oké, we gaan het beginnen, oké? Hoe werkt het? Peter, komt ie. 3, 2, 1, go. Oh, go. Fuck, hey Peter, jij raadt. Ik ben echt goed. Ik sta heel stabiel, joh. Oh, ik moet nog. Iedereen is jaloers op Timon's hoge leek. Peter is een smerige rat. Rob is geweldig. Shoutout naar die barbaarse microfie. Oh! Ja, opbouwen! Easy, Peter, easy! Krols. Kroks. Egg? Die snapt het wel, hoor. Dankjewel voor je mooie donatie. Timon, mijn kind is aanbevallen. Ik heb geen tijd voor deze onzin. Maar deze man heeft hulp nodig, zo te zien. Nee, Peter, hier. So, what's happening here? Hier is ergens. The bulb's blown out. Echt, die man herkent me. Die man herkent me en ik ga gewoon met This andere is mensen praten. Award, right? Yes, it's over here. Are you the father? Ja, ik ben no, vader, I'm not, want die andere gast komt niet. I'll get him. Kappa. Vincent. Nee, is het er wel? Congratulations. What are you hoping for? Nee, Peter, ga niet. Baby. Je eigen vrouw is al bevallen. Hier, deze hier moet je zijn. Kom. Lijken allemaal op elkaar, hier. Zwangere vrouwen. Hier, kom. Excuse me, ma'am. My wife en waarom moet jij altijd voor oplopen? Waarom moet je alle belangrijke dingen doen? Main event. Already. Right, just follow me, sir. Thank you. Oh ja, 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 ga. Ga, mevrouw, kom. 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 Ik ga eerst. Nee. Thanks. Ik kom gewoon rustig mee. Ik ga wel mee naar binnen ook hoor. Ja. Hey Carol. Oh, het irritant gedeelte is al gebeurd. You okay? Ja. Het ranzige gedeelte is al voorbij. I'm fine. Waarom is er zo prikkelbaar, joh? What are you doing here? Ja, wat denk je, joh? Je zit aan mijn kind. She's my daughter too. Weet je wel, daar hebben we gewoon gelijk in. Het speelt zo hard together dat ik het alleen maar This is, aantrekkelijker vind Leo. Is een probleem. It's nice to meet you, man. Ik ga je kind misschien ook vasthouden hoor. Niet aan mijn kind zitten alsjeblieft. Gewoon vasthouden. Dus ik laat je hem vallen. I'll leave you guys alone. Nee! I'll be waiting outside. Dus ik zei net in een hele kom van, ja echt, ik zag wel hoe goed het ging en dat het je eerste kind was. Ik was er niet eens bij, ik zag om buiten te wachten. Of ga ik door, ja, ik ga door het raampje heen kijken natuurlijk. Daarom weet ik het. Ongemakkelijk. Anders klopt het hele verhaal niet meer, dus ik moet kijken. Dat is een goede roleplay. Ja, anders klopt het echt niet meer. Ik moet wel. Als ik een flitter blijf ik gewoon kijken hoor. Kijk, nu hier zag ik het. Hier zag ik het. Ziet eruit als een baby, wil je hem zien? Dan kom ik even naar je toe. Hey, mag ik hem ook even vasthouden? Hij werkt ook een snotje She's in zijn neus. So beautiful. Ranzig. She is. Oh, het is een meisje. You know. Zo ook het verschil zie, joh. Het is allemaal hetzelfde, joh. Vincent, please. Maar het lukt je wel, Peter. Een glibberige aal. So much. I just have to finish this. Pasgeboren baby werkt altijd goed. Ja. Carol. Wil je met me trouwen? What do you want me to say? Oh. I just. Wat heb ik misdaan bij die vrouw? Okay. Jullie mogen Things elkaar gewoon niet meer. Het ging niet zo goed. Het ging naar de gevangenis, alles. You're saying that, but you're gonna get yourself killed. I can't live with that. Jullie kunnen sowieso niet samen, want je bent een gevangenis ontsnapt. Dat is bijzak, Timon. Okay. Elke relatie is lastig. Je moet er wel een beetje voor elkaar over hebben. Okay. Misschien heb ik wel gelijk hoor. Ben je echt aan het gluren? Natuurlijk ben ik aan het gluren. Anders wist ik niet wat er gebeurde. Oh, ik was niet aan het gluren. Ik ben gewoon echt niks aan het doen. Sirenes, ik zou nerveus worden. Die gozer heeft ons toch herkend misschien. Oh nee, ze gaan wel lang. Oh nee, kijk, okay, ze weten het wel. Ja, gaat even hard op roepen. Wat zijn wel KO getikt hadden dan, hè? Shit.
Dan was hetzelfde gebeurd. Vincent, we need to get the hell out! There he is! The cops are here! No shooting, we're in the hospital. Okay, let's go. Zegt hij ook even op het laatste moment, terwijl ze echt een order kregen om binnen iets te doen. Ja. Wacht, voordat je hem te pakken hebt. Ja, ik piep hem weer. Door het raampje, Peter. Dan kan je toevallig staan. Just go. Ze is echt helemaal klaar met je. Ik ben een oké vader nu, hoor. Ik ben even langsgekomen met gevaar voor eigen leven. Het is ook misschien niet zo slim om in te checken als een vader. Want dan weet iedereen wie je bent gewoon precies. En ik ben weg. Weet je waar jij bent? Oh, ik ben weg. Ik ben opgepakt waarschijnlijk. Hop, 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 hop. Wel een hele mannelijke hee. Ja, daar ga ik. Wow. Dit is geinig, Timon. Dit is heel leuk. Oké, we gaan, joh. Oh! Door de deur heen. Slam! Oh. Ja, heel slap. Ja, eruit, ja. Wow. Oh, je gaat gewoon voor ze nu. Ja, ik wil even duwen met die gozer. Ik wil eventjes duwen. Je kon gewoon werkelijk die deur door, of niet? Nee, ja, kon, maar ik wil even duwen. Hey, joh! Daar ga jij. Daar ga ik. Hoe ben je zo weer kwijt, joh? Oh, shit. Waar komen ze allemaal vandaan? What the fuck, what the fuck? Uit elke hoek komen ze ook gewoon. En. Maak een salto, voor mijn spectaculair. Ja, salto! Okay, hoppa! Oh, nee, je had een salto eroverheen moeten maken, dat kan joh. Ik toch niet, joh. Dan ga ik weer. Dan komen we hier elkaar zo meteen weer tegen. Gaan we naar high five of niet? Ja, dan gaan we zigzag techniek, Peter. Duimpie knikkie of high five? Weet je niet, high five dan denk ik. Oh, ik ging ook mee tappen. Shit! Hey, is anybody in here? Better show yourself. Zeg nee. En wat doe ik? Je kan glibberen tegen het muurtje, ja. It's all clear. Is er iemand? Oh, niemand zegt iets. Er zal wel niemand zijn. Hij tegelijk, er is niemand, joh. Hoppa, en weg ben ik. Hetzelfde deurtje ga ik ook gewoon in weg. Het is een donker kamer, dus hier zal hij vast niet zitten. Oh. Shit. Oeh, dat horen ze niet. Oh, heb ik geluk dat hij open gaat. Oeh. Oké, daar krijg je echt wat schaafwondjes van. Daar ga je, Peter. Daar ga ik weer. Langs een operatie? Je wil even kijken bij de operatie, joh. Ik denk niet dat ik tijd heb. Stoppen. I need to get up in that vent. Oké, maar ik heb je jou nodig. Je zult ze nooit vinden. Kijk, in mijn eentje lukt het heel simpel, Timo. Je had het net zo moeite. Normaal moet je altijd zo moeite doen met de vent open. Maar moeten we met z'n tweeën per se en nu kan het gewoon. Jij bent degene die de zwakke is. Ik doe het zo. Maar ik zit ook in de vent, niet? Nee. Die zijn me kwijt. Zo, ja, die gaat het wel tegenhouden, denk ik. Oh. Donkey Kong stijl. Dit is alweer mooi hoor, kijk even. Ik ben nou Donkey Kong. Even. Are you shitting me? Alright. Genoeg oldboy gekeken, daar gaan we. Thema ook gelijk aan oldboy denken. Ja, dat precies hetzelfde is. Oh, wow, Superman Punch, komt ie! Die gozer, die had het echt al helemaal in zijn hoofd. Als ik ooit ga vechten, dan is dat mijn move. Ja, dit spelletje is wel mooi hoor. Het is constant mooi gewoon eigenlijk. Boom. I'll beat every single one of you. Tik hem gewoon. Donk. Ik slaan wel echt iedereen in elkaar. Ze doen het niet aan wapens, want ze zitten in een hospital. Echt, hij wacht ook even tot ik hem sla. Dat doet hij wel netjes hoor. Net als in de film. Ja, dankjewel. Oh, ze hebben je. En Koten komt even achter me. Oh shit. Ik moest een ander knopje indrukken dan vierkantje, joh. Wow, geef me die dropkick! Zag je dat? En geef me die dropkick! Ik heb echt heel wat mannen neergehaald. En jij zit zielig te ontsnappen. Ja, ik piep hem gewoon, als je het niet erg vindt. Damn, I need to find a way out of here. Hier misschien? Nee, oh. Werkelijk, gewoon het eerste raampje. Natuurlijk niemand die buiten houdt. Oh, dit is... Hoe bedoel je? Dit is het eerste wat ik zou doen. God, wat doe je nou? Don't move a muscle. Je gaat gewoon even langs lopen. Ja, weet je wat? Dit is het moment dat ik er langs ga. Dat is een filmpje, hoor.
Ik zat gewoon lekker te kijken. Een beetje naar rechts te bewegen met je mijn bent ook sticky. De enige die het spel gewoon in het afgaat. Ik ben een nulpunt apart. Dit is wel een lastig stuk hoor. Ze zeggen hij is niet zo dom. Dus ik dacht, nou dan ga ik gewoon. Dus je kijkt werkelijk naar het raam toe en jij gaat langslopen. En gaan, Peter. En glippen maar. Noem maar een palinkje, want hij is glibberig. Oh, een handige ladder, joh. Is dat toevallig, joh. Ik wil sliden. Politie, mannen die erop ook helemaal verkeerd, joh. Die rijden helemaal naar een verkeerd ziekenhuis of zo. Ik ga weer naar binnen. Dit is niet zo slim. Nee. Ga gewoon naar de ladder naar beneden, joh. Jij bent hier al, of niet? Ik ben aangesprint. Ja, ik ga even in slice wat. Ze mogen toch niet schieten, maakt niet uit. You're coming with me. Ik ga schieten. Je moet schieten, oh. Put the gun down. Denk dat je nu al kan schieten, of niet? Back away. Don't hurt it. Ja, dan maak ik ze bang. Shut up. Dit is wel mooi, hoor. You can't win this. Ze zijn maar late reactie, hebben ze. Ja. Ga voor een lol nog een keer. Oh! Stay back. Nu schoot je wel gewoon op ze. Ja. Piece of shit dork. Ik schot gewoon werkelijk op hem. Maar raakte ik hem ook maar goed. Deze schoot, wat doet hij, joh? Hij kan echt een coole move maken nu. Want ik mik niet eens bijna op hem. Kijk nou even dit spelletje. Op een gangetje zo, daar gaan we gewoon. Die man zag het echt voor zich. Oh, ik piep gewoon rustig, oké? Okay? Oh crap. Damn. Kan ik niet gewoon rustig praten? Ik weet niet hoe je eruit ziet, joh. Ja, wel een beetje, toch? Ik ga met deze vrouw praten. Blend in, joh. Jij gaat met haar praten. De vrouw die precies weet dat je de vader bent van de... Geef een man nou gewoon eventjes een kans, Timon. Peter, kom op even. Als je je kans nooit pakt... Ik vind heel veel... Ja, weet je, maar mijn IQ is zo hoog. En dan zie ik jou domme acties doen maken. En dan denk ik van, ja, kom op. Kom op nou even. Als ik nu naar buiten liep, heel cool, met een telefoonnummer... Joh. Dan zet je me aan te high-fiven. Oh, dus we moeten het gewoon ook eens proberen. Ja, oké, misschien heb je ook alweer gelijk, Peter. Sorry. Ze neemt het je altijd als ik gewoon weer... Ja. Oké, glippen. Maar we zitten. Misschien even zitten. Even zitten. Heel casual. Ja, lekker. Good evening, ma'am. Good evening, officer. Ja, hij gaat er wel voor. Ja, heeft hij dat nummertje. Ik geef zo je loes om te kijken. Yes. Ik heb gaan nu. Harder afgeleid dan dit worden ze niet. Ja, hallo. Gaan. Nee, of zegt ze nu een nummer, dan hoor ik het toch alsnog. Oh, je wil gewoon een nummer meeschrijven en dan gaan. Ze heeft gewoon gelijk op Peter, lekker. Hij is aan het scannen. Gaan, Peter. Gaan. Ik wacht dat hij weg is, joh. Mag niet met hem praten. Ze niet met hem praten. Ik denk dat ze je herkent. Ga, nee. Sorry. Waarom moet je... Zo opvallend mogelijk tussen een gesprek gaan lopen met je gezicht. Die doe ik even dicht. Ja, lekker hoor. En sprinten. Echt vol sprint. Alsof hier geen politie meer kan staan. Oké. Okay. Ik wil er niet eens die kant op gaan, joh. Ik kan beter gewoon rustig naar buiten kunnen lopen. Ik ga gewoon... Hop! Oh, oh! Zonde van die bak, joh. Je zat niet eens op de laagste verdieping. Ik kon gewoon dood zijn nu. Are you shitting me? Schiet het slot. Ik help je wel, ik help je. Fuck. Je moet schieten. Schiet het slot. Schiet het slot. Shit. Stop. You're under arrest. Oké, ik ga ze pompen. Ik ga ze gewoon pompen, joh. Ik ga nog steeds niet schieten op je. Nee, tuurlijk niet. Ik mag iedereen in elkaar zijn. Pomp gewoon iedereen. Gaan we vasthouden. Damn, I need to help. Help me, Peter. En in berg ben ik. De car. De car, we hebben helemaal niks aan. Wil jij naar deze car? Wat ga je doen? Ja. Nee, hij zegt deze car, dus ik vind het prachtig. Gaat even cool eroverheen slippen. Wat doe je allemaal? Te traag. Yes. Peter, ga je nog instappen of... Ik weet niet hoe je hem hier gaat redden, maar goed. Moet jij eens opletten. Jij kan niet sturen, Peter. Hé. Hey. Oh! Wat is dat? Oh, bij een raak, joh. Daar ging je al voor. Zijn ze nou bang voor een auto, echt?
Toen ze met 20 mannen staan. Ik weet niet wat mijn plan precies is. Maar ik druk gewoon de car. En dan ga je er gewoon inrijden. Wat gebeurt er nou allemaal? Oh, ik ga er gewoon langs. Niemand schiet er nog. Oh, je wordt door iedereen geschoten, joh. Ik ben door iedereen geraakt. En dat telt gewoon. Ja, ik tel gewoon. Het maakt er helemaal niet uit. Ze wisten echt van, ja, hoe komt hieruit gewoon geraakt worden, joh? We zijn dood. We zijn werkelijk dood. Hoppa! We ontsnappen hier ook gewoon. En met zoveel politie achter ons. Minstens 5 sterren politie was dit, hoor. Minstens. En we rijden gewoon weg. Een tunneltje. Ja, waar moeten ze nu heen? Waar moeten ze in die tunnel nou heen? Wat zeg je? Dit heb ik toch allemaal net gezien, wat je nou allemaal zegt. Ik weet niet wat je nou allemaal... Ja, het spijt me gewoon een beetje... Ik snap dat je enthousiast bent, maar het is maar een spelletje, hoor. Ik zit er gewoon een beetje in, joh. Hey, dankjewel Sicko Dude trouwens. 420. Nieuwe subscriber. Die Sicko Dude, joh. Hoe lang zouden we nog moeten? Chat, hoe ver zitten we? Chat? Sure, it's a good pilot, right? Nu gaan we in dat dingetje zitten. Sure. Come on, man. You know I'm not a fan of heights. Don't worry. Emily's a great pilot. She was practically... Oh, hij is in een vliegtuig, dus we zijn nog niet eens bij het moment. Oh jawel, we gaan wel in dat ding. Oh ja, niet, we gaan wel gewoon. Dit is een helikopter, staat er niet gewoon wel in een vliegtuig? How you doing? Good. Hey, Leo. Nice to meet you. You too. So, you're a friend, I guess? Yeah. I hear you're a good pilot. Well, I don't know about that, but thanks. Okay. Emily. Peter, nu gaan we echt, zijn wel bij het moment. We gaan het doen, Harvey. Moeten we nog helemaal vinden, maar... Ja. In Mexico, in een mansion. Mexico. Mexico? You gotta be kidding me. That's way too far. I'm not flying to Mexico. Ik kan het nu pas zeggen. Emily, you know I always pay you good. If you want to go to Mexico, you're gonna have to pay me way more than good. We hebben een goudstaaf, toch? Double, huh? You good for that, Vince? Yeah, yeah. Where are you going? Where do you think? We zijn onze wapens Mexico. Vergeten, Tim. Mexico. Ik voel hem. We hebben geen wapens meer, ja. Ja, we kunnen ook geen wapens meenemen naar het ziekenhuis. Hij zit in een auto misschien nog. You gotta believe me. I'm telling you the truth. I would never say anything. I would never do that. Harvey, you know, heeft hem alweer. Arme gozer, dan steen niet los van zijn stoeltje. Ja. But I didn't. Because that's not what I do. You know that. You know you gotta trust me, Harvey. I promise. Please. Please. Ik denk dat Harvey een slechterik is. Let him go. Oh, thank you. Hij klinkt als de Team Fortress 2 Scout. You're doing the right thing, Harvey. You're, dan moet je deze good, man? Ja. Yeah. Ik weet niet hoe die klinkt, joh. Ja, what are you neer. Thinking? We need more men. He's coming. Got it. Oye, Juan. Dime, jefe. Necesitamos más hombres. Ya, dale. ¿Cuántos? Todos. Todos? Ja, die goos is neer. Ja, dit is shot. Hij was ook te dankbaar. No! Zo, één kogel is ook genoeg, joh. Deze man, ben je een van zijn beste mannen, zeker? Die mis is 2 keer. Dat weet je met zijn mannen nou eenmaal. Hey, here you go. Hey Vincent, who is this Emily really? Don't even ask. Vraag gewoon niet naar, joh. Ja, moeten we hoeven we niet uit te leggen, dan heeft ze geen verhaal in nodig. Ja, helemaal, ja, anders moet ik helemaal denken en zo. Sure. The gas tank's right over there. Yeah. Moeten we echt helpen hiermee? What do you think? Is this a good landing spot? Let me see. Gaan we dat voor haar bepalen? But it's gonna be a long walk through a dense jungle. Oh, bedoelt hij. That's fine. You could also parachute down here. Ja, echt een akelige figuur, hè. Ik ben de Joey, zeg maar. Ja, no thanks. Je bent de lama's nu gewoon, nee. Whatever you want. Wait, Emily. Do you have parachutes here? I do. Hell no, Vincent. You crazy? Do you know how much time that would save us? I don't care. Doen, hoor. I haven't even seen a parachute before. It's not that hard. You just pull a cord. Right, Emily? Well, technically, you're right. Come on. What do you say? We gaan natuurlijk gewoon parachute doen. Als dat ons tijd scheelt, Peter, dan zouden we dat moeilijk doen, joh. Top, hè? We moeten niet eens overleggen, joh. Je bent zo gefocust al. Ik moet ook al op jouw keuze maken. Het is mijn idee, dus ik vind het prachtig. You'll figure it out.
on your way down. Even een slag, gewoon een duikje, joh. That's not even funny. Moet hem maar waarschijnlijk een vierkantje in te drukken. Dus echt zou ik plain land doen, hoor. Ja, ik ook. Yeah, you better. Ik zou niet eens in een vliegtuig stappen laten verheerlijk zijn tegen elkaar, joh. No, whatever. Just show me the basics. I got this. Good. Emily, I'll handle the fuel. All right. Sorry, that's just, it's coming with. Trouwens, deze lompe vrouw zat één tas in die hele zaal, struikelt over niemand ons landen en alles. Niemand ons vliegen. Guys, can you please find my logbook? Ik zie het al, het staat hier vergroot in mijn scherm. Pak jij het even. Ik wil eigenlijk wel, ik ben wel zin Leo, in een slokkie eigenlijk. Look what I found. Oh, ik heb een computerspelletje gevonden, Timo, en ik ben afgeleid. Wil je een potje? Nee, Peter, een potje. Kom op. Nee, ik wil geen potje. Kom op, even we een potje. We spelen nu een video. We gaan geen videogame in een videogame spelen. Jawel. Kijk, arcade Grenade nee, ik Brothers. Ik ga dit dingen doen. Timo, ik wil weten wat voor game het is, joh. Het is een saai spel. Het is een jaren 80 spel. Volgens mij staan met die tanks tegen elkaar, joh. Oké, even één potje. Eén potje dan. Snel dan. Even één potje. Ligt hij op tafel? Ik ga ze even oppakken. I don't know, a game or something. Videogames, ik hou van videogames. Yeah, let's play. I'll beat the shit. Ja, ik ben rechts. The hell you won't. Oh, 1-0. Fucking pro, man. Tot de 7, is het. Fuck. Nice. Dit is wel heel stijf, joh. Boom. What the fuck, niet naar mijn kant. Oh, boom. Oh, dit is heel stijf. 2-1. Dit is een tot lekker spelletje. Tot de 7. Fuck, dit is echt heel stijf. Hij moet gewoon niet mijn kant op gaan, dan vind ik het prima. Ik heb een mini sprongetje, joh. Hoppa! Dat is een kutspel, man. Boom. Boom. Hij weet het niet meer, hij weet het niet meer. Oh, oh! Fuck! 3-3. Ja, weer mijn kant op. Nee, Peter, kappen. Hoppa! Fuck! Oh! Hoppa! Fuck! Hebben. Fuck! Dit moet je. Oh yes! Nee, kom. Hoppa! 5-3 ga je echt clean sweepen, joh. Fuck. Doe even niet, Peter. Oh! Ja, hoor! Komt dat team misschien nou wel op? De vrouw zit op ons te wachten, joh. Ik denk wel heel dat ik hoger kan springen. Laatste! De winnende van mij! Ik heb nog nooit een spelletje van mij gewonnen. Ga je ooit eens boeien? Nou, die vrouw die moet. Ja! Dan moet je bellen, we hebben geen tijd, joh! Rage ja, want het is gewoon lijkt spel hoor. Echt een akelige. Die vrouw zit op ons te wachten, moet ik naar ASO gaan doen en het spelletje spelen, Timo? Ja, ik was hem aan het pakken. Ik pak het wel. Ik geef hem, laat mij nou oppakken. Hey guys, I need my logbook. Jaha! Boom. Here you go. Ik zit. Dutch voor de dicht. Hey, dit ken ik. Come on. We are losing time here. Open up the gates. Gelijkspel was het. Losing time. Wij moesten die kutlogboek van je pakken. Ik wil het lekker zelf doen. Daar gaan we, Peter. Er is een ongemakkelijke stilte in de, het vliegtuig. Kijk, ben nou ik bang. Ik heb jou niks te vertellen namelijk. Wat ga je doen? Ja, de deur open zodat we eruit kunnen. Jij blijft gewoon lekker zitten. Ik denk dat ik toch weer moet helpen, dus ik kom wel nee, gewoon. Nee, je hoeft niet te helpen. Oh, dat lukt je een keer. En dan ga ik weer lekker zitten. Zo sneller gaan had je geholpen, maar oké. Het is een flinke deur, joh. Een cute girl? Hoe noem je een goochelende hond? Een labracadabrador lekkerst. Een labracadabrador. Dat vind ik niks. Hou die volgende keer voor je. Labracadabrador. Die is goed, Peter. Die voel ik dan wel weer. Dat was exact dezelfde. Jij bracht hem beter misschien. Oké, kom, we gaan. Come on, guys. Ja, ik sta. Ik echt 1 centimeter van mijn ding af, joh. Timon, we gaan voor die Harvey. Ja, we gaan. Het is echt het einde van het spel, joh. Nu zit er echt bij het stuk gewoon. En nu kan er alles weer gebeuren vanaf nu. Wie van ons gaat er neer? Gaat er iemand van ons neer, denk je? Er moet toch gewoon een twist komen? Ja, iemand van ons gaat neer. Kan ik een slokje anders pakken, denk je? Hoe bedoel je, een slokje? Een slokje van de slokje. Je moet echt plassen, joh. We kunnen niet, we moeten door. We moeten doorgaan. Jij hebt nog nooit De loods is inderdaad niet dicht. Nu kan iedereen gewoon naar binnen lopen, maar goed. You nervous? No. Ik heb wel zin in Mexico, hoor. A little bit. Is dat over jungle en zo? Just enough to keep me focused, you know? That's good. Yeah. Peter, mijn blaas wordt nu bespot in de chat en dat vind ik niks. Doe even normaal. Dankjewel. Chat. You know,
I've been thinking about your situation with your wife. I might have a solution for you. Okay. Okay. You should write her a letter. Dat gaat werken. Nee, dank je. Look, I don't mean to interfere. Het ligt echt aan je koppie. But I had a similar situation with Linda. Dat heb jij maar niet door. So I decided je bent gewoon niet zo aantrekkelijk, letter. Peter. And it worked. I laid it all out. And she gave me a second chance. You know? Door een brief. I'm just saying that writing a letter really helped. You know? Zodat ze mijn koppie niet ziet, bedoel je? Ja, of course. Yeah. It's up to you. I mean, I'm just saying that it worked. Ze dan lezen, lijkt net gewoon weer een topgozer. You know, anyways, look, I'm just saying, it was a good thing. Kan ik wel smileys toevoegen? Dan werkt dat goed. Ik heb het gevoel dat smileys het mijn punt duidelijk maken. Ja, yeah, yeah, I mean, je mooiste emoticons heb ik zelf. Yeah. Ja. Anyway, congrats on the baby. I'm really. Kan ik laten weten wanneer ik een geintje maak? Ja. Thank you. Ja. Daar gaan we, Peter. Nu gaat het echt beginnen. Bungee jump, alles. Oké, een bungee jump is een goed idee, nee. Ik bedoel, parachute. We're approaching the drop point. You guys ready to jump? Ja! Yeah. Ons wapens zijn we in ieder geval niet vergeten. We weten waar we gaan droppen, gewoon al. Ja, je vrouw zegt, spring, daar gaan we. We weten niet eens waar we moeten zijn, hè. We gaan gewoon. Ja. Which one do I pull? This one? Yeah, that one. Like this. Hij legt het nu nog even uit, een keer. Ga. Ik ga. Eerst. Twee. Alright. One, two. Come on, go. What the hell? Ah! Ah! Ik spring niet. Nee, jij gaat niet. Je gaat lekker naar huis en naar je vrouw toe. Oh shit. Wait, I can do this. I'm okay. Wat was de bedoeling? I'm okay. Naar de landfall. Oh shit, ik moet echt naartoe vliegen, joh. Daar gaan we, joh. Wow, hey, hoe snel haal je me in? Nu ziet het spel nog mooi uit ook, joh. Ja. Hoe ben je zo snel, joh? Dat wil ik niet zeggen, daar ben ik onzeker over. Ik ga. Ik ben ding. Wat doe jij, joh? Wat? Red me. Oké, kom op. Red me. Daar ga ik. Spreid je vleugels. Ja, ja, ja. Ik ga, Peter, ik ben neer. Nee, ik heb je, ik heb je, ik heb je. Heb je, man. Kom dan, kom dan, pak mijn hand, pak mijn hand. De knuffel, daar is hij. Boom. Oké. Okay. Wel een plekje landen, hè. How come you're so afraid of heights? Are you shitting me? Are you seriously gonna ask me that now? Why not? Timing's perfect. Hij heeft niet eens bijna, ik klikte ook gewoon echt mijn klittenband er gewoon open. Ja. Tell me or should I just let you go? That's not funny, okay? I think it is. So? Alex zou je nu vierkantje in moeten drukken als hard, omdat je moet vast blijven houden. Ik ben al klaar met vierkantje indrukken, moet ik zeggen, hoor. I want to know more. Fell down from what? Come on, man. Fell down from what? I fell down from a fucking tree and broke my arm. Stop asking questions. That's is het echt waar wij landen dat die Harvey daar precies zit? Dat zou echt een nee zijn, hoor. Deze apenvlees is er te lang geen sub geweest. Die strooit wat centjes. En geef maar een zeehond. Dankjewel voor de steun, topgozer. You got me? Yeah, I got you, Leo. Don't fucking drop me. Just hold on to me, okay? I'm in it, don't drop me. Kijk hoe rustig ik land, joh. Ja, echt heel professioneel. En hoppakee. Ik ben mijn wapentje nu wel kwijt, zeker. Of zou die opeens weer geplinkt hebben? That was the last time I listened to your fucking ideas. Oh, daar is hij gewoon weer. Take it easy. You're still alive, aren't you? I'm just saying, I almost died. No, you didn't. Let's get going. Oh, shit. Nu wordt het echt een shooter zeker ook nog. Alleen één wapen bij me. Ja, denk ik. You think Harvey still got the diamond? I do. What makes you so sure about that? I don't know. A gut feeling, I guess. Jij mag mij omhoog tillen. Dus jij mag eerst. Like Black Arlong. I still don't get how the hell you pull that off. Well, I'm actually good at what I do. Boom. Hoppateetje. En? Come on. Nog een kruisje indrukken. Moest ik ook. Nee. Nee, ik denk dat we soms echt moeten gaan schieten en zo. Ik denk het ook. Het werd ons uitgelegd net. Als het helemaal niet gaan gebruiken is dan raar, ja. Er zijn een slechte dik al, hoor. Ze hebben ook al wapens vast hier. Zit er echt goed al? Ja, zit er perfect.
Stay low. Let's flank them. All right. Oké, rechterflank. Ja. Ja, dit is, het is Uncharted geworden. We zijn Uncharted nu. Moet ik ook nog flanken? Beter dan Uncharted ik ook. Ik kan wel schieten. Ik ben er al, Peter. Ze gaan het sowieso zien. Zullen we proberen te sneaken? Peter, ik ben hier al. Naast ze. Kom. Waar ben jij? Ja, ik ben er ook. Wow. Ik hoef alleen maar te tikken. Oké, ik ben er. Je bent aan de verkeerde kant. Kom. Oh, verdomme man. Ben je er? Ja, we gaan hem pakken, oké. 1, 2. 1, 2. Wacht, hij zit vast in het muurtje. 1, 2. Oké. Hé, je mist hem, joh! Hij raakte hem. Hij is toch slap, of niet? Vast op, daar in de hij stelt zich vast niet aan. Iemand die ziet ons, joh. They got reinforcements coming in. Ja, we moeten gewoon gaan schieten, joh. Nee, niet schieten, joh. Gewoon rechts, iedereen schiet. Au. PTR rond, joh! Zelfs het kruisje van Uncharted, joh. We gaan gewoon schieten nu, joh. Denk, gaan we schieten nu? Oké, niks aan de hand. Must have been the last one of those bastards. We gaan ze gewoon vermoorden. Ik heb één die een scham tikken, die is gewoon dood ook. Ik piep hem. Die gaat de verkeerde kant op. Weet je niet. Dat weet ik wel, je loopt die in de bosjes. Nieuwe doneeranimatie spotten en een prima dagje vieren. Ik vind die helemaal prachtig. Wat vind je ervan, een wiegertje? Dat zijn heerlijk, hè? Oh, hier is gewoon een dingetje die ik aan de kant kan schuiven. Oh. Ik heb echt altijd nodig ook, hè. R2 drukken. Hier. Ja, dit is het hoor, de mansion. Dit is niet echt een mansion. Wow, die schiet ook echt flink de lucht in. Sniper, just stay low. Hij mist hem weer twee keer flink, hè. Ik ga niet low blijven. Oh, ik ook al gewoon duik. We weten hoe deze mensen mikken ondertussen. Daar hoeven we echt niet heel bang voor te zijn. En hoppa. En hop. Ga je even lopen. Oké. Oeh, raak me. Oh, hij kan je ook gewoon twee keer raken. Hij raakt hem in mijn gezicht, joh. Oh. Hij ziet ons nooit aankomen. Nee. We can crawl through there. Hier. Oh, ik kan ons nog steeds raken. Ik ren gewoon langs ook. Vanaf waar schiet die gozer ons? Hey, doe normaal, joh! Ah, hij mist. Ja, hij mist toch alles. Zo'n goede sniper, hoor. Ze hebben echt de juiste man weer achter deze wapen gezet. Ik denk dat je dat moet doen. Mensen gaan hem zelfs bespotten. Waar schiet hij op en zo, XD? Gozer ook zenuwachtig. Ambush sniper, ik denk dat hij ons wel aanziet komen. Nou, goeie ambush. Hij doet nog steeds niet door. Oh, nu ga ik. Nu ga ik. Vincent, cover me. Oh shit, cover me. Wat ga jij doen, joh? Bam! Is lastiger dan je denkt. Ik mis wel echt alles. Jij moet het wel doen. Ik kan ze ook een half niet raken, lijkt het. Oké, okay, dat was al. Misschien hoorde het bij het spel dat ik het moest doen. Ze komen. Maar mijn rechter stikdingetje is eraf net. Oh ja, je rechter stikdingetje. Ik ben niet scheef hoor. Dat wil ik wel even duidelijk hebben. Hé, hey, het is lastiger dan je denkt opeens, joh, als je hier zit. Ja. Bro, je hebt ze allemaal neer? Ik zit jou zo... Auw! En ik dan? Ook gewoon. Nog mannen. Oh. Oh, ik ben ook scheef, joh. Ah, de pookje van mijn ding is eraf hoor, dus daar ligt het. Ben jij dit? Ja, dat ben jij. Peter, help joh! Wacht even. En ze pompen me echt flink. Ja, blijf er gewoon gebukt. Hoppa! En hoppa! Dan moet jij ze niet doodschieten, want dan lijkt ik minder goed. Oh, mis. Jongen. Hoppa! Ik had hem. Die had ik ook. Oh, dit je ook. Daarboven is er nog iemand. Wacht, ik heb hem al. Rustig, waar is hij? Ik heb hem al. Nee, ik weet niet. Vincent, cover me! Kom gewoon echt weg, cover me. Oh, zo! Die maakt even een saltootje, joh. En overal mannen opeens, ze kielopen, kijk. Ze hebben ook een rolknop. Auw, ik kan niet mikken zonder de pokie, joh. Je bent ook heel erg anders aan het schieten dan waar ik ben ook gewoon. Dat rubbertje is van mijn pokie af, dat is mijn excuus echt, ja, hoor. Ja, Peter, heel leuk allemaal. Ik kan niets richten! Geen mannenkes.
Ik heb net €3 laten vallen en ik kan het niet terugvinden. Hebben jullie het toevallig gezien? Oh, niet gezien, ook niet gehoord, nee. Ik heb het ooit van mijn oma gekregen, dus heeft best veel emotionele waarde. Als ik het zie, dan laat ik het wel weten, ja, maar... €3 zei je? Nee, nooit gezien. That should be all of them. Ik heb ze allemaal, denk ik. Lekker Peter, goed gedaan. Die voor jou ook. Je bent één grote gekild, eentje. Die was wel gevaarlijk, ze was de aanvoerder. Kom op, hier op jou wachten. Wel, heb je me weer nodig? Zielepoot, joh. Ik heb je echt gedomineerd met armpje druk, dus ik weet niet wat je slap lult. Ik moet wel echt een slokje hebben, hoor. Mag ik een slokpauze eventjes? Ja. Want ik anders... Peter, ga nou alsjeblieft... Oké, gaan we een slokpauze. Laat me weer alleen. Ga jij lekker plassen, man, met je blazen. Ik moet plassen, ja. Maar ik hou het in als een echte man. Ik hou gewoon vol, joh. Drinken, joh. Wie heeft nooit drinken nodig? Peter is echt waardeloos. Ja, Peter is echt een slappe zak. Zwakke Peter. Zijn hele lille keeltje klinkt nog helemaal vochtig en slijmerig. Maar hij heeft alsnog wat extra drinken nodig, hoor. Plas inhouden is mannelijk, je klopt. Hier de pokie. Ga je nou eigenlijk het pokie er ook nog op zetten? Peter, niemand gelooft. Je doet werkelijk niks. Hij doet nu alsof hij een pokie erop gaat zetten, maar hij was er nooit afgegaan. Ik heb hem afgebroken en weer erop geprobeerd. Ja, je hebt hem nu, ja, nu is hij er af, ja, Peter. Nu ga je hem weer opzetten. Peter, je kan toch niet mikken. Het maakt mensen niet uit. Hij gaat nu echt een show opvoeren alsof hij de pokie weer op zit. Alsof echt een pokie eraf was. Ik krijg hem er niet op. Ik ga wel zonder pokie. Oh, je gaat wel, je gaat wel zonder pokie spelen. Oké. Okay. Maakt niet uit. Ik weet dat het zwaar is voor mij, maar ik ga mijn best wel doen. Ja. Echt een ranzig figuurtje ben je. Gaan we stijf rennen, joh. Wow. Ah, moet wel plassen ook eigenlijk. Dacht even niet, jou. Oh, springen, joh. Heb ik. Op. Oh, hoppa. Oh, het stopt ons wel. Het gaat ons echt niet stoppen, die brug. Nu gaan we de andere kant op. What of you, huh? Too bad I'm not on vacation. Wow. I didn't know Mexico. Oh, ik keek er eigenlijk niet eens naar. Ik ben gefocust met een missie. Koprolletje tegen het prullenbakje aan. Vincent, help me out. Ze moeten wel even stoppen met die ding opzij duwen. We kunnen ook makkelijk overheen, joh. Oh, weer een mannen. Pak jij snel je sniper, Peter. Daar ben je goed mee. Als we niet gezien worden, dan hoeven we niemand dood te maken. Dan kunnen ze ook net zo gewoon schieten. Hier staan er twee. Ik ga eentje pakken. Oké. Okay. Wow, hij mist me gewoon. Ik liep letterlijk langs hem. Hij ging op de grond liggen. Timon, het is heel makkelijk om er langs te gaan. Weet je waarom? Omdat ze niks, omdat ze blind zijn. Oh, oké. Okay. Echt, ik geef echt een tikkie. Oh, nu hebben ze iedereen gezien, joh. Ik was er bijna. Of hebben ze mij niet gezien? Ja, nu wel. Ah, ik ben dood. Peter, kom op! Ja, die kogels doen hoe vaak ben jij nou dood gegaan? Oh, de pokie of niet? Nu één keer of zo. Al word je nou gewoon niet gezien. Ik was niet gezien, hoor. Ik weet het niet. Het maakt niet uit, want je kan ze gewoon schieten. Je moet gewoon glippen. Ik gewoon uit me gezien. Peter. Ik vraag me echt af waarom jij een gamekanaal begint. Doe het pokie er even op, alsjeblieft. Ik ga gewoon een keer kick-out lekker spelen. Je bent echt zo slecht in dit spelletje. Waarom moet er de pokie erop zitten? Oh, en dan ben je wel goed. Wacht dan. Zit hij erop? Nee. Doe hem even op. Jij weet als enige hoe je erop moet. Jij zei vorige keer, ik kan echt makkelijk erop. Ja, je ziet het. Kijk, het is een puzzelstukje. Ja, Timo, niet sterven. Ik ben dood. Heb je hem? Nee, ik heb hem niet. Geen maar dan, ik ga wel zonder pokie. Maar hij weer zonder pokie. Ja, omdat het zo lang duurt en de kijkers hier. Ik ben nu een uur niks aan het doen, ik ben nog niet eens dood. Het is niet zo moeilijk, schiet ze gewoon. Er zijn drie man in totaal namelijk. Ik heb ze allemaal. Heb je eentje geraakt al? Je kan ook amper dood. Ik krijg heel veel kools incasseerd namelijk. Hey, wat zie je? Ik leef nog.
Je leeft lekker, Peter. Lastig, hoor. Je ziet overal waar de tegenstanders staan ook. Oh, shit. Waar zijn ze dan? Je hield echt kalfje te stijl, snel. Je wil wel gewoon, net als wij Uncharted, gewoon eventjes dat... granaatje eroverheen gooien, hè? Ja, Uncharted speelt ook wel wat lekkerder, hoor, moet ik zeggen. Ja, zeker weten. Je kan ook niet blind schieten eroverheen, wil je ook automatisch doen. Ik heb hem, hoor. Ik heb hem. Ik heb hem ook. Heb jij hem ook? Ja. Lekker, Peter. Er staat nog een gozer. Ik heb hem. We roeien ook gewoon even een stuk of 20 man uit met z'n tweeën. Boom, hoppa. Die is neer. Ja, dit is alweer genoeg, hoor. Oh, er komen er nog een paar. Ja, ik vind mensen dood zijn niet zo leuk. Nee. Inderdaad, dat jij niet leuk bent, maar je bent er wel heel goed in. Vaak als je echt goed in bent, vind je het wel leuk. Ik heb van vlees en bloed gemaakt, dat doet me pijn als mens. Die mooi met dood. Peter, verdomme man! Niet Peter, verdomme man! Nee, Peter, we gaan. Peter, verdomme. We gaan nu even sneaken en je gaat niet gezien worden. Hé, jij ging dood? Ik was gewoon rustig aan het doen dit keer. Je maakt koprollen in een. Echt in een visie ga je koprollen maken. Ik zat helemaal achter nog, hier. Hij heeft je gezien. Ja, hij heeft je gezien. Het duurde... Jij wordt toch wel gezien, want jij kan niet sneaken. Deze loopt man loopt weg. Ja, deze man die beweegt veel te veel. Hoe moet ik hem ooit raken? Echt. Ik ga echt een keer met iemand anders dit kutkanaal verder starten. Want dit is echt helemaal kut. Hoe kan met jij nou een spel spelen, joh? Alsof iemand met jou geassocieerd wil worden. Er was wel één iemand. Jij wilde het ook. Die mannen zijn zo slecht. Boven 5 vesties gozer. Nu heb ik echt de meeste kills, hoor. Ja, heb je de meeste kills, Peter? De tegenstanders zijn ook wel super sterk natuurlijk. Oh, dat was een skill kill. Er komen nog even een groepje van 3 man. Ja, blijf nou een beetje achter, want ze blijven komen. Of zouden ze blijven komen totdat je helemaal daarvoor bent? Ja, als je een stukje verder bent gelopen, dan komen ze weer. Dan komt in een laagje. Maar sommige spellen hebben dat als je op maar één plek blijft, dat ze gewoon blijven komen totdat je dichterbij bent of zo. Snap je wat ik bedoel? Ik heb ze werkelijk alle 3 gekillt. Ik heb ze alle 3. Ik krijg een stukje voor en loop ik in naar achter, dan ze weer komen, dat nieuwe laagje. Ik denk dat dit... Oh ja, ja, ja. Die ging dood vorige keer. Jij ging inderdaad dood, daar ik niet. Onthoud dat goed voordat je je waffel weer opentrekt. En er weer wat slijk uitkomt. Ja, verdomme. Ik kan alleen tegen een muur aan schieten. Wat is dit nou voor spel? En dan noem je mij slecht. Hoppa. Even dat kopje tikken. Even dat kopje tikken. Boom. Ik heb ze echt... zo makkelijk allemaal. Chat, hou op. Hehe. Het zijn ook echt helemaal 3 mannen en toch gingen we dood zo vaak. Graaf Tel, dankjewel joh. Beste Peter, ja. Waarom begin jij in godsnaam een gamer kanaal? Dat vraag ik me echt dagelijks af. Niet eens je eigen billen raken met wc-papier. Graag staan mensen doodschieten. Verdomme Peter, Timon zou eigenlijk de leiding van Letter spelen over... Maar helaas heb ik de leiding, dus nee. Waarom denk dat ik main event ben? Waarom denk je? Peter, heb je al 1 iemand gekilled? Jij begint toen net. Ja, maar mijn wapen doet het ook niet volgens mij. Je wapen doet het ook niet. Ik heb werkelijk tot nu toe alle mannen nog gekilled. Pak jij die laatste, oké? Pak jij die laatste. Ga je hem pakken? Lekker, Peter. Zo, je hebt 1 kill van al die mannen. Kom je naar boven. Autootje, joh. En gaan. Ben je nou fluit? Duw hem. Oh, duw hem. Om een of andere reden. Duw hem. Wat is hun idee? Waarom willen ze dat doen? Ja, gaan we gewoon duwen. Rolt gewoon een zee in, volgens mij. Ja. Dit is gewoon puur jaloezie, omdat het gewoon zo'n mooie bak was. We kunnen ook niet langs over dat hekje klimmen, dat lukte echt niet. Brute force. Always a winner. Bam. Boom. Niet meer man hoor, dat heb ik nu al gezien. Ja. Ik heb dat, change weapon, ja, maar wapens kloten. Zal ik jouw wapen zo'n nemen? Zo'n mitrailleur. Nee, ik heb mijn wapentje wel. They have a lock het boeit here. Helemaal niks. I have a gun. Weet je wat dat betekent? Meer mannen. Ja, wel heel vervelend. Misschien zou ik een shotgun moeten nemen. Maakt niet uit, die mensen zijn slap, maar zo slap. Geef me echt een figuurtje. 1, 2. Maar daar is die main event, man. Dat is een main hulp. Oh, daar zijn we dichtbij.
Of was het niet zijn main help? Weet ik veel, man. Ik wil gewoon een beetje slap mee als jij iets zegt, want ik wil niet kapot gemaakt worden. Ik ben dood. Zo lijkt het echt alsof je een geintje maakt. Je rent echt in een kogel. En dan ga je me geschokt zeggen, ik ben dood. Ik kan ze niet schieten door die deur heen. Ik ga hop en rol. Ah, ik ben het, Timon. Het moest wel. Hop en rol. Lekker, lekker, lekker. Sweet sirens, dankjewel. Dit gaat heerlijk, joh. Dit gaat heerlijk. Waar gaan we nu heen? Alleen. Laat mij dit maar doen, Peter. Want jij kan... Ik doe het wel. En rol. En oh! Peter, wat doe je? Ik ben in leven. Kijk, ik pak ze in de nek. Ja, pak ze in de nekkie. Oh, dit. Kijk. Dope, ik ga schieten. Schiet hem, hè. Ja, gooi. Hop. Oh, nee. Timon. Timon! Ah, ja. Ik dacht, ik ga weer uit de lucht schieten, weet ik veel. Totaal uncharted. Ja, je moest hem in slow motion gooien. Kijk, hoor je mij? Hoe ik rustig ik blijf. Gewoon, ik steun je in dit soort momenten dat je heel slecht bezig bent. Je hebt hem in slow motion moeten gooien. Waarom? Dit is echt irritant. Nu is het irritant! Jij was net doodgegaan toen we er bijna waren. Ik wil hem uit de lucht schieten, heel cool. Je deed het niet heel cool, je stierf helemaal niet cool. En ik ga gewoon in één keer. Je gaat weer dood. Nee, in één keer hierheen. Je krijgt nog geld ook, hè? Dat is een probleem van jou. Peter, jij bent echt een professionele gemerkt. Ik kan het zeggen, kan gebeuren, Timon. Dankjewel, graphics team. Maar het knopje zit ook een beetje los bij mij. Het zit niet los, je hebt de beste controle. Nee, de knopje zit een beetje los, heb ik het idee. Je moet om de beurt gaan. Eerst gaan ze op jou schieten, dan gaan ze op mij schieten. Kijk, Timon, nu ga ik ze... Je moet gewoon gaan met een... Nee, nu schiet ze mij, dan kan jij weer even... Je kan amper dood hier. Ja, maar zo wist ik het... Hey! Peter, ik zat kom er nou even, serieus! Ik zat echt werkelijk achter het tonnetje! Ik zat te wachten totdat ik weer levend Peter, was. Echt, ik ben echt klaar. Kut op, Timon! Eerst schiet ze op jou. Jouw schiet hij, eikel, joh. Eerst schiet ze op jou, daar schiet ze op mij. Nee, maar ik zat gewoon stil. Ik gaat weer... Hoppakee. Ik heb je echt niet nodig, jij... Dat zeg je net vier keer met Ik zat gewoon zo hierachter! Ja, supergoed, man. Hey, ga jij maar, nee, ga jij maar eventjes. Even kijken ze hoe jij het doet. Ze op mij, dus jij moet nu lopen. Snap je dat? Het is simpel, joh. Ik snap het wel, maar waarom schoot ze net op mij dan? Oh ja, ze schieten op Mel! Dus dan moet jij het doen! Peter, je bent zo... Laat mij via de kant. Peter, je bent echt zo slecht. En jij bent echt slecht. Oké, laat mij via die kant. Nee, blijf jij hier zitten, alsjeblieft. Blijf maar zitten, want ik haal het in mijn eentje. Die gaat weer bijna dood, hè? Hallo, Peter en Timon. Hey. Ik ben blij met deze streeamp. Blij? Ik ben namelijk zwaar depressief door mijn onvoldoende voor biologie. Er werd gevraagd wat er meestal in cellen wordt gevonden. Blijkbaar is niet het goede antwoord. Ik ben net doodgeschoten hier, hè? Ik zal wel even raak schieten. Ga je hem raak schieten, Peter? Niet. Ga jij iets raak schieten? Ga je dat nu zeggen tegen mij? Zo moeilijk was het, Timon. Ah, kut op. Ik draag dit knaaltje echt. Ik hoop dat ik jou straks joh. Echt kan offeren, joh. Dat het een moeilijke keuze moet zijn, zogenaamd. Dan heb je nog nooit zo snel op een vierkantje gedrukt. Ik ga je echt verraden als het kan. En als ik echt een kogel in je nek schiet op het laatst. En in je kind, een pasgeboren kind, als het kan. Daar is hij ergens hoor, Harvey. Ik denk dat hij eigenlijk wel genoeg tijd heeft om te ontsnappen ook, Harvey. Moet ik zeggen. Boom, dat is een killetje. Hoeveel kills heb jij? Ik heb er een paar. Ik heb nog een killetje, Peter. Hoeveel kills heb jij ondertussen? Boom, nog een killetje. Boom, killetje. Daar waren ze. Nee, er komen nog wel mannen. Twee mannen komen. Drie. Lekker, Peter. Kijk. Nu krijg je de view een beetje terug. Dat bevalt me prima van je. Oké, deze schoot. Ik ga hem pakken, oké? Ik ga er gewoon heen, oké? Ik ga er gewoon heen. Nee, niet sterven. Ik ben er al. Nee, niet sterven. Ik ga niet sterven. Ik ga hem pakken, zeg ik. Je verstaat me niet goed, blijkbaar. Ik ga hem pakken, oké? Mag ik ga erheen? Je pakken. Mag ik erheen? Ik ga. Nee, niet gaan. Ik ben beter met mijn vuist. Ben je, dat moet jij niet doen, joh. Ik heb hem. Heb je een beetje vuist? Au, Timon! Niet boos worden op me! Ik ga boos op je worden, ze sterren. Ja, maar de vorige wapen was beter. Ik heb hem. Er zijn ze allemaal neer. Oh, eentje in je rug nog. Oh, hierboven zit er nog een. Hij raakt me, Timon. Wat doe je? Hij raakt me. Ik pak hem.
Hoppa. Dank je. Werd tijd. Werd tijd. Prins of Feintje. Ah, gaat toch weg, man. Mensen zeggen Lex Ziggo. Nee. Kan nee, helemaal niet, joh. Dat kan helemaal niet. Is dat plaspauze dan? Nee, nee, nee. Of zijn ze ons in de maling aan het nemen? Ze zijn ons in een geen beeld en lag. Oké, dan... Even kijken. Oh, wat trappen we erin? Hier is het. Ja, prima. Het is gewoon even dom. We zijn er weer in getrapt, joh. Niet je jazz aanzetten, per ongeluk. Ready? Heb ik de jazz aangezet, per ongeluk? Let's go. Oké. Go. Ben je zeker dat je klaar voor me? Ja, ik ben klaar. Oh, wat zit hij hier nu, hè? Nee, wat een eindbaas, joh. Nee, dit ziet eruit als nog meer mannen. Dat is hij, dat is hij. Het is bijna zover, jongens. Hij heeft een vloek, joh. We gotta get closer, come on. Waarom moet het dichtbij zijn? Ik heb er een rifle. Leo, get down. Okay, eventjes moeten we het mannen neerschieten en de chat wordt gelijk verveeld. Die zitten, ja, dat is jazz, ik hoor alleen maar jazz. Hoe kan je even vervelen met jazz ook? Echt supermooie muziek. Leo, watch out. Ze horen niet echt jazz, die mooie idioot. En daarom weet ik dat het een leugen is. Leo, get down. Ze vervelen zich met 20 keer dezelfde mannetjes neerschieten. Ik heb wel 3 kogels geraakt, denk ik, in totaal. Nee. Oh, oh. Ja, ik heb een kogel geraakt. Je bent zo flink, joh. Je zou al koprollen maken nu, hoor. Daar kan ik ook niks aan doen. Ik kan nog een keer, Timon. Lekker, Peter. Goed zo. Dankjewel, dat heb ik nodig. Ik heb positief feedback nodig. Kan je Harvey niet gewoon killen? Jawel, ik zal hem schieten. Ik denk niet dat ze hem kunnen raken nog. Er zit een dingetje boven hem ook. Maar nog eentje, één man. Twee. Er komen weer wat nieuwe mannen namelijk. Deze is onraakbaar alleen. Van mijn positie, dus ik ga wel even lopen. Ik heb hem. Pak je die rechts dan? Ja, die kon ik niet raken. Oh. Watch out! Ik zie hem niet eens, ik zie hem wel, maar ik zie hem niet eens. Hij is dood. Is Harvey hier beneden dit nu? Dit is Harvey, ik weet niet. Lijkt hem wel. Oh nee, dat is hem niet. Hij vloemt op je. Dat moet Harvey zijn hoor. Dat is wel Harvey. Nee, pak hij hem. Is niet, hij is niet. Hij zit erboven, hij zit erboven. Ik ga erboven. Ik ga ervoor, Peter. Ik ook. Ik ga ervoor. Snap zijn nek. Ik heb hem. We hebben hem. Oh, eindbaas. Hij is een eindbaas. Ah, het is een eindbaas, jongens. We hebben hem niet. We hebben hem absoluut niet. Ja, we hebben hem. Je hebt hem gewoon. We hebben hem fucking makkelijk. We hebben hem niet. We hebben hem nog niet. We gaan hem pakken, joh. Nu snap ik waarom die politieman zo scheef waren, trouwens. Het is best wel een lastig mikje in dit spel. Ja, het is wel moeilijk. Ze hadden wel een pokie, hè. Dat is het gewoon misschien. Slide it over. Omdat hij één wapen heeft, net dat hij met de vloempen kon te schieten. Here you go. Het wapentje wil ik wel hebben hoor, die is wel mooi. Wat is het? Laat maar schieten. Frans? Vincent approaches. Oh nee, laat maar. Wat is Leo? Hoe weten we nou? Wil je er dichterbij gaan? Laat mij. Gewoon confronteren of approachen? Laat mij gewoon, ik weet wel wat ik doe, laat mij gewoon. Oké, ga er maar op af. Ja, laat mij. Ja, ik doe het ook naar jouw kant. Nee, aan mijn kant joh, Leo ben ik toch? Oh. Oh, daarom. Ik zit de hele tijd, het hele spel naar het verkeerde poppetje te kijken. Daarom ben je misschien slecht, ja. Ja, joh. Omdat jij de hele tijd alles mist en ik dacht dat ik het was. Ah, kut op, man. En wat steekt er in mijn hoofd, joh? Dat is je wapen, de achterkant van je wapen. Ja, hoor, dat was een grappig iets. Dat is helemaal niks grappigs. Geef me echt een tik. Oh! Ik pomp hem. Really think you could get away? Dit is helemaal niet slim op deze manier, maar goed. Hoezo niet? We gaan hem vermoorden, dat is het hele ding. Waarom wil je zo dichtbij staan dan? Zodat hij nog even een mes kan pakken. Vertrouw die handjes niet van hem hoor. Ik had beter van een afstandje gewoon kunnen schieten. De diamond. Het is allemaal jouw. Het is in de safe. Over daar. Je kunt het. Eigenlijk had het mijn way ook moeten zijn, want ik was emotioneel. Oh ja, jij ook natuurlijk. We zijn allebei door hem genaaid. Ja. Daarom willen we hem vermoorden, Peter. Ja, maar hij heeft mijn broer vermoord. Ik ken jouw hele broer niet. Hij heeft mijn diamant. Hij heeft die diamantje, nou. Ik heb diamant gezien, tenminste, in beeld. Kom maar met dat diamantje, hoor.
En dan team ik gewoon weer met hem. Ja? Als ik jouw nekje kan doortikken, Peter, dan ga ik dat gewoon doen, joh. Ik wil je diamantje hebben. Dat diamantje is van mij. Hoppatee. Ziet er wel goed uit, dat hoor. Dat is een mooi diamantje. Oh, fuck. Nou, zoek het zelf Peter, maar uit, Timon. Peter, help! Nee, ik hoorde net wat Peter, je wilde help. Doen. Peter, help me, alsjeblieft. Timon, maak je niet nee, druk. Niet schieten. Ik kan mikken als de beste. Okay. Schiet! Nee, moet jij mikken, niet op mij. Timon, er komt hier 1, 2, Nee, schiet één, op zijn arm. No way out of this. Come on, man. You think you can come into my house? Je kan ook lopen, Peter. Ik kan ook niet lopen. Ik kan niet lopen. Je kan niet lopen. Last warning. Wat moet ik doen? Ik kan mijn ding niet weg. Push. Jij moet push doen, hè? Ja, ik doe het wel weer, maar jij kan niet mikken. Oh, is de nek weer vol. Simon, zag je dat? Ik schoot. Het spuit. Ik raakte in één keer. Hoppa. Ja, maar zo, hij heeft zijn kogel weer vast. Poeder, sproeien, Peter. Ik raak. Oh, jij zit echt in zijn gezicht. Boom. Dit is wel nasty, ja, hoor. Ja, dit is wel mooi. Boom. Die is neer, denk ik. Een fluitje van een Vincent. Peter, echt. Wat? Dat is wel een goeie. Zo ik heb de hele tijd gewacht tot we zoiets deden. Shit. Oh, het is nog niet af. Nee, nee, ik wil niet meer schieten. Ik wil niet weer schieten. Nee, ik ook niet. Is dat... Nee, gewoon motor, wheelie naar buiten. Oké. Een long mitch spot. William. Wheelie. Stoppie. Hey, stoppen. Hey, wat doen jullie? Nou, we gaan er vandoor. Het is al gelukt al. Het was al gewoon gelukt. Oh. Denk ik. Waar gaan we eigenlijk heen nu? We zitten vast op een ja, eilandje, huis. Toch? Gewoon naar huis. De dingetje verkopen en prima, joh. Niemand zoekt ons meer. Ik weet het niet. Hebben we het nu gehaald? Maar laat wel alsof het nu gewoon klaar is. Ik moet zo nog een afsluiten. Nee, we gaan nog even team, hoor. De grote finale is dit. Ik ben er nooit van een ding gevallen. Waarom zit je op mijn motor trouwens? Een mooie rode motor. Oh shit! Oh jee, je is bestuurd heel stijf, joh. Ja, heel stijf. Niet vallen, Peter. Niet ik ga vallen. Niet remmen, waarom zou ik ooit remmen? Misschien moet je remmen. Oh, kut. Ik zit vast in de bosjes. Peter, niet afgaan. Timo, je maakt zoveel. Oh! Peter, nee, hè. Ik doe niks. Waar ben jij? Ik ben je kwijt. Ben jij links of rechts? Ik ben dood aan het gaan. Ben je ook dood ik aan ook het gaan? Ik ben dood aan het gaan. Timo, nee! Ik ben achter je. Ik offer me voor je op, hoor, als het moet. Ik niet voor jou, Peter. Ik heb dat okay, dingetje. Maakt het bij mij ook iets anders, als ik dat zeg. Peter, dit bestuurt zo stijf, ja, hè. Ja, echt, hè. Kijk, ik ben dood. Ik ben nu serieus. Ik zit stijf... Oh nee, ik ben nog niet dood. Ik denk dat hij dood kan gaan, toch? Dat zou onzin zijn. Nee, ik ben gewoon stijf vast tegen een steen aan. De programmeur dacht ook, ja, we zijn toch klaar met het spel. Gaan we nog verder? Ik geef zin om dit goed te animeren, hoor, dacht ze. Ja. Ik hou gewoon door de bosjes heen. Je hebt ineens een paar jaar. Dan ga jij heel langzaam. Echt, joh, dit is niet normaal. Dit is niet te besturen bijna, joh. Hoppatee, gewoon een nul keer gevallen, joh. Oh, we gaan nog meer. Ik zie jou gewoon niet meer, hè. Dit reed ik even achter je. Ho! Ik ben dood. Peter, ik wist dat jij ik ben wel een Beerly. Daar heb ik er respect voor. Maar ik wist dat jij eerder dood ging. Ik voelde de druk ook veel te erg, man. Ik weet, dan ga je dat zeggen, dit soort dingen. En dat doe ik niet bij jou en daarom gebeurt het. Oh. Dat vind ik jammer. Jij bent pokie ook, Peter, dus. Ja, maar ik stuur niet met een pokie. Jawel, Peter. Stuur motion patrol. Ja, wil ik je helpen met de smoes? Nee, ik ben een eerlijk gozer. Slow motion. Dit is intens. Salto. Ja. Oh, doe echt een coole move. Waarom ga jij die kant op? Daar komen ze vandaan. Kijk nou, wow. Dit is voor de trailer. Explodeer naar auto's. Wow. PK's. Wow. Je moet af en toe je gas gewoon een beetje loslaten. Niet remmen hoor, dat moet je niet doen. Nee, maar het is zo stijf, soms word ik gewoon vastgepakt door de rand van het level. Heb jij dat niet? Gelukkig kunnen deze mannen ons ook niet over in die mik, hoor. Ja, hoeveel kogels krijg je in je lichaam in je sterft niet? Ik rijd gewoon in een rechte lijn ook, hè.
En ik haal je in. Ja, bij elk bochtje. Ik voel alleen maar de druk. Ik wil dat het over is. Genieten, Peter. Oh, shit. Oh! Granaten? Je gaat niet naar mij rijden, jij idioot! Nee, dan ben ik met jou. Nee, nee! Timon! Peter, niet doen. Niet sterven, alsjeblieft. Ik wil niet sterven. Maar het is zo stijf. Ik heb helemaal geen effect op welke kant ik op ga, joh. Het is wel echt heel stijf, dit spel. Oh, fuck! Oké. Ik snap het punt van het level. Nog meer rijden, yes. Het was een 10 uit de 10 en nu wordt het... Een 10 uit de 10. Maar zeker een 7'tje. Peter, je bent er maar één keer gevallen. Dat is gewoon prima. Oh, shit. Nee, Peter, nee. Ben je dood? Ben je dood? Ik ben dood. Je moet het niet zeggen. Je moet het niet... Oh! Mag ik je achterop? Dan hoef ik nooit meer te Pak rijden. Pak mijn hand! Pak mijn hand! Oh, je wil er gewoon vol gas langs je. Kijk, nu hoef jij niet meer te rijden, Peter. Ga ik schieten, ben ik beter in. Schiet hem, ga je hem schieten? Poep. Je schiet hem heel goed in, ja. Geen effect op auto's heb ik nu door. Ik zou rustig voor je rijden. Dit is wel intens, hoor. Oop. Dit is wel iets boeiender in ieder geval. Schieten. Het heeft niet veel effect. Oh shit, here comes another one. I can see the plane. Die man, mijn pookje is kapot. Is het pookje weer kapot, Peter? Ja, nog steeds. Had je hem net niet opgezet? Oeh, kijk, daar gaan we. Die vrouw heeft perfect gewacht. Oh. Oh. Ik heb ze allemaal, joh. Oh. Mag ik ook? Ga die vrouw iets zachter, alsjeblieft. Duiken, Peter, duiken. Oké, daar gaan we. 1, 2, hop. Ik ben weg. En ik Doei. Dan. Oh, ik ben echt cool. Kijk me. Oh, ik ga je naaien. Nee, niet naaien, Peter. Alsjeblieft niet. Timon. Sorry, maar ik heb dat diamantje toch? Of heb jij het? Peter, ga je nou F2 indrukken? Help! Timon. Peter, nee! Het spijt me. F2! Ik heb F2! Je niet meer nodig. Ik heb alsjeblieft, je niet meer Peter. Nodig. Alsjeblieft. Zie je later. Peter. Zij toch, als ik je kan naaien, dan naai ik het, Timon. Hè? Weg ben ik je. Ik heb een diamantje. Ja, veel plezier ermee op het eilandje. Is het nu klaar? Ik dacht, we gaan gewoon een stukje overnieuw doen. Peter, nee. Oh, ik dacht dat het echt een keuze was in het spel. Net dacht ik dat het een stukje opnieuw moest en smeerlap. Ja, maar omdat hij zo reageerde. Had jij het niet, dat het verder ging? Ja, smeerlap. En dit onthoud ik. Nee, het was maar een geintje, joh. Wist ik veel dat... Dit is echt een smeerlap in je. Timon, hoe noem je me? Want ik doe het gewoon nog een keer, hoor. Voor nou niemand leuk. Afhankelijk. Oh, fuck. Ik ga je niet inhalen. Afhankelijk en kwetsbaar ben je nu. Dus, F2, alsjeblieft. Zeg maar sorry. Nee. Sorry. Dan gaan we weer opnieuw spelen. Want ik ga geen sorry tegen je zeggen. Bitch maar boy. Dan. Pak maar. Ga ik doen. Hoppa. Dat vind ik niet zo leuk. Hè? Dat ik geen sorry zeg. Is smeerlap. Shit. Uitgespeeld, Peter. Boom. Hoppakeetje. You okay? Yeah, I'm fine. Hey, Emily. Great flying. You guys are crazy! Vincent, you're gonna have to pay me triple for this. Nee, denk ik even niet. Stik er lekker in. Vincent, you're not gonna hear me say this often. But thanks. You too, Leo. Die vrouw zijn wel echt perfect klaar. Ja, ik weet niet hoe ze het wist, maar... You know what? I think I'm gonna write that letter to Carol. Yes. That's a great idea. Omdat het jouw idee hey, was. Ja. You have a pen and paper? Heel enthousiast Wait, ben je. Nu. Why not? It's a long way home. You got anything better to do? Not really. Uitstellen of zo. All right then. Niemand ging neer, Peter. Wat gaan we nu nog? Alles gaat, komt gewoon goed uiteindelijk. Ik denk dat het einde is. Peter, jij is meer een rattenkopje. Nee, dat was gewoon terecht. Je bent een rattenkopje, ja. Kopje. Nu krijgen we de grote conclusie dat ik vrouw en blij ben met mijn vrouw. Ja, ik ben aan het zoenen met je vrouw. Ik ben aan het zoenen met mijn vrouw. Een droomspel, joh. Ik help je niet eens met je... Je moet je een ding schrijven. Ja, gaat er niet mijn brief voor mij schrijven? Wat wel een beetje helpen. Ik ben gewoon saai. Zo ja, saai weet je hoe het saai het is? How are we doing? Niet aan deze vrouw geven, je brieven nu. Oké. Je bent echt heel snel verpest. Sleeping.
About time to wake him up then. Is het nog niet over? Are you okay, Vincent? Natuurlijk is het over, joh. Yeah. We dit verhaal nog afsluiten. Ja, I'm fine. Onnodig contact de hele tijd, joh. Het ongemakkelijke arm. Ja. Peter, zeg me dat er nog een dikke drat niet gaat tekenen nadat die hond naar zijn hok gaat. Is zo gebeurd, joh. Ga je zo'n dikke drantini tekenen of niet? Ik weet het niet. Dankjewel voor de tweede maand, joh. Kijk nou, joh. Lijkt net echt opeens. Net echt? Ja, joh. Kijk nou. Graphics. Maak jij een geintje? Graphic GMI, joh. Het is gewoon totaal Minecraft-achtig. Worden alsnog opgepakt. Ja, dat dacht ik al, Timon. Ik zei dat we hebben helemaal niks opgelost nu. Ze wisten wel dat we gingen landen, natuurlijk. Heeft Emily ons genaaid? Ik denk het. En nu zijn we nog moordenaars ook. Eén moord. Jij hebt één moord of zo. Niet nul moord. Jij hebt alles gemist volgens mij. Ik raakte die eindbaas. Gewoon. Ja. Dus ik ben gewoon een moordenaar. Je hebt één moord, ja. Ze loopt zo'n koelpje ons af. Ja, ze gaat koelpje ons aflopen. Ze heeft ons echt genaaid. Waarom gaat ze ons eerst redden en daarna naaien? Wat is dat voor iets raars? Waarom zouden ze ons helpen en niet gelijk de politie bellen? Jij snapt echt helemaal niks van drama, Timon. Hij is ons dankbaar. Dat is er nog een twist. Ja. We waren heel gemeen bezig. Ik probeer hem al jaren te pakken en jullie hoeven nooit meer naar de gevangenis. Hij is heel glibberig, die gozer. Misschien herkent hij ons niet. Oei. Die wist precies waar hij zat, hoor. Here you go. Good job, Vincent. Oh, undercover. Undercover agent. Er is wel heel veel mensen vermoord. Wat? Alsnog? Ga ik je neerschieten? Waarom? Dit is echt... Ja, wat was het nut dan? Wat? Gewoon een flashback. Niet nu. Tim! Peter, ik dacht dat je een rat was. Nooit gedacht dat je een morrat zou zijn. Ik ben een morrat, Peter. Ongelooflijk. Je bent een morrat. Nee. Kijk, let nou even op. Dit maakt het allemaal logisch. Kijk, daar kwam jij. 12 pk. 12 pk's. Wat een bak. 4 cilinders. Ja. 2 velgen. Daar gaan we. Dit koffertje. Die man op de achtergrond. Ja. Jij bent aan het gluren, hoor. Ik was een van die mannen. Opeens die masker af, maar is toch een van die dode mannen? Want we allemaal twee waren al bij dood, hoor, of niet? Maar nee, eentje was dood. Je bent aan het gluren, ja? Ja. Nu kan je opeens wel gluren. Net kon je niet amper sneaken. Een beetje jazz aan het luisteren kan ook. Ben je wel een van deze mannen? Nee, zeker. Wel, joh. Ik ben zo undercover dat je me niet eens meer herkent, joh. Dit ben ik. Looks about right. Yeah, of course it is. You can always trust me. Hier ben je in de politie omdat je alleen de snor hebt hier. Ja, daarom zie je het nu. Ja. Dat is de onthulling. Dat is het idee van, oh, je bent gewoon een politieman. Straks scheer ik mijn baard waar hij bij staat en zegt hij, oh mijn god, je was een politieman. Ja. Liegende Nico. 11 maanden, hoor. Sinds een weekend miljonair stream. Oh ja. It's heavier than I thought. It is. Pleasure doing business with you guys. You too. All right. He's got it. Finally. What the fuck are you doing? Shit! Shots fired! Shots fired! Go! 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 Secure the area! Move in! Die zit er ook bij, joh. Dat was zijn broer. Dat was zijn broer. Ook een undercover lover. Gary, een undercover lover, joh. Please. I'm sorry, please. Somebody call an ambulance now. What the? And listen, Leo. What the fuck, joh? What the fuck? You're in big trouble, you understand?
Where's Harvey? Where's the Black Orlov? What are you, deaf? Well, you think you're funny, don't you? What, you think you can just go and sell it on a street corner? What are you, stupid? This is not because you're that stupid. Diamant, joh. It's all gonna rain down on you hard. You got it? Oh, dat is gewoon een vraag. Oké. Dat snapt hij al niet. Ik snap niet precies waar ze waren. Waarom hebben ze nou een gezellig babbeltje met elkaar? Ja. Heeft dan net gemeen dingen gedaan. Yeah. I know. There's only one option now. I'll get someone on it. James, if you want Harvey and the Black Orlov, this is the only way. Just put me in a cell next to him. Uitbreken samen. Ja, kon ze wel veel makkelijker regelen dan dit. Het enige wat hij hoorde was op naar Mexico en het was genoeg. Ja. En hij is dead because of me. I put him in that situation. I need to do this. Heel ver gezocht, maar. You know it. Just make it happen, James. You're under arrest, Leo. En waarom hadden ze mij helemaal nodig met alles dan? Ik snap waarom is deze man nodig, ja. Oh-oh! Hoi, daar gaan we! Hey, Timo, even rustig. Ik pomp je echt heel hard. Nee, ik ga jou pakken. We dachten, we zagen dit al aankomen. We moesten het elkaar keer, Timo. Maar ik ga je grijpen, ik heb het je beloofd en ik ga het doen ook. Ik pomp je gewoon, hoor. Ik wil echt gewoon vermoorden. Nee, Timo, ik ga je grijpen. Ik ga je vermoorden, Peter. Ik ga je pakken, Timo. Nee, we willen nog pakken. Wat wil je doen? Je bent een crimineel, je blijft een crimineel. You don't have to do this. Ik ga je grijpen. You're gonna pay for this. Nederland of België beter. Waarom dacht je dat ik alles miste, Timo? Dacht je nou echt dat ik zo scheef was? Ik ben een smerig. Ik ben een goede politieagent, ja. Dat is waar. Ik ga niemand vermoorden. En je had het gewoon niet door. Mijn pokie zit er misschien niet op. Pompen kan schieten. I fucking trusted you, Vincent. Leo, you need to calm down. Calm down! Are you serious? Look, België is beter for life. Angry? You haven't seen me angry yet. You backstabbing pig! Please, just calm down. Shut up! Just shut the fuck up! Ga neerhaal, Timo. Kan ik wel schieten? Stop the car, flink hard, joh. Wat heb ik eraan dat ik dingen tegen je kan zeggen? Alsof je naar me gaat luisteren. Ik kan niet lezen en sturen tegelijk. Right out of your face. Dus je moet je luisteren. Oh, schoot je door hem heen? Ik ging door hem heen. Schoot je echt? Nee, ik ging door een politieman heen. Door een politieauto. Listen, Leo. Don't make this worse than it has to be. Worse? You're a dead man talking. How about that for worse? Maakt wel minder spectaculair gelijk. Timo, je kan hier nooit wegkomen. Geen er maar op. Ja, zijn allebei neer. We zijn allebei neer. Nee, we zitten vast. Nu kun je kijken of we... Nu kan één van ons kan elkaar redden, denk ik. Iemand anders zit vast en eentje wordt wachten onder water. Halen. Ik ga je laten drijven. Ik ga jou laten drijven. Ik ben weg. Shit, allemaal toch... Fuck. Yes, ik ben snel. Nee, joh, helemaal niet. Ik ga je laten drijven, Peter. Ik ga je laten drijven. Hey! Ik ga je laten drijven, Peter. Ik ga je laten drijven. Weg ben ik. Toch even omdat je sneller was dat ik ging verdrinken, joh. Ik ga je laten stikken, joh. Ik ben weg. Zwem maar lekker naar de politie toe, joh. Dit doe ik. Wat ben ik? Een bootje, die staat niet. Geen sleutel erop, gelukkig. Yeah, oh, daar kom ik al. One more. Hey! Oh. Nee, shit, joh! En weg ben ik. Kut, ben je nou echt weg? Shit, joh, ik kon erin klimmen. Je bent een traag, Peter, hè, met je puddingvingertjes. Ik ga je grijpen ook, je piesbeuk. Ik ben weg. Oh. Zie maar eens in je eentje te varen nu je mij niet meer hebt, Timo. Echt, dit gaat heerlijk. Rechts in die gaat, joh. Shit. Nu zal ik laten zien hoe ik echt schiet, Timo. Hey, mooi geschoten, Peter. Mooi. Kut. Kun je even rustig varen, man? Jij kan echt niet mikken. Oh! Oh. Geraakt. Zo, hé. Hey. Oh, au, joh. Chinese techniek al, de zwabber techniek! Die heb ik je geleerd, je viespeuk! Hey, ga je nog dood of niet? In mijn weg. Moet ik die engine mikken? Kappen Peter nu.
kap even. It's fucking insane! Ik heb je, Timon! Ik heb je! Oh! Heb je me? Zit of hem, moet je nog? Heb je? Shit. Heb je me, Peter? Heb je me? De schepe hond! De schepe hond met mij! Kut, Emily! Doe nou rustig, joh! Ga normaal vast! En weg ben ik en je mist me nog. Ik dacht dat even niet, je weet, mis mezelf Emily, in slow motion. Nee, die gozer die zit te zwabberen en heeft een helikoptertje vangen, ja. Joh. Boom. Nee. Weg ben ik. Kun je slow motion doen of niet, maar ik ga je nog pakken ook. Oh, kut. Op kutte, Peter. Je bent zo scheef, hè. Hoeveel kans heb je om het te schieten ook? Je bent echt, Timon! Als dit genoeg is, hè, dan is het echt onzin. Boom. Denk je dat je hiermee weg kan komen ofzo? Wat dacht je dat dit heen ging? Ik ben zo ver, kom op. Oeh. Boom. Onnodig. Een zonde. Het komt gewoon op je strafblad hoor. Al die dingen die je sloopt. Echt, je mist zoveel. Nee, dat is genoeg. Als dit genoeg is, is echt onzin. Genoeg om je te stoppen. Weg ben ik, Peter. Waar is die viezerik? Daar. Down on the right. Je gaat helemaal cool eruit staan en alles. Oké. Okay. Nu stop je met schieten. Nu ga je niet meer schieten. Nu ben je te vroeg geweest. Dat is gewoon heel leuk. Nee, joh. Kom maar. Kom nu nog maar even vierkantje tegen elkaar indrukken. Ja, kom maar vierkantje indrukken. Kun je zo hard hebben. Gewoon mijn wapen weg. Come on, een eerlijk hurry. Gevecht. Die vrouw haal ik eerst neer. Dat vind ik ook niet geen probleem. Ik heb niks met die vrouw. Dan zit je nog heel de tijd ongemakkelijk haar schouder aan te raken. Ja, maar ze reageerde toch niet? Ik dacht dat ik duidelijk genoeg was met me eens. Je gaat er echt eerst neerhalen. Je gaat in een eentje. Ga ik hem neerhalen. Zometeen zit ik boven de Batman-stijl. Al die stijlen van Batman bij jou. Boom. Batman-stijl. De vuistie. Go! Don't do anything schiet stupid, hem. Leo. Schiet hem. Shut up! Just go! I don't want to hurt you, Emily. Just get up! You know als we echt een band hebben. Don't fucking ja, push it! This volledige naai door Emily. Now get the hell out! Get out! Sproei er gewoon neer, joh! Ze luistert wel netjes, go. Hoor. Wat wil ze dan doen? Je helpen straks aan het vechten zijn. Ja, dat gaat ze toch doen. Dan wacht ze toch even op, of niet? Ze kan nu ook gewoon naar buiten komen. Please stop this! How does it feel to stab someone in the back? I know you're disappointed, but Harvey killed my brother. I had no choice. I can't fucking believe this! I'll talk to the captain. We'll reduce your sentence. My sentence! You're a dead man, you piece of shit! What about your son, Alex? Shut the fuck up! Don't you mention his name! You don't get to mention his name! Hey Timon, je wilde het gewoon echt nee, doen. Ik wist al dat er niet alleen ging. Dat vind ik wel een beetje pijnlijk om te zien dat we gewoon aan het geinen waren, joh. Ik wist dat er... Oh, we kunnen echt, dat is echt 1 tegen 1 nu. Oh, wacht, laat me mijn pokie erop doen, Timon. Ik ga vechten. Laat je pokie erop doen. Laat me mijn pokie erop doen, ik Timon, pokie, serieus. Mijn pokie, ja, laat me mijn pokie erop doen. Ik ga verwachten dat je pokie erop laat doet, oké, Peter. Ik laat echt, ik ga je gaat niet wachten tot... Ik ben al aan het wachten, waar je pokie... Timon, laat me mijn pokie erop doen. Ik ben aan het wachten of je pokie erop doet. Laat me mijn pokie doen. Waar heb je mijn pokie gedaan? Je hebt hem zelfs gepakt. Ja. Wacht dan, wacht. Ja, ik ben aan het wachten. Laat me mijn pokie doen. Ik ben aan het wachten op je, Peter. Je bent niet aan het wachten. Jij bent aan het wachten. Laat me mijn pokie doen, serieus. Kijken. Ik kan niet eens naar je toe komen, joh. Ik moet wachten. Let's put it up to kom dan, Peter. Ik ga de pokie erop doen, Timon. Doe de pokie erin op. Doe de pokie erop. Voor deze eindstrijd doe ik de pokie erop. Ga de pokie erop doen dan. Come on. You're not scared, are you? Hij zit erop, Timon. Hij zit erop. Kom dan. Ja, je moet eerst naar buiten komen. Hier kan ik je niet schieten. Ik ben gewend zonder poker nu. Ik ben beter zonder poker. Je bent nu beter zonder poker. Ja, moet je zo klaar. Helemaal raar voelt het nu. Waar ben je dan? Je bent nog niet ver genoeg waar ik het kan schieten. Kom jij maar naar buiten, Pieterik. Ik sta al buiten. Hier sta ik. In het midden van werkelijk alles. Helemaal niet in het midden van alles. Hier is het midden van alles, joh. Ja, woesie bitch. Hier, dan zie je me gewoon. Dan kun je mij schieten ook. Kom dan, woesie bitch. Schiet dan een keertje. Hey! Ik zat al verkeerd te mikken. Hey, Timon! Ja, hey, wat is er? Kom dan mikken, joh. Kom dan mikken. I got plenty more bullets. Kom dan mikken, Peter. Ik weet dat je niet kan mikken, namelijk. Peter, kom, ik ga je clean sweepen, bitch boy. Timon, serieus. Misschien kunnen we eruit komen met z'n tweeën. Nee, gewoon. Peter, laten we vechten.
Hey, ho, ho, ho! Run! Timon! Peter, kom dan, alsjeblieft. Kom vechten. Kom dan, ja, rattenmannetje. Kan ik hier weg? Wat ben je? Ga je nou weg? Waar is de backup, joh? Stop hiding, you coward! Kom dan, Peter. Kom dan. Geen strafstream. Waar ben je? Waar ben je? Waar ben jij? Ik zeg om in het midden van alles. Ja, jij zit net in het midden, ja, om hoekjes, ja. Kijk dan, ik zat in het midden. Kijk dan. Waar ben je dan? In het midden van alles. Kom een vuistgevecht, maar dat durf je niet. Het is een beetje ver, hè? Ja, voor jou, ja, omdat je een... Je hebt nog geen heel kools geraakt, Peter. Nog nul. Ik denk het ook, Timon. Peter, ga je nou weer niet kijken? Nee, ik ga gewoon kijken, wachten, nee. Hè? Ik ga wachten, ja. Ik wacht tot de backup komt. Ja, ik kan niet over die andere schouder heen. Oh, ik kan over de andere. I wonder where that pig is hiding. Gotcha! Stay still, dammit! Peter, joh, kom op dan. Kom op dan, Peter. Wacht even, ik weet niet hoe ik moet herladen. Je weet ook niet hoe je moet mikken, bitch boy. Wacht! Timon! Shit! I'm just getting started. You're gonna pay for this. Timon, zo goed ben je niet opeens, hè? Nu zeg maar... Auw, kut! Zo goed ben ik niet! Ik heb me een nulkje geraakt, joh! Hij mikt op mijn gezicht, joh. Oh, dan ga je me proberen te flanken. Oké. Want jij denkt dat je kans van tegen me maakt, joh. Wacht, man. Gerechtigheid binnen. Oh, daar sta je, joh. Het is niet echt eerlijk, hè, dat jij de bovenkant hebt. Is het niet eerlijk? Waar ben je? Ben je hem gewoest? Ben je hem gewoest, je chicken baby? Je bent een chicken baby. Verdomme, man. Waar is de chicken baby? Wacht. Time out. Waar ben je dan? Waar ben jij dan? Daar ben ik. Wacht, ik ben uit de lade. Ik ook. Waar ben je, Peter? Jij stond boven me, wat is dat voor lekker eerlijk? Oh, jij gaat wel. Ik dacht dat je kon mikken, Timon. Ah, kut, hoor, ga ik nu boven jou staan. Drop it. Wat hoor ik over de strafstreampie? Ik kon jou niet zien, jij kon mij wel zien. Ik kan wel naar beneden mikken, maar jij kunt niet omhoog mikken. Ja, van de bovenkant zie je wel wat meer dan van de onderkant, ja, hè? Nee, wel. Dat niet. Jij wel. Ja, ik wel. Get up. Ik schiet je door het kopje van je heen, joh. Get up. Schiet dan. Ik wil het. Oh, jij vuile, hè? Ik heb je zo gespaard nog. Ik heb een vuistgevecht, joh. Kom maar vuistgevecht. Gooi dat wapen maar weg. Klop dan je wapen. Oh, dan boost hij hem weer, hoor. En weg is hij. Oké, nu gaan we eigenlijk Call of Duty spelen. Wat ben je, joh? Gaat hij omhoog, hoor. Dan kun je meer zien, heb ik nee, gehoord. Nee, toch? Helemaal niet. Het valt gewoon mee hoe wie meer je kan zien, of niet? Zag ik nou rollen als een wilde? Fuck! Gelukkig ben je scheef, ik weet niet waar ik ben! Waar ben je echt? Ik zie je echt niet! Batman-style, Timon. Hey! Batman-style. Au! Kut, joh! Kut, weet ik wel dat je... Hey, time out, joh! Dit is een Batman-style, baby. Oh! Weer, Timon! Ik ga drie keer in mijn rug, joh! Ja, omdat ik tactischer ben!
Met je goede mikken. Dan moet je me eens zien. Toen maakte ik een combi. Je had 3 keer in mijn rug en nog heb ik een... Ik zie het, wat een combi. Weer in mijn rug. Oh. Ik zag gewoon helemaal niks in dat mappie, joh. Ja, gaan we, oh, Peter. Daar gaan we. Lek, lek. Dat lekt al heel tijd. Ja, ik had er ook al last van toen de eerste ronde, ja, vooral. Nee, de tweede ronde, de laatste ronde een beetje lek. Het was zonder rugjes, man, inderdaad. Ja, die trek ik uit. Ja, kom maar, Timon. Je kan hem beter aan, want mijn vuist komt aan als kogels, Peter. Pof, tegen het kopje aan! Ik ga staan! En... Mag ik ook ontwijken? 1, 2, ben je er klaar voor? Ja, ja, ja. Ik ben er nu, ik mag hem incasseren nu eindelijk. Pom! Wat was dat? Ik ga, komt-ie. Wacht, komt-ie. Komt-ie. Ik ga blokken. Komt-ie. Ik ga blokken. Even wachten, komt-ie. Ik ben klaar hoor. Koek! Wat, ben ik nu een baby geworden? Oh nee, dat... Terug mijn jeugd in geramd. Zo close, Timon. Ja. 2-3 keer mijn rug kwam. Timon, we gaan niet zielig doen. Ik spaarde je omdat ik je zo zielig vond. Hier, voel deze maar. Kijk, waar ga ik je slaan? In wat is mijn zwakke plek? Oh, je mikt op een manier natuurlijk. Ik weet niet wat je zwakke plek is. Een kwartier geleden was die flashback, ja, ook, hè. Komt-ie, Peter. Ik weet waar ik ga mikken. Op je enkel. Mijn enkel is heel ver weg. Komt-ie. Je linker enkel! Oh, kut. Dit was je goede moment. Ja, terwijl ik nog gewoon avondeten, hè. Haat baden is ook de clue, hè. Dat is uiteindelijk gewoon alles een leuke, knietje! Toch? Nee, geen knietje. Toe! Timon, hem wel, ben ik dood met jouw klap of heb ik jou te pakken? Nee, mij te pakken, joh. Een skelter bouwen. Zonder om daar aan te denken. Ja, echt. Op zo'n moment dat je daar nog even aan denkt, joh. Ik kan je misschien nog sparen straks. Je mag me sparen, Peter. Spaar me. Ja, hallo. Gaan we nu nog zielig doen? Ik dacht dat we een vuistgevecht wilden doen. Ik sta voor. Oh, dan moeten we weer klikken waarschijnlijk. De nee, rematch, Timon. Nee, joh. Klik in de rematch. Kom op. Kom op. Grijp hem. Kom op nou. Timon. Nee, ik kan niet meer. Timon is zo stil, dan weet je dat hij echt geconcentreerd is. Bow! Ik heb hem. Zo. Nee! Timon, nee. Peter, ik ga je pompen. Hoe kon jij zo snel? Ik heb je nog nooit, Timon! Spaar me, joh. Ik spaar je nooit. Ik spaar je nooit, Peter. Fuck jou, bitch! Fuck jou, bitch! Naar de hel ga je. Waar blijft mijn backup? Emily, je zit gewoon in de kast daarachter. Fuck jou, Peter. Je slappe hond. Ik ga je doodstompen, joh. Met mijn finishing move ga ik het afmaken. Ik zat serieus naar jouw poppetje te kijken toen ik aan het klikken was. Ik dacht, yes, ik ben aan het winnen. Heb je nou, we spelen nu al 7 uur maar in totaal. Poppetjes lijken zo erg op elkaar. Ja, echt. Ze lijken echt extreem op elkaar. Timo, je bent echt een zielig, joh. Ik had je verslagen met de 1-op-1. Dus ik weet niet waarom jij zo'n voorsprong kreeg. Yes, voorsprong. Het is gewoon wie er meer kon klikken. Nee, jij stond veel dichterbij, joh. Ja, dat is echt veel dichterbij. Toen je had gewonnen, vond je het wel prima allemaal. Ja, toen vond ik het prima. Oh, nu gaan we wel vrienden zijn, geef me een brief van mevrouw die niks meer aan mij heeft omdat ik dood ben. Die spuug erop. Ja, ik ga erop spugen, Peter. Als ik de kans krijgen. Oh, je trekt zo'n kopje alsof je erop gaat spugen. Niet echt op spugen. Ik ga het doen, joh. Ik wil erop spugen. My letter. Ga je dat wel doen? In de gevangenis. Nee, ik ga niet naar de gevangenis. Ik heb je verslagen. Ik ga niet naar de gevangenis. Ik ga hem niet aanpakken. Zo werkt dat. Ik wil hem niet eens geven. Ik ga hem niet aanpakken. Ik wil hem niet eens geven. Ik pak hem aan. Nee, afblijven. Afblijven. Oké, neem hem dan maar gewoon. Nee, oké. Ik denk het niet. Ik wil hem niet geven, joh. Geef maar. Ja, maar ik weet niet of het...
Ja, ik weet niet. Het is best wel moeilijk te lezen, maar ik heb gewoon een lelijke hand geschreven. Dus ik weet niet. Misschien moet ik nog een paar dingen op je opschrijven. Niet. Heb je misschien een pen bij je? Dan kan ik misschien nog wat dingen bijschrijven. Want ik heb, Laat mij een test lezen. Hier, nou, ik ben ook wel een beetje onzeker over mijn gedicht. Weet je wat het is? Toen ik het schreef, had ik een andere mindset. Omdat ik toen niet wist dat ik dood ging. Dus kan ik misschien beter gewoon. Wat... Laat mij gewoon lezen. Ja, niet uitlachen, oké? Okay? Dit is een moment, Peter. Ik heb je gedomineerd. 1-1. Wat is een strafstream, Peter? Wat is een strafstream? Ik weet niet wat een strafstream is. Je weet niet, sowieso niet wat een strafstream is. Weet je wat erop staat? Binnen het lezen is dom. Nee. Straks nee, jij al gedomineerd. Ja, dan ben ik gedomineerd. Het is allemaal voorbereid al. Het ging dieper dan je dacht. Er was eigenlijk ook weer naar je vrouw bedoeld. Binnen het lezen is dom. Ja, boet mij nou ja. Uiteindelijk. We doen het echt alsof jou het nog boeit. Je kent me echt een dag. Ik heb je genaaid. Waarom zou je nog emotionele gevoelens bij me hebben? We hebben in een gevangenis gezeten samen. Boom. Ik heb je gewoon weer gedomineerd, Peter. Je zo te pakken met het gevecht. En toen moest je heel zielig naar een wapen ja, grijpen. Tuurlijk, Peter. Zo je kreeg een voorsprong met vierkantje drukken, nee. Hè? Jij kreeg de voorsprong. Ja, ik heb een voorsprong, ja. Tuurlijk. Ga echt naar mijn vrouw toe. Ja. Blijf uit de buurt van mijn vrouw. Je hebt me vermoord. Weet zij niet. Dat staat je wel goed. Dat moet ik ook gewoon zeggen. Ja, staat me prima. Ik ben ook gewoon helemaal vrij ook, hè. Ja, je hebt me verslagen wat je zei. Ik heb verslagen, dus ik ben gewoon vrij. Dat is gewoon respectvol bij de politie. Dat is, weet je wat? Zal wel al bloed zitten op het papiertje. Onhandig als geen brievenbusjes hebben in Amerika. Ga je nu ook? Nee joh, dat is niets. Dat waait weg. Wat heb ik als ik mijn naam er niet op heb gezet? Dan krijg ik gewoon een of ander gedicht van iemand. Ja. Dat kind neemt ze ook wel mee naartoe hoor. Of te laat, anders wist ze misschien niet wie het was. Maar wie is deze vrouw dan? Mijn vrouw was al zwanger. Ja. Baby, die herken ik, ja. Femi? Army Wiener. Femi? I just want to say that I'm so sorry. I'm sorry for the broken promises. Dat is gelogen. And not being there when you needed me. Dat je vrouw haatte. I'm sorry for no longer being the man you fell in love with. My biggest regrets are all the moments we didn't get to spend together. From now on, wat zou gebeuren als jij het gewoon had dan? Ik ben benieuwd nu weer. You and our beautiful daughter. Ik weet niet, het is zielig en smerig moeten doen, hadden we het nu gezien. Sorry dat mijn vinger gespierd is. Once loved. Dit is gewoon hoe het spel tijd moet eindigen, ja, natuurlijk. Yours forever. Niet helemaal forever, dat dacht ik toen ik het schreef, toen ik nog niet dood was. Dan twijfelde je. Ik heb gewoon echt dat diamantje verkocht en alles volgens mij ook, joh. Ik zie er gewoon prima uit. Een bak heb ik. Timon. Dit was een mooi avontuurtje. Dit was een avontuur, Peter. Wordt het nog niet klaar? We gaan nog steeds door. Ga het nog even invrijven. Ja, maar nu kan ik eindelijk even in mijn eentje spelen. Dat zou mooi zijn. Het begint het spel pas, ja. Hey, buddy. Hi. Daar is hij. Hey. Daar is hij. Linda, are you guys ready to leave? We are. Are you sure no one was following you? Yeah, yeah. We're fine. Let's just get going. Are you okay? I am. I'm fine. Ik heb een coole vrouw. Die doet niet zo moeilijk, joh. Je loopt niet gelijk te janken naar één brief. Hoppatee, ga gewoon reizen. Ja, omdat je die brief al geschreven hebt. Eén goos. Alleen die vrouw is... Oh nee, twee mannen. Zou niet heel druk zijn op je begrafenis, denk ik zo. Oké, er zijn wel wat mensen.
echt alleen de mensen die ik in het spel heb gezien. Ja, vier. Die gozer met dat vlasbaardje, die zit er niet bij, hoor. Mikken niet, ze zijn altijd wel aan het mikken. Waar mikken we op? Ja, en nu gaat ze zo doen. Ja, had ze beter eerder kunnen doen. Echt. Jouw vrouw is wel echt heel makkelijk, hoor. Ik heb je hoor. Echt gedomineerd, Peter. Dat voelt wel heerlijk. Waarom zou ik bedroefd zijn om jouw dood? Je wilde me naaien. En toen draaide ik alles om, joh. Heerlijk. Als het kon, had ik jou achtergelaten met een vliegtuigje. Onderhoud dat maar eventjes. Ja, tuurlijk. En hoe werkte dat ook weer? Hoe ging dat? Ging niet zo goed, hè? Omdat het spel kut is, misschien. Was mijn keuze toen al. Maar nee, wordt geen rekening met mijn keuze. Had je dit einde ook kunnen draaien? Alleen dat jouw einde. Wat een einde, joh. Prachtig. Heerlijk. Einde vind ik minder goed dan het spel. Wat een spel. We hebben het hem gewoon geflikt, Peter. Nou, die man... Meer. Die hebben neergegaan. Wilde man op de E3, die heeft het hem gewoon even geflikt, hoor. Skip maar snel. Ja, hoe is het nou? Moet je skip drukken? Sorry, ja. Hij begon te trillen, dus ja, ik moet ook snel drukken, hoor. Ja, was een mooi spelletje, Timon. Dit was nou echt een mooitje. Dat is een spelletje. Een van de mooitjes dit jaar. Even iets anders, ja. Dat is prachtig. Het is echt helemaal perfect bedacht en zo. En als het verhaal is gewoon best wel crappy. Maar gewoon, het is anders en dat is en gewoon afwisselend mooi. En zo. Daar hou ik wel van, joh. Ja, lekker mooi, spelletje. Ja. Lekker spelletje. Ja, ja, ja. Ja. Nee, dat was hem dan, jongens. Lekker spelletje. Lekker streampie. Ja, die auto-G zie ik alweer langskomen overal. Mensen, aankomende zaterdag. What the fuck is er dan, Timo? Ik ga teasen voor de 500ste keer. Wat heb je nou over aankomende zaterdag? Het is een 12 uur streampie. Met heerlijke giveaways van ROG. Lekkere muisjes gaan we weggeven, joh. Okay. Stapels kwaliteitsspul. Okay, okay. Eindelijk gaan we kwaliteitsspul wegdompelen in jullie handjes. En niet alleen dat. Misschien zijn jullie dan dankbaar met die emoticon. En niet alleen dat. We gaan ook videogames spelen. Dus hou je van videogames. Zorg dat je er zaterdag bij bent. In de tussentijd zijn we vast nog wel een keertje ja, live. Tuurlijk. Niet bang. Maar zet dat alvast in je agenda. Dit was het streampje, jongens. Ik wil jullie ontzettend bedanken voor het kijken. Bedankt voor de subpiece en alle steun. Wij zijn er waarschijnlijk morgenmiddag wel weer bij. Ja, houd in de gaten, social media. En dan zien we jullie de volgende keer. Rustig.